Ja, het is zover. Het is 15:15 en we gaan de deelnemers aan u voorstellen. En als het volkslied gezongen gaat worden, aansluitend, dan mag u gaan staan. En wie dat wil, mag het ook meezingen. Maar we gaan eerst de deelnemers aan u voorstellen. We hebben afgesproken, Johannes neemt de Friezen en de Friezinnen voor zijn rekening. En we doen het volgens het lijstje af. En daarom mag ik dan eerst aan u voorstellen. Ze debuteert op het NK, Gemma van Oosterom. Goedemiddag en welkom bij het Nederlands kampioenschap 4. En zo wordt gevolgd door Lieke Stolwijk. Ook voor haar eerste NK, Rianne Kampen. Er komt al aardig publiek erin, nog altijd betrokken. En gevolgd uit Mantrum, Berber de Vries. Toppers van Nederland ben je bij elkaar in Friesland. Hollands kampioene Talina van der Wind. Voor de titels. Uitjum Jelske Terpstra. Secretaris Sjen Wouter van Midden bij de daarachteraan Hilde van der Wij. En Nederlands recordhoudster Hanneke Wester. We gaan naar de dames. En daar zal als eerste springen Kimberly Slootjes. En daarachteraan uit Niehoven Femke Rispens. Ja, vooral uit Hinterlopen Sigrid Bokma. Brandsma, toch een verste kracht bij u. Talent van het jaar, Suzanne Mulder. Hij had al een manje bij de wedstrijd in Heidenskip een schouderblessure. Wordt gevolgd door Fabienne Overbeek. Maar hij kan net springen. Hollands klassementslijster Demi Groothedder. Hij kan helaas net springen. Ik zei van, nou, en daarachteraan de twee Friezen Tessa Kramer. En als laatste Marit van der Wal. We gaan naar de middelste schans. Op het laatste nippertje aan de deelnemerslijst toegevoegd Daniel Kluistra. In Verliezen Twakkie. En daarachteraan Jan Terenauta. Mooi dat je hier even regerend Nederlands kampioen Wouter van Midden. En ook hij staat er tussen Temus Hopma. Debutant bij de topklasse Minne Smit. Uit Parga Bouke de Jong. En uit Gouden Rutger Piersma. En het wie wel duidelijk voor hem. Hij zal even liek van ik ken het iets meer hinken. Dus dan is ik in twijfel. Dan kan je gewoon echt mooi van. En dan twee mannen van de afdeling Vlisten. Als eerste Thomas van Midden. Dus ja, dan is het wel slim. En dat wordt gevolgd door Lucas van NK van Eyck. ook eerst eens even aan die vregen. De FK, dat weten we, dat is vooral hier een heel speciaal. We stiert op NK en zit dat vlak onder. Is dat zo? Nou, ik denk dat van de meesten toch wel echt een Fries kampioen erboven zit. En dat het toch, we zijn trotse Fries. En dan de top 3 van Holland. Te beginnen met Erwin Timmerarens. Eigenlijk de lieke hè. Ja, dit is toch wel een stukje moeilijker. Goed old, Jaco de Groot. Dus ik zou zeggen dat het gelijk zit en misschien voor een aantal steken erom. En last but not least, een mooie entourage liggen mij. Ja, prachtig zien. We gaan naar de jongensgroep op de laatste schans, om het zo maar te zeggen. En daar starten we met oude Jan Hildera. Nou ja, het is dezelfde ik wil zeggen, want dat heeft Hollands gelijk. kampioen Maar natuurlijk Ferran die Houdijk. Hollanders, ja, die binnen de laatste jaren in verschadenklas nu is de baas. Dat maakt ik prikkelijk. Erwin ja, ik denk het Leffers. wel. Ja, er zijn gewoon hier een aantal Hollanders die zijn Uit van Vlist, en die hebben Karsten een goede trainingsstijl Klarenbeek. en die kinder ik echt 100% En van. regerend Fries ja, kampioen die, Brent Lonsma. De platte meester. Dit was even bij de Thuisspringer categorieën Delgien. Jonathan Ik ga hier Timmerarens. de voorlopige lid bij en ik heb tegen mij spieken. Nou, laten we bij Harmen de Famkes beginnen. Bogaert. Ja, daar kennen we natuurlijk net om Hanneke Wester te En de winnen. Hollandse Die klassementsleider in feite Wessel boven 33 Schenk. sterk. Waar maakt haar verslaan? Ja, dat is heel lastig. Gaan we verder naar de laatste groep, de juniorengroep. En daar gaan we starten. Hij is er uiteindelijk toch weer tussen gesprongen. Rutger Haanstra. De laatste van de drie gebroeders. Hier is Harmen Timmerarens. verrassing wees dat er iemand overwint. Ja, dat ben ik vooral in En wordt gevolgd door onze man uit Schoonhoven, Mark van der Horst. Uit Michiel Zijlstra. Ja, zoiets. Ja. Nou, in ieder geval Ja, heel vier. achteraan. En Kern alleen nog maar iets Terpstra. van Wal had vierde sprong. Fantastisch. Wat had dat van potentie? Van de afdeling Ja, dat zegt linkschoten, dat die Hidde mensen van er ook Dam. in bleef, dan zet ik wel aardig draait. En Dan kan Fries hij echt wel kampioen maar dit voorbij. Wisse Broekstra. Dat is ook wel even trots hebben, want dat is ik altijd wel eens een beetje de vraag natuurlijk op die Overbeek. leeftijd. Gaan ze door? Ja, studeren, komen horen dingen bij, maar zei ik niet nog Sophie, de Nooit microfoon vier is gymnasium, dat voor is jou. second klas, maar het eerst nou. Het Wilhelms. Ja, dus sowieso nog niet. Ja, zullen we even bij de jongens. Ja, dat is een beetje. Oh, we krijgen eerst het Wilhelmers, dus maar we eerst even de boel houden.
van de tribune, het Wilhelmus. We beginnen dadelijk los. Dus En daarmee zit de ceremonie voorstelt. We beginnen er even gauw nog even in Bidel. De jongens, we gaan nog even naar show. Wat denkt Stefan? Herinnering aan hun deelname Ja, ik aan ben een het keer natuurlijk van Brent. Dat is de kampioenschap. En nu mogen wij de wedstrijd verder inleiden, jongens. Ja, en Sophie natuurlijk bedankt, hè, Wim, ja, voor deze muzikale intermezzo. Kijk, ze krijgt nog even een bloemetje. Ja, welke Hollanders ben dan vooral de de favorieten? Wessel Schenk? Ja, Wessel denk ik. Hij En heeft ook Harm een en ik. duet met Paul de Leeuw Ja, die gezongen hebben ooit. wel aardig. Volgens mij het best een jaartje een jongetje beter bij de jongens. Kijk maar in het programmaboekje, daar staat wel meer inspanning informatie of over. iets wat En erop het is ligt, dan natuurlijk is het wel ook aardig een lastig. Philip-naam, De Ja, Bruin. gaan we naar de junioren. Ja, Reinier Sophie Overbeek. zelf. Wat ziet even maat op? Die jongen die is al 6 Niet keer dat ik weet. Nederlands kampioen volgens in mij de jongens niet. en de juniorenklas. Maar daar kan je alleen maar respect voor hebben. Die het zo Elk jaar vaak vragen we in dan de weer waarom laatste ze ons sprong niet werden. vragen. in de Wij sprong. zouden ook best dat Ja, dat duet ik vind even dat kunnen echt zingen, gewoon sport, maar ik heb het steeds Wilhelmus. miskunde hoe is jouw en stem? soms wel eens wat, omdat hij zo volle Hij bent. is vrij Hij is donker gewoon en echt vrij mega zwaar. Ja. maar In het misschien Vlien dat hij- Aardewit, dat is zo'n fenomeen. In andere daar kunnen we wel eens een team, grap Jantje van 42 hebben, met een hoor. aluminiumpols. Een goed, eindeloze hierbij stuk 14 dan. titels Ja. loop had helle. Meestal zeggen Nou we ja, van, nou daar NK liep ik wel wat op. 2022, Ja, Wim. dat Ja, kerst zo nog is maar dat. een liedje, denk ik. 50 jaar geleden En was ik het ben eerste super NK, fanatieke hè? like natuurlijk. In 1972. Juist. Het is niet Ja, het helemaal reed ik een heel jubileum, soort want en het de doen 50ste heel veel editie talent. was dus vorig jaar. Ja, dan toch even naar de concurrenties, want Wisse Broekstra, Rut Haastra. Heren, Nou, 1544. Wisse die is ik Jikke zeker wel Vries de Jong, een gevaarlijke 10,77 voor hem, denk ik. Het zijn Ja, het stok gewoon afstanden heel waarmee goed je neer. vandaag de dag Links zit hij net geen zo deuk lekker in in de een flow pakje de boter laatste slaat. Maar Dus, de eerlijkheid ja, gebied of te hij zeggen, zit de nu accommodaties ook zijn ook wel veel beter geworden. De polstokken zijn beter geworden, langer en lichter. De trainingsmethoden zijn ontwikkeld, coaching is erbij gekomen. Het is niet te vergelijken. Of, nou ja, Geweldige je kunt springer. alles Een jongetje vergelijken. kent er Je nog, kunt ook hè? appels en peren Ja, precies, vergelijken. dat genoeg Maar mensen de zo. verschillen zijn ik ben legio. verbaasd dat we richting het En dat, ik denk dat dat voor de meeste sporten Zullen we ook afwachten? gaat Nou ja, goed, dat natuurlijk, Reinier Docht in wat al er van die- de in al dwaan die en dan jaren. inderdaad de Maar dat klopt. kampioen. En dat is ook Dan wel hadden we mooi even om die achterwege lid, dan ontwikkeling hebben we toch te zien. een leuke Friese terug Ja, achteraan. vanmiddag de Dat denk 48 ik wel beste helemaal. springers Ik van nog bij de Nederland. dames, dat Die zoals gaan zij strijden al, om de zoals titel. nog wel een tackle, maar 23 ja, komen daar uit hebben we Holland natuurlijk en Mark Tessa. 25 uit Ja, Friesland. die wil ik wel echt En we gaan kans springen in hebben. 5 categorieën. De damesklasse Meisjes, Marit en Tessa, dames, ben samen senioren, Mike, jongens en Sigrid junioren. Bokma zelf, die kennen En ik nog wat van. En die gaat categorieën zijn dijen. verdeeld over 2 blokken. Ja, zeker. Die is er Het eerste natuurlijk ook blok nog. bestaat uit meisjes, Ja, dus dat met eigenlijk wel senioren Friese groep 2 type en jongens. Gebrand is Marit. En dan, Ja, maar het is wel als dat eerste gebrand, blok maar die is ook heel afgewerkt erg is in de relaxed. zin Die van springt iedereen heeft hier 3 gewoon sprongen heel erg gemaakt, lekker dan gaan we ja, met blok 2 van haarzelf beginnen. eigenlijk. Je Die heeft ziet minder op druk de en die zuster die ik ben deelnemerslijst ook de namen van de reserves nog Dus die is ik zeker een afgedrukt. kans hebben, ja. Maar die komen als naar haar techniek, in als actie. oorlebster. Want volgens mij is Wat valt hij dan op? die moet springen. Hoe sjoest dan hij hebben hier hier verspringen? ook springen. Ja, ik vind, Kan zijn dat de het mensen klinkt nog misschien een oude gek, maar zij springt pas als een man. hebben. Daar staat Ja, Daniel zij doort Kluistra heel nog op erg. als Zij, reserve. ja, zij heeft grote Hij bewegingen, hele wordt lange bijgeschreven. klimslagen, Hij krachtige zal halen. als eerste Zij gaan is gewoon een springen. heel sterke vrouw en dat de is naam gewoon van echt Nat waarom in het Brandsma springen. in Zij het is heel tweede blok constant, kunt u ik aardig doorhalen. rustig in de Thomas stok van en Midden dan zal gaan springen Ja, dat in is het echt wel een specifieke tweede blok, manier van dus in springen. groep Wat zij 1. doet. En hij zal Wij kennen daar, hoe die de Njontje. wedstrijd Ja, dat kent openen. zij wel. Ja, Zeker met het tand erop, denk ik. Hè? Nou, en dat doet het ze. Dus Nederlands ik denk echt kampioenschap, dat ze dat niet naar hebben. Oh, zeker. de Ja. finale van Ja, de nou, mooiste het is niks Nederlandse verbaasd dat ze dat zomersport, doen. zeg ik altijd. Nou ja, dat het topklasse vanzelf had alleen nog een nardocht net mij. Ja, dan wat gaan we dan doen? Want we hebben eigenlijk wel een hele groep mensen die in vorm is, valt me op de laatste Echt tijd. specifiek Ja, over ze binnen gehad. een grote Wel groep vinden inderdaad veel in leppers, vorm. Heb ik wel gehoord juist van, heel nou, veel verschillende ik geloof dagtitels niet dat gehad. die er veel hebben getraind, senioren. omdat ze het allemaal Ja, we hebben vergelijkbaar natuurlijk vinden Isbrand met de Galema, afdeling Anne Heijsten. Galema. Nou, Dus we hebben dat ze inderdaad weten van, hey, daar kan de Rutger stap Piers, maar ongeveer zo hanteren gezet en worden, nou ja, hier die- dan dus dat ben echt wel En nou ja, mensen die dat wel dat wat kennen. vergelijkbaar is. Ja, Dat noemen dat heb heb ik ook hele gehoord, ook goede uit de mond senioren van, uit van Holland. Friese Dat springen. echt net te En, vieren. Natuurlijk een Rian Baas, Jacob weet de je, ja, Groot. ik noem het een mooie accommodatie. Timmeraars, daar zit gewoon een trijfjouwer die het misschien een vier die het op een goede dag alle jaren hoe het 22 kennen bij wie En spreken. derde Ja, op de precies. landelijke Terwijl ik ranglijst. echt wel denk dat er bij een aantal Friers dat er echt wel in zit. Heiderskip staat iets voor. Alleen ja, Met de het is misschien nog minder vaak onder dat het er dichtbij komt. Maar ja, het zit er wel in, dus wie ook weet wel komt bij het aan Arnhem Galema springt wel makkelijk de laatste tijd. goede Ja, prestatie. die springt op zeker een, makkelijk. Dat op is de stad. bij het Nou, FK. En ik vind het ook gewoon leuk dat we nu weer hier zijn. We hebben natuurlijk nu een Ja, aantal die goed in de NK's wedstrijd, achter elkaar het in kan Burgum eigenlijk, gehad. Ook door ja, ken eigenlijk wel van corona. viersprongen zwaar En we hebben ging. Zegveld ertussen Ja, gehad. ze doen Maar het, en ik heel veel zin zeker in. Burgum dan Ja, nu ook dat- weer ja, even kan wel spannend worden. mooi Oké, hier zeker links goed, ze wonen. binnen altijd wat Ja. nonchalant, Ja. maar hoe Dus dat is fanatiek bezig. gewoon, Ja, mega. gewoon fijn.
zijn.
En ik ben gewoon heel benieuwd zeker weten. hoe weer Hartstikke gesprongen gaat fanatiek. worden als we kijken naar vorig jaar. Al is het ik weet van Hanneke Riesbrand, Westert denk ik, won bij wil de gewoon vast meisjes. zelf Zij is springen en lekker regerend springen. Nederlandse Ik denk als hij kampioen. 3 keer heel lekker in de Bij de stok jongens, zit en net Roy hoe jou zo Veles. net dat hij ook wel Die, tevreden is. Zal niet Ik meer in denk dat actie Hans komen in de zeker heel jongenscategorie in gebrand is, ieder geval. En, Die 22 meter zit dat er bij de een nieuwe junioren Reinier Overbeek. Als ik het goed Nou, heb, het is is dit wel zijn mooi laatste waar. jaar Het is bij de lekkere junioren. temperatuur, alleen het is zo lang En krijgen verder. we Het de vierde waait toch keer op een beetje rij. van links. Althans, Nou, senioren voor zitten in de de midden, daar is ze juniorengroep misschien een achter beetje elkaar de Nederlandse voor titel dat ze net pakken. iets kan Zou een springen. unicum zijn. Ja, maar ook met de ik 3 weet het titels net bij wat de er jongens, nu dan is. zou het 7 keer op rij kunnen zijn. Ja, dat Nou, kijk wel steeds, volgens mij heb ik maar, dat nog niet leuk eerder weer. meegemaakt. Laatste morgen als je even komen, Ja, koers, oké, ik wens dat je is daar een één hele keer grote goed willen aan aan, misschien spreek ik het juist nog even. Oh, ja. Goed, dankjewel. Ja. Mooi. Ja. Maar goed, dan kom Ja, je Klaas toch samen. Knauta, Nederlands kampioen, 12 Maar dan vorig in Fries één kampioen. categorie bij Aard? Zij hier ik ben nog een plakje hier op de tribune. En ja, dat doen wij. Ik kroeg dadelijk Njonke Freek bij, maar die keer als commentator aanwezig is. Dat is ik Njonken. En ja, wij hopen hier in de ring van de media nog weer even, ook nog wat de wedstrijden die hier binnen voor interviews, nog weer even te treffen. Maar we gaan nog eerst door naar Freek. Senioren Wim, toen moest er toch sowieso 20 meter gesprongen worden. Gerrit de Boer, dank u wel voor dit intro. Nagekeken en Wij staan hier in Linschoten op het punt om te beginnen drempel voor de finale. Dat aan gold in ieder het geval voor de NK 3 NK's in Linschoten. De aansluiter van het seizoen. Was er altijd nog wel 1,19 Van Linschoten is het in de historie de 4e keer dat het NK hier hoort. toepassen op wat we hier. De eerste keer weer in 1991. Toen mij een verneemde man die hier kampioen was, die Aart de Wit. Hij won hier met een afstand van 19,42 meter door de steeds. Met een aluminiumstok en dat is nog altijd het Nederlands record aluminium all time. Nou, zei ze letterlijk in zijn weer. Ik zo'n 90 toen won Marcel Nijboer het bij de Malje, met Santje 94. 2003 wie de eer aan Bart Helmholt bij 18,30 meter. En 2011, ja, dat weer wel een heel bijzondere hier, want toen zoen we hier ook metjes van start in. Toen had het je de hele middag eind. Is de wedstrijd uitsteld. Jonas toch nog gesprongen. En toen sprong Bart Helmholt een Nederlands record van 21 meter 51 en pakte hier toen zien de titel van Linschoten. Nou, dat record had Jern Stien is intussen verbeterd door Jaco de Groot. NK-record zit nu op 21 meter 57. En diezelfde Jacco, ja, die springt nog steeds. En sterker nog, dat is misschien wel een van de grote kanshebbers hier in Linschoten. Nou, dat zullen we even afwachten, matten. De leppers zijn alle keer vastgesteld aan het publiek wat hier maar machtig op aankomen is. Bart Helmholt staat al in de houding te wachten, want zijn pupil staat klaar bij de jongens. Dat is Auke Jan Hilderda. Ja, die mij als eerste jongen starten, maar hij is misschien wel een van de grote outsiders. Hij had intussen al een persoonlijk record van Santje meter 46. En als dat je huge jellit, dan denk ik dat hij echt een kanshebber is voor eremetaal. Nou, op de middelste batten, daar hien we starten zult bij Jan Terenauta. Maar terug het uitvallen bij de senioren van Nart Bronsma is de eerste reserve van de Poolsterbond Holland Tahekken aan de list. Dat is Daniel Kluistra en die mij dadelijk op de middelste batten bij de seniorenopbouw hier. Ik weet niet of Tino de voorste batten, daar zullen we straks de Famkes. Ze zal toch van de tijd. En daar zetten we straks bij mij Gemma van Oosterum, lid van de afdeling Zegveld, dus echt van de Poolsterbond Holland. Nou, en dat is dus duidelijk. wij hier Dat is een de toeter dus. toeterjaren, dan wil dat eigenlijk zitten dat het toernooi eindelijk officieel los kan, Gerrit de Boer. Annie, heb jij de Nou ja, toeter ook gehoord? dan maar maar zien Nou, wat de dan medius brengt. doen we de lichter op Ja, de de altijd omstandigheden één contact natuurlijk met Annie, beloven Wim. een protte. En dan, dat zat ik al krek al in het voorbeschouwing als zij de springers die de laatste week niet vaak. We gaan mooi 4 sprongen, eigenlijk door alle klassen in. Dus wat dat betreft, ja, bij mijn verwachting is best wel heeg. Is de jongste Hollandse deelnemster. Nou, ik denk bij alle jawel. Het is alleen nog moeilijk in te schatten wat de Friesen ten opzichte van de Hollanders doen. We zijn dat hier positief verrast. Terug de winst in de twakkam, daar hingen we eigenlijk al net op rekken. Dus op dat stuit wie de Friesen gemiddeld krijgt even wat beter als de Hollanders. Maar ja, als het naar de algemene klassementen van het hele seizoen,
mag hij alsnog. Dat ben de optelsom van de zo'n-beste wedstrijd. Dan ben de Hollanders weer beter. En de primeur voor de eerste droegsprong, die is voor Gemma van Oostrom. De tweede sprong gaat zeker beter. Zij gaat nog wat vlot naar het zoonbeta. Ja. Maar in elk geval droeg. En dan zien we op de middelste batten Daniel Kluistra, die dus tot zijn eigen verrassing hier wordt beide waar moest. Nou, die bekeert heel aardig, hè? Al rond over die line. Beginnen. Het was nog niet een perfecte dat zal in de buurt komen van de 18 meter, denk ik. En dat brengt dus bij de eerste batten bij de jongens, want daar zit ook in Jan Jilderda. De nummer 3 van ons klassement. Wij zien coach Bart Hellemold. Meegenomen. De Hollandse jongens zijn iets te sterker. Nou, wat kan ook in Jan Jilderda? Die begint heel aardig, hè, van de wedstrijd. Als het even goed gaat, kan hij ook een verre sprong neerzetten. Mooi begin. Ja, voor hem is dit de eerste keer in zijn leven dat er op deze scores in actie komt. Dus het zit even wennen, maar hij wil mazzel dat zijn coach hier nogal wat ondervinding op die had. Dus die zullen vast wat tips mij aankennen. Op te bouwen. En dan ben wij benijd naar de eerste afstanden. Het is wel leuk dat er een soort klimaat op het boord verschieten zullen. Ja. Gemma van Oostrom bij de Famkes noteert 12 meter en 1 centimeter. Gebracht op bij de 15 meter. Middelste baden, de senior Daniel Kluistra. Ja, die ben je keurig, hè? Centimeter 91. Dat is al haast 18 meter. Van de eerste sprong is dat echt jongens gaan we zo meteen kijken. Prima. Voor hem in ieder geval denk ik grote tevreden. Ja, ja. Zeker dat je even de jaren krijgt vanaf Valmarien en dan klaar van op. 17 meter 91. Nou, dan is dit een... Hij met 16 meter 30. Nou, 16 meter 30 kunnen we noteren voor Auke Jan Jilderda. En dat is dus de kop is eraf. Prima eerste sprong. Je weet alle deelnemers mij in elk geval 3 keer springen. De eerste sprongen zijn gemaakt. En vervolgens zorgen we naar die rondes. De middelste schans. Wat oerbleeuwen voor de finale. 3 jongens, 3 Famkes, 3 junioren, 3 vrouwen en maar liefst 6 senioren. Zullen straks strijden om 5 gouden medailles. Ik vind altijd Jan Terenauta heeft gewoon... Ja, dat zei het van... Die zomaar... Jan Terenauta, die is in de eerste sprong. Ja, dat was correct even te praten bij zijn zuster, Klaske. Ja. Nou, Jan Teren zal net tevreden wezen met zijn eerste sprong. In ieder geval... Maar dat zei ik al, Freek, want die NFM die Friesland eigenlijk verrassend won. Ja, we hadden hier natuurlijk gewoon meer springers nou, hè? Tron waren er dus krijg even vierde sprong in Friesland. Ja. We jongen dat bij de Famkes Lieke Stolwijk. Nou, hoe die 12 meter keer? Ja, het is op basis van het gemengde klassement dat de springers uitgenomen worden. Daar bij de jongens, Ferran Houdijk, dat is de jongen die heel verrassend de titel van Hollands kampioen pakte. De variant van de Frieske titel. Hij had een PR van 1830 stegen. Dat is dus ook een outsider. Maar op basis van dat klassement, dat wordt ingescout, de beste Friesen en de beste Hollanders, wordt een lijn trokken. En dan wordt er bijvoorbeeld zien hoeveel senioren zitten bij de eerste sectie van Holland en Friesland. Nou, dat windert 10 voor Friesland en 6 voor Holland. Intussen ben dat er 7 voor Holland, want naar Brons met afval. En dan ben er nog een Fries Noer. Het is Wolfsa dat de 3 sterkste klassementspringers alle 3 uit Holland komen. Dus die gaan op papier toch de grootste kans. Ja, dat ben meer Friesen. Ja. In andere klassen is het aardig verdeeld. Bij de meisjes gaan we dan verder met Marianne Kampen. Maar wij ook dacht van, goh, wat leuk, ik mag meedoen met het NK. 4 om draaien was ik ook nog in de veronderstelling, een paar keer genoeg in de bus. Ja, we hebben altijd 4 op 4, want de laatste jaren was dat eigenlijk ook zo. Dat het gewoon zo ontstond. Ja, bij de jongens hadden de Hollanders 5 en Friesland 3. Nederland staat 5e. Ja, de 3 deelnemers hebben. Ja, kan je nog steeds 3 medailles pakken. Ja, zo simpel is het. En als we naar joggen bij die topklasse bijvoorbeeld, die komen natuurlijk aasten in actie. Maar ja, die Hollanders die hadden al jaren zulke heuse persoonlijke records in. Daar hadden wij, daar hadden de Friesen nog net aan Tarwest. Maar ja, het blauw kampioenschappen vanzelf. En wat mindere daar. Maar goed, er zijn wel 3 hele goede Hollanders hier die het samen winnen kennen. Ik wil even attentie voor deze man, want dit is Wouter van Midden. Dit is de regerend Nederlands kampioen. Ja, verrassend toen. Maar
hij had net een heel sterk seizoen draai, dus hij is op die ranglijst net zo heet. En daarom springt hij nou al in de eerste vorig jaar iedereen en ook nu komt hij tot een hoge 17 meter in het begin van net zijn wedstrijd. Maar hij is nog steeds Nederlandse titelverdediger, omdat hij in Burgum geweldig uithellen met een persoonlijk record van 21 meter 42. En dus is hij deze middag voorlopig eerst nog de titelverdediger. Rianne Kampen, Birgit Vampers. Ja, de insprong is goed, heeft ze goed vast. En die gaat redelijk naar de andere kant. Maar die insprong die was toch wel redelijk. Dus op dit stuit treden afstand. Lieke Stolwijk, die krijgt noteerde 3-0. Erwin Lefferts kan wisselen. En Erwin Lefferts, heel lang in Friesland, in de Friese truisprong. Die rekken hij de laatste dijk kwijt. De laatste 2 wedstrijden. Hij begint met een wiertsprong. En dan met zo'n windje erbij. En dat is toch een primeur die je leven net had, de eerste wiertsprong. Gaat daar dus. Maar goed, aan de andere kant, die ontkomen er net aan. Dus hier is een slachtoffer voor 17 meter 74. Daniel Kluistra blijft daar tot nu toe gewoon. Ja, in het verliezen wie het staat dat de Polsterbond Holland en Friesland beide liekevolle kandidaten leveren die mochten. Dus beide 24. En die sprongen dan om en om. Nou, dat is iedereen van de heren verhoren. Want ja, er zijn nou zoveel leppers. zijn ook gewoon zijn van, nou, we pakken nou gewoon. Wij willen je de beste maken. Die natuurlijk ook. Er is wel een ontekening bij, want het kan net zo wijzen dat je bijvoorbeeld bij de senioren 16 Hollanders springen en het in je Fries. Er is een maximum on. En het maximum wie zie je om 6. Nou, dat is het. Dat is dit hier het geval. Het is nou een jongen om zo'n, omdat naar het Bransma afvallen is. En zijn vervanger is een Hollander. Nog laatste tijd. Een man die op de middelste batten no clear staat, is iemand die in het verliezen alles Nederlands kampioen waard. Dan hebben we het over 2013, Polsbroekerdam. Dat wie Tevens Hopma. Die had een persoonlijk record. Nee, die won toen met 20 meter 45. Nou, daar is dit hier nog net ontdekt aan. Maar op een goede dijk kan hij zomaar uithellen. Hier komt Tevens Hopma voor. En dat dacht hij nou nog net. Die formale derde persoonlijk record van 21 meter 41. De polstok in het water. En begint dus met dat had er een eerder wat in set. Hij had ook nog eens een keer 21 geleerd op een FK. Ja, maar toen hier hij de pech dat Nat Brandsma toen het Friese record achter hem sprong. Staat de polstok inmiddels klaar. Hij kende nog net, hij had er nog de smoren in. Oh ja, de jongen van de 100 keer ben je met gesprong bij een Fries kampioen. Alleen nog hij net. Vorig jaar. Maar wij komen bij de Famkes, die Berber de Vries. En dat is een dame, een jonge dame, die wel eens 15 meter sprong had. Berber de Vries, zakt even zakt het nou wat? Sprong. Dat is jammer. En begin voorzichtig. Komt de snelheid erin en krijg bij je de jongens Karsten Klarenbeek, krijgt dus Erwin Lefferts. De deelnemers is het natuurlijk even wennen op deze schans waar je normaal gesproken het is even ziekje nog veel springt. Dus dat kost je vaak toch wel even die eerste sprong. Nee, ik heb er wel een paar zien trainen, Johannes, hoor. Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ja, uit Eilst was er wel een delegatie. In ieder geval Hanneke is hier geweest. En ik heb ook Michiel Zeilstra zien springen. En misschien heb ik er ook nog wel een paar gemist. Dus, en dan hier dat hut, dan zien we de middelste batten Minne Smit staan. Bij de meisjes, de topklasser van Wezen. Talina van de Wind. Op de eerste batten staat een Friese trui. Die is van Brent Monsma. Dat betekent dat hij de beste Fries is. Bij de Hollandse dat er na hem nog 3 Hollandse kandidaten is al in actie komen. Dat zijn echt wel iets over niveau. Maar Brent Monsma een stap gemaakt. Bij centimeter precies Fries kampioen. Dat wie een PR. En de eerstvolgende wedstrijd sprong hij 18 meter in Trieten. Dus het is wel een jongen die in een bloed voor Die jongen maakt een prachtige progressie terug. En let eerlijk wijzen, hij zit nog net zo 4 meer af van die horen jongens. Dus wat dat betreft kan de samen voor een stunt zwaaien hier. Want die Wessel Schenk, die hier eigenlijk als favoriet van start hier duurt, maar zijn 19 meter is persoonlijk record. Ja, je maakt het wel daar. Minne Smit. Ja. Een plek bij de top 6 in de finale zou draaien Polsen versus Minne Smit denk ik zelf als eerste gaan. Ja, ik denk dat dat te weinig zal zijn. Wouter van Middennies krijgt centimeter 74 en bij tweede plak achter Daniel Kluistra met die centimeter 91. Dus wat dat betreft en Minne Smit wordt al voorbij. Hij komt nu te laag in de stok om stil te kunnen krijgen.
Safvleugel hier en dan krijg je geen team op de klem. Dan qua klassementen kun je geen meters mee. Binnen had nog 2 sprongen om daar wat te verhoren. Zijn die van Holland... Dan zien we de gele trui van Talina van der Wind. Klassementsleidster bij de Famkes in Holland. In de wedstrijden, en vooral in Friesland, daar win je mee. We hadden al 3 sprongen van 12 meter daar. 12.01, 12.09 en 12.11. Dus als er iemand in vorm is, dan is het Brent Monsma. En wat is Brent Monsma? Kan hij direct betekenen en ook hij op dat voorbij die lijn van in de beurt. En dat betekent dat hij begint met een 16 meter sprong. Iets te snel naar de overkant gaan. Ferran Houdijk Dennis krijgt 1630. Ook Jan Jellera 1630. En Brent Monsma die komt daarbij in de beurt. 94. Karsten Klaarbeek zagen we nat gaan inderdaad. En de afstanden van Talina en ook van Brent komen zo meteen. Gezellig. Drop hier in Linschoten. De bult is goed vol. Aan beide kanten van de accommodatie tribunes bouwt. Jonathan Timmerarends aan te kondigen. Deze kinderen zelf verkiezen als ze in de skaat zitten willen of in de zinnen. De laatste jaar bij de jongens is heerlijk hier op deze stad. De Wien en Beach dwars over de batten. Ik ga net de indruk dat hij springt wat grillig. Heel veel les van haar. En als die uitschieter vandaag gerealiseerd zou kunnen worden met een beetje focus, dan komt het helemaal goed natuurlijk. De polstok zal ver in het water staan. En dat is een familietrekje. Dat doen al die Timmer Arendsen. We zijn benieuwd naar zijn eerste sprong hier zo meteen. Draaien, sconsen, stinnen ook leer. Talina van der Wind. 12 meter 32. Daarmee voorlopig op het tweede plak. De eerste plak is daar nog voor Lieke Stolwijk. Met tredje 04. Maar nu krijgen we 3 kanon achter elkaar uit Friesland. Jelske Terpstra, Hilde van der Wij en Hanneke Wester. Maar op de middelste batten zullen we naar Bouke de Jong. De betere springers aan het Bouke, einde van ja, de wedstrijdlijst. Bouke de Jong gaat in zijn eerste sprong te water. Zat er wel lekker in. Kwam dit seizoen al tot de 20 meter. 10 en hij wordt daarop gevolgd door Rutger Piersma. Die ook dit seizoen zijn persoonlijk record weer opkrikt naar 2028. Wat kan Jelske Terpstra? Jelske Terpstra, wat doet Jelske Terpstra? Ja, die gaat al richting de 30 meter. Maar kan soms ook dat het totaal niet wil. Nog een eind uit koers. Soms heen en weer. Maar deze sprong is een goed begin voor Jelske. Komt nog niet aan de 13.04 toe. Maar ik denk dat Jelske hier mij dit voorzichtig begin, zijn hij de koers toch al richting het tweede plakje wat we gaan daar verder met Hilde van der Wij. Meter. Zij dus tweede in het klassement. Maar het is al nog een beetje adaptatie, een beetje warming up. Een paar weken terug neer te zetten op brengt u bij de jongensgroep waar Brent Monsman 16.06 noteerde, voorlopig trend is. En nou dan de eerste crack bij de jongens van Holland, Jonathan Timmerarends. Voor Hanneke Wester, die toch wel een jongen die een persoonlijk record had wat 1 centimeter verder dan van Brent Monsma. Ja, die keert echt wat flater worden. Het gaat allemaal nog wat te snel en te gehaast. Nog net om de 16 meter taak. 100%. Maar, nee, ze beleggen nog wel even aan het ziekje. Dat is ook belangrijk. Ondertussen kan ik even melden dat soms een brand en wedstrijd voor het last gehad op het FK-sjoen. Maar nou is toch nog even wat ziekje. Echt het begin van de wedstrijd. En de echte goede sprongen matten nog komen. Daar leek het zo niet op. Ja, maar net vierde dat een hele protte jonge lepperkes voor het eerst in hun leven op deze accommodatie komen. Ja, het is toch wel krijg even wat oorzaak bewend binnen in Friesland. Zit hier al een veengroen. Zwevende scores, door Rist Heeg op hout. Ja, er zijn net zoveel scores in Friesland die de cracks is. Het is eigenlijk wat onwennig eerst. Natuurlijk, er moet een scheidsrechter. En daar moet je even een gevoel bij ontwikkelen. Je hammer draaien sprong, dus net zo volle tijd. Ik ben benieuwd wat Rutger Piersma daarmee kent. Verre sprongen te maken over de 20 meter. En gaat nu eigenlijk Rutger die natuurlijk een fantastische seizoentrouw maakt. Ja. Maar ook hij te vlug de informatie die hij mij nemen kan is dat hij de pols dadelijk een heel eind verder zetten kan. Wel voorbij die lijn van 17 meter. Hilde van der Wij. Hilde van der Wij, ja, die gaat de richting dat baltje. Dat leidt op 13 meter en 4 centimeter. Dan die 13.05. En daar gaat zo heen. Dus voorlopig is het Hilde van der Wij namens de afdeling Weensum die hier onder leiding zit bij de Famkes.
Daar blijft de 16:37 van Ferran Houdijk gaat daar aan de leiding. Rutger Piersma komt ook voorbij de 7 meter. Eerste batter dan de jonge Harmen Bogaert. Dat is de nummer 12 van het klassement en we zijn van natuurlijk benieuwd wat Holland. Hilde van der Wij in haar eerste sprong heeft gedaan. Had een PR van 18 meter en 54 centimeter. Op het bord. En is daarmee echt een van de grote favorieten in die jongensgroep. Zal gaan doen. Vorig jaar won ze met 16 meter 23. Toch kan dat alle kanten al op, zei ik. Want de vierde jongens op een goede idee. Daar komt er gewoon. Groot talent. Ja, die begint lekker, hè? Die begint heel keurig. En die springt hier oer dat balsje heen. Die gaat richting 16 een hele meter. Talentvol Dus en volgend jaar ook de nog bij de opbouw jongens. bij de jongensgroep, die is er nou. In ieder geval heel En erg dan goed moet de gevaarlijkste man nog in actie komen dadelijk. En dat is Wessel Schenk. Die sprong als jongetje al een jongetje meter. te springen. Griezelig vlug in de staksjacht. Heel linig die Harmen Bogaert. In die groep. We zijn lietse atletisch, hè? Zo'n record van 20 meter. Ja, dan krijgen we natuurlijk dadelijk Hanneke Westert bij de Famkes. Nou ja, dat is natuurlijk altijd spannend. Iedere sprong show je nu uit van die doet wel zulke malle dingen dit hier. Ja, daar staat geen maat op. Ik denk dat ze zelf ook net weet wat er al mogelijk is. Als ik nog even melden kan dat Rutger Piersma is krijgt centimeter 06. Lepte bij de senior. Daar is hij voorlopig te redden mee. Zorgen we dat onder de leiding je in de Famkesgroep Hilde van der Wij. Treetje meter 44. Een ideaal seizoen voor Frederik Kramer. Voor Jelske Terpstra met treetje meter 4. En dit is Frederik Kramer. En Frederik Kramer had de stok direct vol te pakken. En die keer voet naar die top gaan. En dit is wat we zien willen, Joert. Want Frederik Kramer die wil Heerlijk naar de begin finale. van Frederik Kramer. Nou ja, en nou Ik is denk die toch dat dit wel een jongetje finale meter plek denk ik al waard haast is, in Wim. beeld. Wat denk jij ervan? Dit is een lekker begin, hè? De touw leidt bij hun op. Het is een Centimeter. hoge 19 denk ik. Ja, dan doe je er een liedje 2 meter bij. Dan Ben heel zit je in de benieuwd. buurt, hè. Praat even met zijn vader, die is de TC'er. Zo van, nou, hoi, dit is toch wel een leuk sprongetje of niet? Frederik Kramer is natuurlijk wel een kampioenspringer, hè? Hij is al een Nederlands kampioen bij de junioren. Best 2 keer toch ik Neemt zelfs. aan de leiding over, 16,85. Ja, in 2018 en in 2017. En we gaan eerst even kijken naar Hanneke West. Wat kent Hanneke Wester? Oeh, nou die eerste sprong die wat erin litten. De dame vandaag kwam nu even niet lekker. Kwam net lekker in de stok. Met Ik ken net al dit feestwijzer, maar je dat zult kan er toch wel natuurlijk, even van balen, gebeuren. want dat is gewoon een dikke misgreep. de eerste ronde. En dan ben je er net van aan het. Ja, dat is nog wel een vraag natuurlijk. De zinnen stiet hier. De lippers zien. Ik kreeg het voor de wedstrijd ik nog een klasken die zei van ja, de zinnen is misschien slimmer dan de wier. Maar misschien had ze er toch wat les Ik ben van. heel benieuwd wat het waard zal zijn. Nou ja, dat wordt in ieder geval in de ring van de wedstrijd alleen maar beter, want die zinnen draait dadelijk om hun heen, hè, naar de zijkant. Met de beste seizoen. Ja, je hebt Frederik Kramer, die had het bal hier een jongetje meter 53 is voorlopig de eerste afstand bij de senioren. Dan hebben we daar alle springers van groep 1 één keer in actie gaan. We werken eerst groep 1 helemaal aan. Dit is Wessel Schenk. Namens de jongensgroep. Nou, die gaat echt nog wat de hut door. Van naar de omstandigheden kijken. En dat betekent dat we een voorlopige tussenstand melden kunnen. Hoeveel adrenaline Bij zit de in Famkes, lijf en wat betekent op dat 1, voor de Hilde van der aanloop? Wij. En ik denk dat die jongens Tredje misschien wel wat 44. harder lopen, dat ze zelf in de gaten hebben. 2, Jelske Terpstra, tredje 05. Ja, maar En het dat levert is al 1 centimeter verder als Lieke Stolwijk, Stolwijk met tredje 04. Hanneke Wester voorlopig verder met 12,84. Maar ja, dat is de een tweekamp was ook in compleet Friesland en misleide de win sprong. is natuurlijk altijd bij ons. De senioren voorlopig op, ja, Maar, voorlopig dat verder. komt zeker goed. Voorlopig bij de senioren op 1 Frederik Kramer, jongetje 53. En daar is de reserve Daniel Kluistra, de nummer 2 met Santje en Jongen, die staat dadelijk weer clear. En bij de jongens, nou ja, daar is Harman Bogaert de nummer 1 bij 16,85. Dat klopt wel. Toen dacht ik. Ferran Houdijk de nummer 2, 16,37. En ook de Jan Jellerda van Burgum, toch met die 16,30. Voorlopig op brons. Dan gaat Harmen Bogaert na 1 ronde aan de Tweede leiding sprong. met 16,85 meter. Daniel Ferran Kluistra. Houdijk op 2, 16 meter Is al wat 37. zader. En Auke Jelderda, hij ligt op het derde Maar plekje. het doet het net. 16 Hij meter redt net wat er in de 30. eerste sprong zien liet. Bij de meisjes, daar ligt Lieke Stolwijk op het derde plek. 13 Ja, toch een mooi begin voor Freek vanzelf. Maar je niet in 53. Dat is lekker uit de eerste sprong. Dan doe je mij. Nou, Ja, het is ook een jongen die altijd een mooie opbouw in de wedstrijd had. Dus hij gaat vaak een heel meter vooruit, soms een meter. Nou ja, als je dat terugrekent, dan kan dat wel eens heel leuk worden.
Want ja, er komt wat rust in de holle, denk ik. Jan Jilderda. Het is heerlijk, de eerste druk eraan. Ik is lekker de informatie meenemen naar de tweede sprong, maar die stokt hem een keer net vol en misschien een beetje verder. Nu al derde, dus dat zal waarschijnlijk zo. Nou, wat kent Gemma van Oostrom in haar tweede sprong? Ja, dit ziet er een stuk beter uit, ja? Dit ziet er volle beter uit. Net voorbij het baltje. Dan meeleeft. Nee, zo van, maar Gemma, daar moet nog een volle klimslag vierde bij. was haar eerste sprong. Dat weer 12-0 Daar stier ze laatste mee. Nog één, zei hij. Maar zij klimt naar de midden. Ook een Jan Jilderda, zijn tweede sprong. Dribbel in de loop, Daar zit een beetje rare dribbel in. weifelend, beetje weifelend. Maar wat doet er? Krijgt Wat doet er? Hij klimt gewoon zo, terug. dat wel, maar niet terecht. Dat is dan nog wel knap. Maar die aanloop wil er ook? is niet Heel eigenaardige sprong. Want je tekent soort ik naar waar goed komen. Maar dan gaat die pols uiteindelijk goed dwars. Maar hij stond stil. En hij bleef er ook. Dat is dan een goede nice, maar nee, dat lukt de hem net E-sprong, niet. Dat vond ik dan nog knap. die wonen meer, want er zit een rare dribbel in de oren. Dat is een Joel in de wol, dat als je stilstaan, dan kan het toch nog van alles gebeuren. Want hij kon aan heel lijn klimmen. Hier op het einde daarvan. Gemma van Oostrom, 12 meter. Hij moet de stok al wat verder zetten, denk ik dan, Freek. Had je zo'n dribbel, hij had wat meer vaart, dan gaat de eerste vlug hoor. Nee, niet binnen die top 3. Nou ja, hij moet eerst die dribbel er maar eens uithalen. Ja. Want die stok steert plaatst op een goede geloof. En dat weet absoluut net. Nee. Het is eigenlijk al iets wonderlijker dat er nog droeg naar de andere kant We gaan kan. daar verder met Nou, Jan Terenauta, die ken er ook wel wat van op En kampioenschappen. Auken Jildra, hij is ook buiten de sector. Dat vermoeden wij al. Ja, had ik een persoonlijk record van 20 draaien zondag. Ik bedoel, die ken echt meedoen. Hij op NWM jongen constant dreiging in de sprongen. Hij kent vanzelf wel 4. De wedstrijd kan altijd zomaar voorbij zijn. Had hem wat wissel in het seizoen. Is een protte in Boeteland vanwege burgers. Zien wat hij kan. Protte wedstrijd gemist. Is Oh, dit is al een stuk beter, hè? Voor Jan Teren. Dit is al aardig beter. Recht zo Maar te zien. het Komt wel voorbij de links. 16 meter. 17 meter, pardon. En dat Maar verlies on meters. niet Want genoeg. alles uit de midden gaat er vanaf. Nee. En dan staat er ondertussen Ferran Wel beter was zijn eerste, dat weer 1471. Maar hij zal nog net tevreden wezen en had nou nog één sprong om daar verandering in te brengen. Ja, een dikke centimeter, dat is echt voor Jan Teren net kanaal. Maakte ook een Nee. sterke indruk de laatste. Nee, als je hier je wordt in de finale hollen, dan moet je denk ik wel tegen die afstand van Freek Kramer, die jongetje in heel. Nou, dat is heel nieuwsgierig. Dat is nou de eerste, maar dat kan haast wel eens een beetje de bodemafstand worden. Zo mij verbazen als dat genoeg is voor finale. Ja. Maakt na de insprong. Het is net onmogelijk, want er is 6 mei naar de finale, maar Zeker. Maar dan hebben we een kampioenschap wat een beetje invalt. We hopen op wat meer. de grote kanon moet eigenlijk al in nog komen. Eerst gaan we kijken naar Nou, wij zien Ferran naar Houdijk. Ferran Houdijk. Die lekker Ja, die klimt weer aardig, hè? En die gaat nou oer het baltje in, hè? Dus die gaat oer de 1684 in, hè? Lieke Stolwijk. En dat betekent dat die jongensgroep elkaar lekker opzweept. Had gewild. Maar Ferran Houdijk Lieke Stolwijk maakt wel ondertussen. degelijk een sprong die erg goed Net verder komt dan het baltje. verhaal. Het zou goed Maar kunnen wel worden droeg is aan de andere kant. 17 meter gesprongen moet worden om in de finale terecht te komen. Maar misschien ook wel niet. En misschien is dit wel aardig in de buurt van de 17. Het is 16 meter 97. Nou, Dus het, nou ja. wie de het jongens? is, Noteren we geen loze sprong. Het is een 16 afstand die meter het doet in de en wedstrijd. 91 centimeter voor Ferran Houdijk. Daarmee Jan mijn Terenauta, stip op 17 1. meter 52. Hij passeert Ja, dus met de Harman Bogaert. 1697, Maar voorlopig is ook in Jan Jilderda nog altijd de nummer 3. Dat betreft natuurlijk doet hij nu voor nu zeker goede zaken. En dan is het aan de Ja, anderen. Jan Wouter Terenauta, van Midden. 52 verbetert zich natuurlijk wel flink. Maar het De is man meer die van, ja, vliegen wil je hier nog een rol vreun van en tekens vijand hebben, verrosten dan in denk ik ook Burgum. dat het, Met dat veel PR van verder moet. 21 meter 42. Gedaan, natuurlijk. En dat smeert hem Stalwijk, zijn 12 eerste meter, Nederlandse titel op. 39. En we gaan daar weer verder. Hij met mij Jan nou de Kamp. in de tweede seniorengroep beziekje om hem wet te mengen in het gemeld. Als wel een eind kan komen, heeft de stok. Ja, die tweede keer dat zou wel heel onwaarschijnlijk wezen, maar dat is verleden direct wel een verrassing. Allemaal maar even. Ja, en we dachten niet dat je nog wel herinneren, maar dat gebeurde net. Oeh, nee. Een heel eind over, Wim. Ja, Hij pakt mis Ook bij de en afzet op- zakkert Ja, vlak dat onder. bedoel ik. ja, Ja. ja, ja. En daarom ging het Bij de hakjes onder ondersleerd. Maar meer ik net. Nee, de kans dat hij je zijn titel prolongeert, Ja, daardoor net is een zak hele uit, maar hij had lange nou een sprong te geven. zweef. Afstand Wat af kan te leggen. Erwin En daardoor Lefferts, dus zo laag de man in uit polstok, Boetenpost kan. bij de jongens, dit
heel groot pad van het seizoen. De Friese Truijon hier op het FK. Net in de finale kwam. Heel verrassend. Dit ga je doen. Dan moet het goed komen. En nou heel graag dat er joch zetten wil. Hij eindigt als tweede in het klassement in Friesland. Zal dus nu inderdaad met... maar ja, had ik een persoonlijke record van over de 17 meter. Lekker hoog in de stok. Eerst Rianne Kempen. Ja, nu staat de stok dan wel net maar iets die te keert ver. nou te wetteren. Want zo hoog heb ik Rianne eigenlijk nog nooit in de en stok bij zien 12 springen. meter jongen nu de eerste Moet ze erin sprong is houden. zij Lekker hoog voorlopig stok in. de nummer 8. Ietsjes dichterbij, dan knalt ze Erwin straks over die Lefferts 14 meter. van Boetenpost. Of dat is natuurlijk mogelijk. Erwin Lefferts. Nee, die zakt ook meteen bij de eerste sprong Wiert. En nou pakt zo hoog klimt er eerst naar beneden. Niet kan Niet houden. achter hem onvreek. Dat is zijn heid, hè? Steven En Jan weet Lefferts. ook dat hij dan nog maar 1 sprong te Ja, gaan heeft. dat is de coach die nou de stok even achteruit helpt voor de volgende deelnemer. Die beziekt hem zo goed mogelijk te coachen in die loop. Dat er tro rent, dat er net dribbelt. Ja, dan Maar ja, dat is nog bij net de senioren dij komt van nu een Erwin heel Lefferts. ritje Nota. Friese springers. Vaak wordt wel vregen, waarom rennen ze er eigenlijk achterom? Ze staan er toch even stil, dan misschien krijg even de tijd om dat even uit te lezen. Waarom wordt er meer aan? Waarom doet ze het net alleen nog? Begon met 12 meter. Nou, het had vooral te maken met de coaching. Dan kunnen ze de stok inrazen. Dat ze hopen dat ze die dribbel er net komt. En het is ook voor de veiligheid. Want gebeurt wel eens dat de stok net op het punt komt. Dat hij heel snel weer omkomt. En dan kunnen ze bij de scoresdel truwen. Dat ze net een hudde landing maken. Dus dat is eigenlijk een Dus tamelijk dat is voor de veiligheid. klasse zonder een Tevens Opma, uitgesproken, zijn tweede sprong. favoriet. Tevens Opma haalt het inderdaad net niet in die weer eerste de punt ronde. in, hè? En ook nu. Wegkrek net. Ja, Misschien Tevens zal ik springt wel ook wel denken. op Ik kom hier risico. net Weet natuurlijk nooit helemaal wat voor de de leuk. gedachte is, Ik doe mij of ik van doe de net mij. Lefferts. Die zet hem Dat op Tevens scherp. ook weet van, ja, Maar ja, nog met wel een 12 8 sprong. red ik het niet. En daar kom je direct naar mij. Tevens wat ik nou van een millimeter volg uurtje te halen. Hè. Dan de koers, dat is, het is hem echt mengt in het geweld is net zo groot. Maar op een goede moment kan er nog altijd 4 verzeld. Hij had het hier al 20 meter west. Dus als hij dat Joert doet, dan is de kans op finale al vrij groot. Dat er gewoon mee. Daar dus weer verder met Berber de Vries. Zoals Wim al zei. En op de middelste schans. Bij de jongens dus een naaie leider in Ferran Houdijk. 16 meter 90. Minne Smit won ook dit Bij de seizoen Famkes, één keer een wedstrijd. daar is het nog bij de steeds senioren. Vooral in het begin van het voorlopig seizoen was het eigenlijk nog wel Friesland leuk. boppen. Met Hilde van der Wij en Jelske Terpstra. Maar Lieke Stolwijk die zit er maar 1 centimeter achter. En dus wel En die staat nou in de clear. top 8. Daarmee dus ook Nee, we gaan eerst Berber de Vries, mag ik zeggen. En met 19 meter 47 zijn persoonlijke record weer heeft aangeschroefd. Maar wil natuurlijk wel voorbij de 20 meter. Bij de jongens. Karsten Klarenbeek. Karsten Klarenbeek en die springt tangelijk bij Berber de Ja, Vries. hier komt Berber de Vries en gaat Allebei de een stuk knappe beter sprong, dan allebei de het droeg, eerste maar sprong. allebei de ik net voorbij het baltje. Ik denk dat ze de top 3 binnenkomt. Ja. Nee. Maar de 1345 ligt toch echt nog Ja, dan even is het een jammer stukje voor hen. verder. Maar Daarvoor ik vrees dat ze hebben we dan echt die laatste nog gelijkslag springen, hebben want daarbij nodig. Daarvoor gaat het net allemaal nog ietsjes te Dan wordt het snel. wat moeilijker in beeld te Voor mijn brengen. gevoel komen ze ook net allemaal wat te laat Zeker in de door stad jezelf en om u de zeggen eerste druppels zie je klimslag springen echt om te te kunnen maken. Dan hoeven we net 12 hele minuten naar het pols zetten te zien. En Misschien dan kunnen we nog even een nummer opletten. Klarenbeek. Toch het al jaren, maar 28. het is een tour om dat terug te krijgen. Dat is gewoon geen top 3 notering. Nou, de middelste badden krijgt in elk geval alle aandacht. Monsma. En dat is Minne Voor Smit. Erwin Lefferts heb ik Dat is nog de een afstand enige van pols die het nou 12,89 kleerst bij de heeft. jongenstopklasse. Minne Smit begon En met Wouter Vermeer, die 14 afstand fjouwer is nog 90. niet Dat weer dus een misleerde Van sprong. tot 13 meter. Ja, die zal ik richting die nieuwtje een hele meter te wollen. De Vries binnen. En daar leidt ik ongeveer zien max op dit moment. Nieuwtje 40 is zien PR. Nou, mooie dij om dat PR. De winnaar van de Eltes Caril Memorial. 24. Ja, want 13,45 is de eerste plaats. Ja, nee, zo is het. Minne Smit. Oké. En dan staat Waar de sprong? Jelske Minne Smit, die Had de remodeerde punt krijgt. Oh nee, nou net meer. Dan gaat hij toch inderdaad Ik dacht even, hij loopt aan mij, maar hij bloot stilzitten en op het moment dat hij eigenlijk een knik achterover maakt, ja, begint het te klimmen, maar dan is het al te let. Liever nat gaan, maar wel sprongen dat het Ja. er tegenaan zit. Dus ik een En weersprong dat is voor natuurlijk wel, Minne Smit. lekker om, Ik te hij zien liet dat het er wat omkomen dreiging in op zit. zijn
Derde sprong. Dan heb je weer zin in sprong 3. Dan hoop je dat het dan wel lukt. Berber de Vries, Nies krijgt bij de Famkes door goede zaken, want die noteert toch tredje in 24 en daarmee sticht ze gewoon 12 voorlopig. Achter Hilde van der Wij. Hij heeft een persoonlijk record natuurlijk van 1947. Eigenlijk moet hij En die is dus naar een leuk plekje op schoot in die Famkesgroep. Zou het niet voldoende Ja, zijn, Karsten dan ga je Klarenbeek. toch met Die de houdt even persoonlijke om wat het record, niveau bij de jongens is, want die noteert 16,28 en is deze wij gewoon Gaat nu vierde. een betere sprong maken. Gaat nu een Ja. aanmerkelijk betere Dit sprong is maken. echt een En springt positieverbetering, zich denk met ik, deze van sprong ook Talina van der top Wind. 3 binnen. En dat is wel lekker voor Ja, haar. Leuke sprong, beetje de richting. Springt in de gele trui, dat wil zeggen dat ze hier Nee, in en dat is ook Halle het nadeel weer van die eerste klassement groep bij de won had. senioren. Het voordeel is, je kan verre afstanden neerzetten. Waar de tweede groep van denkt, oké, dan moet ik er tegenaan. Aan de andere kant, je hebt er geen invloed meer op als je uitgesprongen Brent bent. Dan is het Monsma. aanwachten Ja, wat die de wil rest hier gaat echt doen. graag Brent zeggen Monsma. dat hij net Als zomaar er Fries iemand kampioen ervaren is. Als we het hebben bij Wat de kan Brent Friese Monsma kant, nou is eens in het tweede Brent sprong? Monsma, Maar hij krijgt Oeh, het gaat nou te stok vlug, hè? niet stil Met de genoeg. vleuguur. En had al 16.06. Ja, dan daar is het blijft toch hij al weer, dan op komt het staan. weer op die derde En sprong, weet hoor. hij ook dat het in de derde sprong Want dan hij stiert echt op dit moet moment gaan 15 gebeuren. klassement. En ik zie net dat Dus het het, nog verbetert. nou, Nee, we absoluut beginnen net. rustig aan, zeg Nee, maar. 16 Het is meter natuurlijk zij is ook bij wel die een jongens beetje is gewoon windje. op dit Heb moment het idee gewoon dat de wind vierde plak. wel Ja, iets wat is zij gaan is het. liggen. Daar leidt het Als ik naar de vlaggen niveau in de hier breedte tegenover behoorlijk mij heeg. kijk. Ja, dat idee heb ik ook wel. Ja. Het was ook We wel weten te wel dat die voorspellen. tappers Bij windveiler in 118 ieder meter geval dat kennen. de Maar ja, in windkracht van kampioenschap 3 naar telt 2 doen zou we gaan. precies bij de Ja, eerste de loop trein. van Hè, de en anders dan middag ga je niet lopen. mee. Nou ja. Nee, ook in Jan Jelle, die Stond het, mij om zien 1 uur nog 16-30 in vrij die strak, allereerste ja, sprong dan is nog dat steeds niet stredden. het geval. Nou, hopelijk Dus is dat die de mij voorbode hopen we dat hij de misschien afstanden erbij omheen bedoelt. omhoog Bouke zullen de Jong. gaan. Hier komt Bouke de Jong. Zit Nou wel lekker droeg, goed ja, in ja, de Bouke de Jong. tijd. Maar, Dit zit is hij wel jong. uit de richting, Nee. dat is balen. Heel lijn uit Maar koers. klimt altijd door, moet ook. Hoop En voor komt hem hij dat het tot nog een binnen de hele hoge sector is. centimeter, Want als je notering. te vier uit de midden Voor landen de in het Talina van de zombed, Wind, dan nog een niet het afstand van een 13 BS'je meter buiten de 21 sector en dat is, en dan als wordt de ik het sprong goed net heb, op met nou, momenteel ze op hebben een derde alwaartje plaats. matten. Ik denk dat de Dat krekken is binnenkant de is. Het plaats. witte Ja, lintje klopt. waar je op een linie zit. Zodat het is heel krek binnenwezen. Wij kent je wij net heel dat beoordelen, maar de meetapparatuur giet in het zand. Daar heeft zeker nog niet gemaakt. We krijgen nog, Zij het met z'n volle, maar los daarvan is het geen sprongbedje finalist Nee, mee worden. absoluut Bouke net. de Jong, 18 meter en 7 centimeter. En daarmee Nou, onderscheidt hij zich ik nog. ben even benijd als dit klopt, want ik Jerno 18 meter Ja, zo en heel en dan uit de Sanne richting en natuurlijk. koers, Ja, dus laat staan dan leidt als hij je voorlopig rechtop wel gaat, gewoon weet je, op dat het telt allemaal niet. Maar goed, het zegt wel even niets. het tweede plak. Piersma, dan daar weer de volgende is daar Jelske Terpstra. Jelske Goed Terpstra, hoog in de bij de start. Famkes. Goed zo Jelske doorklimmen. Terpstra, wat doet Een beetje Jelske? hangen, Ja. Maar lijkt hier inderdaad nu de Door een sprong, onval ja. op de vierde sprong. Ja, Jelske is heel cool volgens mij. Koelbloedig, rustig. Stier intussen En denkt vierde. van steeds maar een stukje Maar verder. leert haar weer En, in de top die 3, neemt hè? hier de leiding over van Hilde van der Wij. Famkes mij is er echt een leuke wedstrijd van voorlopig. Ja, Op de zeker. middelste schans dus. Ik ben wel heel benieuwd natuurlijk goed wat dadelijk Hanneke nou docht. Want die wil graag natuurlijk net het onkomen litten op die derde sprong. Dat kan net missen. Die wil nou even een afstand deel zetten. Om een finale plekje te bemachtigen. Maar ze nemen geduld aan, want eerst komt Hilde van der Wij nog. Maar bij de jongens, deze jongen we Jonathan Timmerarens zit nu goed in de stok. Die Kan ver komen, maar die stok even gaat wat niet meer tijd te rechtdoor. krijgen, maar Dus ja, die laat stoert hij de het verkeerde kant afhangen uit. van zijn laatste sprong. Daarin zal het moeten 15,29 is voor hem een zesde plakje. Jelske En dan, als je dan toch een van de drie favorieten bent, dan is dat net Nu lekker. wel, 13 meter 84. Nieuwe leidster in de wedstrijd. Jelske Terpstra bij de Famkes. De nieuwe leidster voorlopig. 13 meter en 84 centimeter. Zeker voorbij de 14, 15 meter gesprongen moeten worden. Maar ze bouwt rustig Nog op, steeds wat geen Wipsen 14 net zei. meter, Ik hou er maar eigenlijk ze staat van. wel eerste. Bij het FK ging dat bij de senioren ook Ja, zo. en dan Dat kan gewoon je- in kan je één zelf keer maar naar de 21 finale gaan. zetten. Ja, te opbouwen, mooi. Ja, de middelste bater Rutger Piersma. Ja, hij begon met Santje 06. Nou ja, dat is een Nu zie je oeversprongje. ook, Wim, hè, dat de vlag Hij weer weet weer dat gaat hij waaien. 12, misschien wel Het 3 gaat meter echt met verder mat. vlagen. Want hij Dat mij zou wel naar de te zeggen. finale. Persoonlijk record van 2028, dus het kan echt wel. Ja, De dit vraag- hier- Dit En hier dat toch eens wacht je 3 natuurlijk ook op als 4 letter. wedstrijden won. Zodra Ja. je er tijd voor hebt, als we kijken naar de stoplichten. En hij is een keer Fries kampioen geweest, hè? Ja, de verrassende Fries kampioen. 20 meter in je wat weer. Maar dat is nog een pereling. Maar dit hier is hij te keren mij ongeveer maar toch de man die de meeste seniorenwedstrijden
op zijn namens kreur. Annie, we doen een lichte weer even op groen. Het winnen wel altijd de wedstrijd wel de Nerenhout, waar werd er net zo verschrikkelijke 4 sprong was. Daar komt Rutger Piersma met zonnebril, want ze kijken natuurlijk ook in die Dit is beter, dit is volle beter. En ook terugklimmen. Dat doet hij wel heel erg goed. Ja, dit is de richting die 90 meter. Mooi gedaan. Nog net perfect, maar in elk geval een stuk beter als zijn eerste sprong. En ik denk dat er hier haast wel wat meter bij... Ja, ik denk dat in ieder geval de tweede plak pakt achter Freek Kramer. Je moet toch ook iets neerzetten. Je weet nooit hoe de rest. Maar goed, er komen nog zo volle. Je moet er echt no vol wat deel zetten, want dat is nou lang net genoeg. Hilda van der Wij. Hilda van der Wij. Echt te veel naar beneden. Nee. Om dit nog die goed te kan kunnen haar maken. net verbeteren. En dat betekent dat Hilde voorlopig op het tweede plakje staan blijft staan bij die tredje 45. 18 meter 49 noteren we voor Rutger Piersma. Die basis over de stok. En voorlopig is dat de tweede plak. En als je neemt vier de leiding over. we hebben toch geroemd voorbij het baltjesprong. Dit zou dan de eerste 17 meter sprong moeten zijn. Nou ja. En daar is de wedstrijd En dat ook zo wel Harman van toe Bogart wijzen in maar. de jongenscategorie. Die steel op tweede plak bij We 1684. hadden hier van de zomerwedstrijd, Johannes, Verbetert hem. met 3 jongens over de 18 meter heen. Ja, hij is de tweede man in het klassement. Je hebt soms van die wedstrijden. We hopen net wat hij no deel zet, want En dit was Ik het denk dat zo. we richting centimeter Rutger gaan haast. Piersma 18 meter 49. Ja, had ik Hilde net van der genoemd, Wij, hè. Ligt dus nu 18. daar tweede bij de senioren. Achter Frederik Kramer. het verder is het Maar die verder heeft nu nog houden. weer een Dat poging. is de vraag, want die zie je op 16 Met die 19 Ja, dat meter Wegelhard Sandje. 53. En kijken of hij die nog, dat balletje We nog er al een verder beetje kan bang leggen. voor een voorkomt. 20 Maar meter. ja, Dan ben je toch wel, de Hollandse jongens ja, die verzekerd dicteren ben je daar misschien voorlopig. nooit. Dan ben je Altijd toch heel de eerste eind tweede op plak. weg. Ja, daar ga ik ook wel. Want ook Jan Jellerhuis Ja, nog altijd 20 meter, dat moet dat, draaien. Ja, Harmen Boogaard, 17.08. Nou, toch pakt daar onder die de eerste centimeter. 7 Santje meter 08 zetten Del en dan maar Gaat neemt hij de daarmee leiding in de dus wedstrijd aan de toe. leiding. En daarmee Ferran Houdijk. Dus Hij weer weet op waar plekje 2. Dit nou eerste. En dan zal dat derde plekje. En op de middelste batten, de leader bij de senioren ontnota in de hele wedstrijd, Freek Kramer. Blijft dan Njontje denk ik, 53 op, noteerde Audrey de meest correct. Enige Njontje metersprong op nota. 30. Zo min niks verbazen als er nog wat bij kan. Dat Wessel Schenk roet in het eten gaat gooien. Mooie constante Want die kan stijl er had wat er. van, hoor. Ik ben heel benieuwd wat hij gaat doen. En Freek hij Kramer, maar hij liet nou de stok we zien te aan gauw zijn los. billen dat hij Nee, hij inhoudt. verbetert hem net. En blijft staan dus op die Had 19 meter. nog één 53. ronde Hij oer blijft na om 2 rondes aan de leiding. Die Gevolgd door topprestatie Rutger te Piersma, verbeteren. 1849. Bouke de Jong op 3. Brengt USB Hanneke Westert. En Hilde van der Wij Ja, met daar 13 staat nou meter toch wel een 18. beetje druk Gaan op. we daar nu verder Hanneke met Hanneke Westert. Westert. Staat nog niet Regerend Nederlands kampioen. Ja, die moet je nou eigenlijk wel even een sprongdeel zetten om gewoon de rust in de holle te krijgen. En ik hier als topfavoriet van start, dan is het toch lekker dat je dat net in de derde sprongbaan hoeven. Ja, zij kennen in trainingssprong over die 14 meter. 24. En Hilde op 2. Dus de druk maar er even aan. En de druk gaat er nou aan, hè. De druk gaat er nou aan. Want hier is de eerste roemensprong voor die 14 meter. Van 14 meter. Nog lang net En stelt optimaal, inderdaad maar met Arnold speelsgemak. En ja, daar ben ik toch Besluit altijd zij enigszins de opgelucht tweede in, want ronde ik bij de vind, Famkes Hanneke Westert nou hoort toch gewoon mij in de die leidende positie. Ja, eens, En dan kunnen we Johannes. constateren dat die En, Frieske het Famkes is het allereerst prima maar doen. even Want Jelske zaak Terpstra om is die tweede finale met te tredje halen. 84. Dan, Hilde van der Wij tweede met dit tredje is, 44. dit lijkt En dit op keer door de moment 14 in meter. wedstrijd Ja. wel finale Wessel maken. Schenk. Dit is, Die Wessel mag hem nog Schenk. plaatsen bij de jongens. De stok zit en Wessel lekker laag Schenk. op kan klimmen. Nou, En hier ook over de 16 meter Gert. Wat denk je? springt en daarmee Ja, een ik plekje vind het in de moeilijk top in te 3 schatten, maar als we zeggen naar bemachtigt. de afstand die dat Dit hij zal een voorbij maakt, 16,5 ja, dat 16,30 zijn of ja, dan zou er daar een- omtrent. Dat zou wel eens dat kunnen. zou wel kennen. Ik denk Ja, dat er daarmee lekker wel heen ook is. Hilde daar nu uit de finale. Dan Met steen je natuurlijk nog altijd wel op een wip. Dat was te verwachten Maar nog een natuurlijk. hele ronde te gaan. Met zo'n afstand. En Dan daar weet gaat ook Jan Wessel Jelder Schenk daarvoor dan dat hij nu ontdekt is, dus want die aan mij na hem voorbij. dadelijk. Frederik Kramer 14.02. Hanneke Westert 14 meter 47. 14 meter Waarschijnlijk niet te winnen 47 afstand is zijn, de naaie maar lerende pakt daar afstand de bij de leiding. Famkes. Na Op 2 namen rondes. van Hanneke Westert. aan de leiding. Jeltske Terpstra op 2. 13. Nou, die kennen al wat Hilde van der rommel Wij ziek op helden. 3. 13 meter. Die wip- Drukker wat aan en nou kan ze rustig focussen op, want het mag nog haast pas gebeuren, hè? Het wedstrijdlijst van de wedstrijd. Ja, wat soort mooi wijze als zij het Wester voor een formidabele sprongdeel zet. Laatste ronde. Zo is Ja. de eerste blok. En Daniel Kluis. Vind je dat was het keer op een NK natuurlijk net om een record. Het keer gewoon om de eerste van de Duivest. Dat eerst maar eens. Maar ja, het is zo mooi hè. Lekker 20 om dat meter te even halen.
Bij Udeveline Brodel hebben ze mij maken, die piekten op het NK met Nederlandse records. Dat bloot toch het mooiste. Daniel Kluistra. Voor zijn laatste optreden. Hij wie wat gastspringer en neemt hier Oski. Nou ja, Santje Jen Jonter in zijn eerste sprong weer helemaal net onaardig. Maar dat verbetert het net. Dus is de vervanger van Nout Brandsma, dat kunnen we het eigenlijk wel een beetje zeggen, die is klaar. Op het vierde plekje. En Wester Genk die giet dus inderdaad nu naar het derde plak. Maar hij is 16 meter 74. Dus die leeft nou voor eerst in ieder geval wel voor de finale, maar nou een ronde te keer. Dat is voor de drompel voor Auke-Jan Jelleda. Coach Bart Helmholtz staat achter hem. Communiceert met de polshouder. Beetje naar links. Steenlitten. Zit de stakker joch. Auke-Jan Jelleda kan hem concentreren. Krijgt nog wat bemoedigende schouderklapjes. Van de gigant die hier in 2011 historisch kreun. Ze hebben allemaal dus nog een poging. En het zal dan dus ken Auke-Jan Jelleda mij naar een grote geweld. Op 16 meter 74. Zo hier eerst Gemma van Oosterum. Dat is duidelijk. Ja, en uit koers. 13 meter sprong. Een beetje nou in de buurt. Ik weet eigenlijk niet wat de derde Auke-Jan Jelleda. Dat is Jeltske Oeh, er zit weer die dribbel erin. Er zit weer die dribbel erin. En dat nekt hem. Dat nekt hem, ja. En dan is ook voor en dat is dan wel heel spittig, want deze jongen die kent Safir. Hij liet het heel vaak patiënt in de finales. Dus Gemma moet inderdaad voorbij de 13:45 van Hilde van en der dat redt het net. Dus de eerste Friese aanvaller is een feit. Auke-Jan Jelleda die mist hier de jongensfinale. Maar klom nu wel goed door, maar ging dus nu helaas uit de richting. Dus er is na 2 ronden gelukkig toch onkop, want er moest er even in komen. Ze pakt hem wel. Ja, ik hier bij de eerste sprong hier een heel stuk oer op de schoon, maar van de aanloop. Was een hele meter of zo. Dus toen dan komt ze er niet een keer van heel lang verder als normaal erin. En toen zag ik ze maar wat bij die sprong. Maar ik ging nou de aanloop kwart en toen kwam ik ook goed. Nou, dan had je in elk geval de voorronde nog gesprongen. En wie is dan ongeveer weer de stok steken? Ja, ik ken sowieso nog wel wat verder als ik hem nou hier. Wel, als daar niemand aan voorbij gaat. Ja, ik ken wel richting de 16 hoop ik. Nou, maar lekker concentreren bij Westrik, succes. Dat weer Hanneke Wester, wij Sjogen Jan Terenauta. En die is clear. Ook helaas niet voor Jan Terenauta. Jan Terenauta ook met 17,52 NK is normaal zit erop. Niet genoeg. Voor de finale. Nee, ik heb wel zin dat de Nota de enige die in die groep mogelijk op een finale plakje hoopt. Mei is Freer Kramer, maar ja, maar seniortje 43 is het zelf wel. Normaal wij net 4 genoeg, maar je weet dat nooit. Kan opbouwen. Hij staat nu op een tweede plaats, maar ja, die concurrenten die komen allemaal nog een keer. Ja, het wordt een aanstreking, want we vinden daarmee de derde sprong in die eerste groepen. Als straks dus in die groepen jongens en famkes ben dadelijk de finalisten bekend. Die moeten dan even wachten tot de vrouwen, de topklasse senioren en de junioren hun wedstrijd van Trijs sprongen Lepta en dan pas komt hun finale. Dus die moet even wat tijd opbereiken. Ferran Houdijk, ja, zit weer aardig in de stok. Maar je hebt nog een koers, dus die blijft voorlopig wel te worden trouwens, met die 60 aan. Ja, zeker. En die had dus goede papieren van de finale voor de jongens. Maar goed, er komen nog 6 achter hem. Daar zou Lieke Verander 12 kunnen komen. Ja, het spant er nog wel om voor de Fries, maar het moet nou vanzelf ook gebeuren. En de afstand is al redelijk scherp. Sprong is het van de aanleiding. Lieke Stalwijk. Toch wel eens een beetje het euvel bij Lieke. En dus blijft 13:04 helaas haar beste sprong. Die biedt nou al dat zij op zo'n plak eindigen zal. Ja, en op zich is het dan nog wel progressie spannend daar bij de meisjes. Want als er een dikke 14,5 maar daar hebben we toch zien dat niet krijgt Gemma van Oosterum trekje 46 noteerde. En die wipt voorlopig dus Hilde van der Wij uit de famkesfinale. Om daaraan voorbij te gaan. Hetzelfde voor Berbe de Vries. Verrassend. Om zo'n 13,46. Maar Hilde van der Wij had het voordeel dat hij nog een keer springen bij. Hier op het NK. Maar daar zit nou toch wat meer druk op. Op de middelste batten komen we bij de nog Nederlands kampioen Wouter van Midden.
de regerend Zijn laatste sprong, zijn laatste kans op dit om. moment met 17-74. Ja, nog een gooi naar die titel te dwaan. Eigenlijk met lege handen. Nou, we weten nou dadelijk voor dat er een opvolger komt op dat er nog mij doet. Maar ik vrees met grote vrezen, want het is ontnota nog net het seizoen van Wouter van Midden. Nee, ik weet ook net precies waarom het dat is. Want we hadden natuurlijk in Friesland een aantal mensen met soms trofwerk uitrekken, blessures. Dat zou een heel mooi succes zijn. Oeh, een rare dribbel erin. Gaat al beter. Zijn beste sprong. Hij kan al wat meters Ja, met een 18 meter sprong voor hem. Maar we ja, weten nu lukt ook het een dat 18 meter Wouter te worden. Vermieden Ik zie gewoon een gezichtsuitdrukking wel van deze man, die is hier ontroond. officieus Het is een fantastisch hier als kampioen kunnen van we zeggen dat Nederland, de maar kampioen dat af hier is. zit er Maar we nou nog. wachten het nog even af. Wel zijn beste optreden vandaag. Een dikke 18 meter. En dus zit hij nu nog wel bij de beste 4. Maar dat zal vast niet zo blijven voor Lieke Stolwijk. Bij de meisjes 11 meter 74. Polstok staat klaar voor Rianne Kampen. En voor Wouter Erwin Vermieden wordt Lefferts. snel bediend. Ik zie de laatste kans om nog mee te gaan naar een vervolg op dit Is NK. toch nog best een hele aardige Ja, die sprong. treden aanstaan, die stiert Komt al. Rianne Kampen als de insprong goed is. Jouw Santos Stokstaart speelt Rianne Kampen. Dan Clear snel is, loslaten. zij gaat Niet, te beter. Zij maar haar wordt opvangen. achtste. Dat, Zullen wij nou dat Erwin Lefferts lukt het dus niet. Gaat hier te water. De laatste Hier kans. komt Erwin Lefferts. Ja, als hij even stilstaat, dan pakt. kan het ver. Maar Goh, nee, het zit hem echt in de er insprong. zijn 12 van de En Friese Erwin Lefferts, jongens gaat al hier, uitschakelen. te water. Ja, Erwin had het natuurlijk de laatste tijd sowieso wat En minder. ook voor Hij hem, had een is hulpskoft het een hele NK goede periode gehad. Voorbij. Tot onder het FK. Ja, Toen weer En er we eigenlijk op zijn wisten best. natuurlijk, Ja. hè, dat de vanaf Hollandse het FK jongens is dat misgegaan. sterke klassementen hadden gesprongen. Spietig van En hem. ook verre afstanden hebben hij neergezet. kan goed net Dus, mij dwaan om Het die lag in titel die schande. verwachting dat zij inderdaad die verre afstanden neer zouden zetten. En dat lukt Erwin Lefferts, Tevens Hopma helaas weet niet echt dat vandaag. hij nog één mogelijkheid had om Ook Berber de Vries mij te weet gaan dat in het 13:46 grote geweld. makkelijk Ja, je kunt het hem zo van herten, want ik op het FK voornamelijk wel toen kon er ik in de voorronde eruit, mocht er ik mij dwaan vanzelf. En dan ben je er toch flink te smoren in. Het bloot natuurlijk wel een jongen die het heel graag presteren wil. Nou ja, en het echt nog wel zeker ken, binnen maar mogelijkheden. het komt er net meer zo Even makkelijk Sopma, uit als een inmiddels Perry Lin. schot. Twee Toen keer hitte te hij water. tappen hier, maar Oké, Verskade niet zo 21 meter staan sprongen. nog, maar wel twee keer. Bloot altijd wel een waarvan je opmerkelijke denkt springen, want van, die van ja, hier nog dat een zit er meisje in nog te lengte die komen. een staks om de rug Maar loopt. ja, Nou, we zullen eens even zit zien. hier ook weer even erbij. Nou, met Tevens Hopma. maar gist mij hij of gist krijgt net hem niet, mij? hoor. Nee. Hij krijgt hem niet voorbij. Hij krijgt hem net door het derde punt. En, gaat hier, En dat is drie het keer einde te van dit water. kampioenschap voor Ja, Tevens toch een Hopma. oud Nederlands kampioen. Ja, hij scoort Maar een hattrick die je net hij was helemaal met een iets draaien wie het andere sprong. instelling aan dit seizoen begonnen. Helaas, Gewoon helaas. springen. Niet meer heel straf trainen en zo. En hij zal ook zelf denken. De spanning nou, groeit, ik ga er dan want voor. het lesje Ik neem wordt risico. kwatter en kwatter. Wordt het niks, dan wordt het niks. En De anders Famkes dan, nou, dan neem ik zullen we graag, dadelijk in actie Berber de Vries. Maar goed, als Zit het er dan op dit stuit, echt maar tegenaan trekt je zit, dan kun je 24 op toch het wel van 5e balen. plak. Ja, ja, Nederlands nee. kampioen senior in 2000. Ja, het gaat er nou vanzelf echt om. Wil je je plaatsen, dan moet je nou die afstand del zetten. Hoe is het Ook al gebeurd? zo'n lange dag hier. Ja, we Maar maken ik denk al dat lange bij de dagen jongens helemaal. eerst nog Maar, Karsten toen wist hij Klarenbeek te in winnen, actie inderdaad. commercieel. 1628, daarbij leidt hij Of we moeten even 4e. blijven plakken na een afloop. Ja, maar dat doen we sowieso. Ja, en in die Dat- jongensgroep, daar is de drompel in Dus Tusken je trekt pas 60 veel later, dus zondag. we Dat is kunnen al nog een hele heel lang behoorlijke even, afstand. Hier een borreltje Die is nemen. van Wessel Dus Schenk. dat komt goed. En met dit weer... Dus nou, ik daar heerlijk. biedt ze wedstrijd daar binnen. Ja, bij de jongens gaan we kijken naar Waar wordt het? Klarenbeek. Wordt het Vorig jaar stond hij op het podium. Berber de Vries Zou hij of eigenlijk wordt het best graag Karsten nog Klarenbeek? een keer willen Er overdoen. komt er aan. Ja, Daar die is met de Talik. aanloop. Maar hij gaat De richting. Berber de Vries. Karsten net, Karsten net. Berber de Vries, daar komt ze. En Berber ook net. Altijd doorklimmen, want ook scheef kun je, dat zagen we ook bij Gemma, voorbij die 1346 gaan. Maar dit Nee, is Berber toch weet echt wat het geen is om te winnen. Want 1346. op de NMM troefden ze de Tenzij grote we Hanneke straks weer, Westertal. 1 centimeter. Nee, Maar hoor, 12 dit kan centimeter. echt niet 1346 zijn. En dat is een Dus grote titel helaas in sluit ook Stierlabland. hier het hoofdstuk NK, FK voor, en NMM. voor Dat Berber zeg ik de ook zo Vries. wie, maar wie... Maar Ja, haar dat seizoen, biedt had geen geen garanties, want hoofdprijs. hier op dit Dat was de NK NK. is Dat Berber klopt. de Vries net En wat dat finalist. betreft kan haar seizoen al niet meer stuk. Want Ja, daar nou was gaan we al echt naar die heel erg beslissingen daar, want tevreden nu komt mee. dadelijk Met, Brent die Monsma vanzelf. Die titel. klassementsleider in Karsten Friesland, die de Klarenbeek, laatste hij weken zo komt op fantastisch 14 in vorm is. Ja, en die moet nou dadelijk bij de jongens wel een sprongdal zetten, anders giet er net mee. Maar ik geef eerst naar de middelste schans, denk ik. Monsma. Bij de senioren gaan we kijken Ja, naar Minne Smits. Polstok staat al klaar voor... Die weet ik weer rond is.
bij de meisjes wordt de polstok gezet. Draait een aardig seizoen. Let me net vergeten, vliegen hier weer hij nog junior. Van de wind. Hij is de enige net heidenskipster die in de topklasse acteert. Zo'n heidenskipsters Ian uit Weensum. Ja, je mij het haast net van hem verwacht, hè. Maar ze persoonlijk al van Jootje zo'n 40 verrassende winnaar van de Elke Skarion Memorial. Maar ja, net een jongen die er vooral nog van droomt om de 20 meter te gaan. Je mij het net verwachten, maar je weet het nooit, want het zit er vol in die 20 meter. Nou, dit is een mooi moment. Wat er maar rodeerde punt krijgt van klimmen kinderwol. Hij zocht al dat er uit koers gaat. Nee, hè? Nee, Minnesmits sluit een redelijk seizoen af, want hij blijft topklasse, ik hem hier. Maar op dit NK, als eerste senior, komt hij duidelijk nog wat kwart. Ja. Brent Monsma bij de jongens kan de Friese eer daar nog wat hoog houden. De spanning in de jongensgroep is nou helemaal te snijden. Want daar staan 1, 2, 3 Hollandse jongens. En Brent Monsma is nog de enige Friese deelnemer. En die mij nog. Ja, wordt het een hele Hollandse ongelegenheid in die klasse. Mag je daar ook nog 2 seizoenen springen bij de jongens. Dus dat is nog een hele jonge vent, is nog maar 14 hier. En nu dus al... Dus ja, hij had nog wel 2 hier om nog wat potjes te brekken, zeg maar. Maar ja, wat zouden nou graag even hoe die centimeter willen. Ja. Eerst joggen we bij de vrouwen. Dalina van der Wind. Want ja, dat is toch wel een verrassing. Brent Monsma, die neemt het door. Brent Monsma, kan die nog mee naar de finale? Brent Monsma, kunnen hem nog krijgen? Ja, dat lukt en dat slagen. En die neemt de leiding over. Dit is een dikke centimeter en dit is wat hij kent. Dit is wat er de laatste weken zit. En hij doet het in die laatste sprong, dat is knap, hè? Dit is in 41 sprong ooit. Uitstekend gedaan. Hij had 1 centimeter sprong en 1 keer achter de finale. Ja, zeiden de jongens, ja, op trainen doet dat haast alle week. Maar in de wedstrijd nooit. Nou, dit is zijn 41ste sprong ooit. Ja, en daarmee pleest er hem zeker voor de finale, maar dat ken het meer hoor. Nou, er komen nog 3 na hem. Ja, dat is weer. Dus op papier kunnen ze hem er nog uitwippen, maar hij had nog wel 17 meter 71. Centimeter 71 is een uitstekende prestatie voor Brent Monsma. De man uit Summeren, 14 hier. Voor het eerst al Fries kampioen, voor het eerst winnaar van het klassement. En nou ja, ik dwang hem wel aan zekerheid grenzende waarschijnlijkheid te zeggen dat hij hier finalist is. Nou, Bouke de Jong. Wat doet dat met Bouke de Jong? Nee. Het ziet er mooi uit, maar hij gaat heel skiën. Loopt wel droeg. Ja, Bouke de Jong die staat voorlopig nog vierde bij die 18-0. Die 1771, misschien ja, kan dat ook een dat is net genoeg voor de finale. Voor Jonathan Timmer-Arends. Want die kan dat wel hoor, verspringen op deze accommodatie. Goh, zo heb je dus soms teleurstellingen en zinvallers, maar Brent Monsma die verrast dus in zeer positieve zin. Maar die piekt werkelijk op het precieze goede moment. Ja, en die zet er mij net al in dat er mij naar de finale, maar dat waar ik rustig te zeggen. Maar die zet er mij, is kandidaat voor de titel mee. En speelt echt een rol. Nou ja, die jongens horen jongens springen dat ik alle dagen. Daarom. Jelske Terpstra, ja, staat voorlopig tweede. En die weet dat Hanneke Wester achter haar springt. Dus zij is sowieso al bij de beste treien. Dus dit is een bonussprong voor Jelske Telstra om bij een gruttere, hegere afstand naar die finale te gaan. En lukt dat dan, Ek? Nou, moet ze doorklimmen en dat doet het is wel een knappe sprong. De start is even, maar ze wint er net van. Begin even direct met klimmen. Wacht even. Wat ze lekker vielen dat ze in elk geval wis is van de finale bij de Famkes. Maar wat een opluchting in het Friese kamp. Dat we in ieder geval hier maar de jongens mij aan naar de finale. En dat er net een Hollandse onder onsje wordt. Nou ja, we zullen zien wat het antwoord is van Jonathan Timmer-Arends. Jonathan Timmer-Arends. Oeh, die helpt het derde punt net. Die komt net door het derde punt. En die bloedt dus boetende finale, want ja, 15-29 iedereen is in de eerste. Dit is toch een van de jongens die echt medaillekandidaat weer, die hier toch al hacket. En dat vergrut de kans voor u Brent Monsma. Rutger Piersma. Wat kan Rutger Piersma? Voor een goede 19 meter. Oeh, dit is beter. Maar Geert er wel joch. Nee. En dan let ik las. Ai. Ach, wat schande.
Ja, 1849 hier dan is correct. Ja, dat is zeker net genoeg. Treden. Wel genoeg. We weten over zelf wel dat dat net genoeg is. Dat Ik ging er net vanuit. in deze tijd. Jeltske Terpstra komt op 13 meter 64. Blijft staan op 1384. En Hilde van der Wij bezig met haar laatste meisjesjaar. Jeltske Terpstra verbeteren haar net. Scoorde trekje 64, maar hier al trekje 84, maar is nog altijd tweede. Ja, het gaat er even om wat dadelijk Hilde van der Wij, die is nou een pols zetten. Ja, zij zit nu op het vierde plakje en zij kan haar nog plaatsen, maar dan maakt het nou wel waar. 1 centimeter achter de nummer 3 op dit moment, Gemma van Oostrom. 47, daar moet ze heen. Wat is het antwoord in de jongensgroep? Bij de jongens gaan we kijken Wessel naar Harmen Schenk. Bogert. En hij zijn inschrijven Harmen Bogert. Ja, dus hij kan verder gaan. Hij is al met het finalist. opbouwen Dit van zijn we zat deze hadden. wedstrijd. Maar We hebben Dat jouwt rust vanzelf en dan kun je ja, ervoor we zeggen gaan. op 80% Dit is inderdaad eigenlijk een maar bonussprong. hij kan echt nog verder dan deze 17.08 en hij zal ook verder moeten. Dit wordt dan Harmen Bogaert. de poging om daar weer overheen te gaan. Harmen Bogaert. Wat doet Harmen Bogaert? Oeh, die zult echt al de verkeerde kant uit. Nee. Zelfs boetende sector liep het wel, maar Hilde van der Wij. Hilde van der Wij mij naar de finale of net? Hilde van der Wij. Dit wordt heel dreig, vrees ik. Voor Hilde van der Wij. En dat zou dan toch een verrassing werden, want zij weer toch wel mijn stip de nummer 2 in Friesland voor Hanneke Wester. Wel op een respectabele afstand, maar goed. ja, ik ben bang. wij hier haar toch wel op papier mij naar die finale. Maar ik vrees met grote vrezen. En dan zou het om 1 voor Hilde van der Wij. ja, dat is heel sneu. Gemma van Oostrom overtreft haarzelf met die tredje 46 in de tredde sprong. Ja, maar dit is geen 1346. Zo eerlijk moeten we zijn. Nee, dat denk ik dus ook niet. En dan denk ik, Ja, de commentatoren hier hebben wat ik al zei van dit is geen 1347. Nee. En dat ken ik, hebben we alleen leidt op 14 meter en dan weet je wel, Safir is Gemma dat. van Oostrom, die dit seizoen eigenlijk haar debuut maakte op de Grote Schans. En nog geen wedstrijd gemist op de middelste batten, Freek Kramer, nog altijd de leader in de seniorengroep. Jongetje 53 in zijn eerste sprong, kent er nog wat bij. Ja, die wordt vanzelf grauw, die 20 meter, maar dan kennen we in de street om de bovenste plak te mengen. En dan kennen we mij naar de finale, die Jongetje 53 weten van al, dat zit wel eens wat op de wipper. En Harmen Bogaert was natuurlijk al Laatste voorronde sprong van Freek Kramer. Zit er nog wat winst in? Freek Kramer. Die had al 1953. Nou, dan wordt dat echt voor hem een lange zit, want hij maakt nou het hele blok tweede senioren Aziën om te weten of hij wol of net bij de top zijn Harmen hier. Bogaert ook staat op Ik vrees 2, met grote vrezen dat het net genoeg is. Of Dat Ferran hoop ik wel Houdijk, een beetje voor de wedstrijd. 1697. Maar hier Of krijg ik nog Wessel even wat Schenk. verder maken om Wessel een Schenk echte staat er nog te niet maken op de tussen. finale. Dus Maar de goed, je weet het klassementsleider van of winnaar van Holland zal dus nu voorbij die 1697 moeten springen. Het Wil hij mee ken, maar de finale in. het is net waarschijnlijk. Ja. Hanneke Wester biedt al dat ze als leidster in de Famkesgroep naar de finale gaat. En tijdens de tweekamp had Maar hij ja, dus de verste Wat sprong. jou centimeter 83 springen kennen, 63 moet ik zeggen. Op het podium deze Als 16-jarige PR. scholier uit Dat is meer als 3 meter verder, als wat ze nou noteert. Dan zullen ze nog wat kwamelen onder die En afstand. dat is ik een beetje het slim aan Hanneke Freek. Want je verwacht je nou eigenlijk als altijd. Ik betrap je me daar zelf ook op. Want we weten dat ze zo verschrikkelijk vier kent. Maar hij stond in 63. En nou ja, dan is een veertje een hele meter. Super als de loorstelling. Maar natuurlijk ook gewoon Famke een keurige afstand. Nou ja, ze zei het al, hè, van ik weet nog waar de stok ongeveer steen kan. Wessel Schenk. Wessel Schenk. Oeh, dit is de volgende grote verrassing. Want de grote troef van Holland, Wessel Schenk, de man van Jongetje Meter, leidt boet de finale. Weet natuurlijk dat ze Nee. bovenaan staat. Dus Hanneke had hem correct wat de 4 steen. En nu staat de stok Nou ja, toch, koe ik even testen te natuurlijk. ver voor Hanneke. Die luxe had Zal ze. ze straks Ze gaat nog steeds als nummer 1 in de finale met in. coach Auke hoe we de stok gaan Maar dan inzetten. kunnen we een voorlopige tussenstand in die Famkesgroep aan. Als nummer 1 naar de finale gaat er Hanneke Wester met 14,47. Als nummer 2 Jeltske Terpstra met 13,84. En heel verrassend op het derde plak Gemma van Oostrum met 13,46 meter. Die zorgen we straks waarom in de finale. Bogaert en als laatste Brent Ik bij de jongens
daar is als eerste eindige toch wel vrij verrassend. Brent Monsma, de jongeman uit Semeren, centimeter 71. Tweede, Santje 08, Harmen Bogaert. En derde, bij 1697, Ferran Houdijk. Dan hebben we in elk geval in beide finales bij de jeugd Friese deelnemers. Friese deelname, ik denk dat dat heel belangrijk is. Ik denk dat het voor het Friese gevoel lekker is. En voor Brent Monsma natuurlijk fantastisch om wel leerling te nemen. Mij die geweldige laatste week die er gewoon had er nooit. Ik was Jinterlid op dit EK, op dit NK. En dan beginnen we met het tweede blok. De dames topklasse, de toppers van de senioren en de junioren topklasses. En op de middelste score staat klaar Thomas van Midden. Ja. Dus denken we, Wouter van Midden hebben we gekregen. Ja, dat is zijn broer. Thomas van Midden. En die begint heel aardig, hè? Die begint heel aardig. En die komt in de buurt van die jontje een hele meter. Het zijn al alles hoe die afstand van Freek Kramer, daar zit hij al bovenop. Ja, met alle respect. Ik denk dat de het beste net had. senioren. Hij er nog net winnen. Nee. De beste net niet top, die hebben we gehad. En nu krijgen we de crème de la crème. Maar we hopen natuurlijk dat die vier sprongen nog komen. Want ondanks dat het wel een mooie wedstrijd is, hebben we nog net echt de vier sprongen zien. Kimberly Slootjes. In alle klassen wordt er nog 4 van de nationale records op de scoresrecords afsprongen. Hoe kan dat? Maar voor de records die worden pas actueel als we straks in de finale zitten. Want voorlopig gaat het er puur om je te plaatsen voor de top. En dat hoeft net naar een nationaal record, dat maakt mij een gemiddeld goede sprong. En er ben een proppen die dat kennen. 19 meter 24 is prima. Nou, 19 meter 24 is het begin voor Thomas van Midden. Dan moet hij die 14 meter pakken. En dit is de eerste Hollandse dame. En hier komt Rutger Aanstra in Kimberly Slootjes. Moet natuurlijk ook hier even wennen. En die begint echt oer de 14 meter. En dat is keurig begin. Maar goed win. Kimberly natuurlijk, dit is ook al goed voor 15. Ja, bij de junioren op het middelste batten zeggen we dat Rutger Haanstra vierste vlug oorgang. Ja, en Rutger Haanstra is wel degelijk een van de troeven van Friesland. Een balletje van Hanneke Wester. Dus het zal rond de 14,5 meter zal het uitkomen. Hij is Fries recordhouder met die 20 meter 53 bij de junioren. Komt gelijk met Hanneke Wester. En de laatste wedstrijd zit er geregeld heen in een jongetje meter. 47. Thomas van Midden even ziekje bij de Poolse beste. 24. En Rutger Aanstra. Ja, Rutger had natuurlijk een fantastisch shell nadat er weer omkomen is. Een aantal wedstrijden op Rie gewonnen. Zet iedere keer heen een jongetje metersdel. En de verwachting is binnen wat dat betreft ik wel heel spannend voor Joert. Maar goed, hij had natuurlijk wel opboxers in die verschrikkelijke... uiterlijk 7 meter naar links of naar rechts. Gerekend vanuit het hart van de schans waar je aanloopt. Ga je verder scheef, dan wordt de sprong ongeldig verklaard. Reinier Overbeek doe wel ik op. Dus het is zaak om niet alleen van de meter 38 recordhouder bij de junioren. Maar dat had u al wel begrepen, denk ik. Lucas van Eyck op de middelste schans. Boer in Lucas van Eyck. Boerderij van Eyck in de Wat kent die hier, Sjellette? Nou, die begint mij een heel safe sprongje. Hij begint rustig aan deze wedstrijd. Dat denk ik, spring je wat vaker, ik hou het mooi op. Sprong. Ja, vorig jaar ging Wouter van Midden mee naar de finale. Dat zal dit jaar waarschijnlijk niet gebeuren. Maar ook Jacob de Groot. Dan hebben we bij de vrouwen weer een Friese deelnemer. Wel uit de provincie Grijsland. Springt voor Griepskerk. En bij de junioren, dan hebben we de Femke Rispus. De grens ook heel hoog. Want Wisse Broekstra ging daar. Femke Rispus, wat kent die voor dadelijk zijn? Nou, 90. Ook vele begin, hè? Richting de 14 meter. Ja, dat is ook zo. Dat gaat niet verkeerd, zeg. Ja. En dan hebben we hier denk ik toch... Dat is denk ik een eier bij de junioren. De eerste 18 meter. Harmen Timmerarens. Dat is wel een uitstekend begin van zijn wedstrijd. In potentie dat kan die is dus een jongen die toch echt goed een jongetje meter springen kent. Ondertussen, het is een Timmerarens. Die gaat daar hoe de bots in. Dit is dan richting begin van 18 zijn meter, denk ik. wedstrijd. Bij de junioren. En hij gaat best wel een behoorlijk eind uit de richting.
Kimberly Slootjes bij de vrouwen is krijgt noteerde 14 meter 47. Nota de eerste sprong. 13,87 meter. Precies, lieke 4 als Hanneke Wester trouwens. Maar die springt in de andere categorie. Een dikke 8 meter sprong. Ik ben benieuwd wat Femke Rispers noteert. Tot een heel eind. Ja. Die noteert tredje 87 en dat is voorlopig een tweede plek. Maar ja, wat gebeurt er daarachter bij die junioren? 20 meter moet springen. Rutger Haanstra die sprong Sabrik, dat weer boeten de sector. Maar Harmen Timmeraars noteert hij de eerste 8 meter. 8 meter over. En dat is voorlopig de eerste afstand op die scores. Hetzelfde geldt voor Sigrid Bokma. Dan wil ik haar niet meteen als outsider benoemen, want ze is natuurlijk veelvuldig kampioene geweest Nederlands. Ziet ze Bokma, clear. Maar op dit die jaar misschien nog niet bij de absolute top, maar toch is ja, ziet ze Bokma natuurlijk op een goede dag. Ik 4 springen ken, die 21 meter slechte had, die is met de Greens werd ze graag hoe heen hoe naar de ridder hoe heen. Haar broer staat op de middelste schans. Persoonlijke kar van 21 meter, tredje. Eerst ziet ze Bokma. Heel snel die 21 meter te springen op de tweede De kant. verrassing van de twakkant. Kan hij nog een keer verrassen? Maar daarna bleef het toch voorlopig nog net. vrij stil. Bokma rond, begint Sietse Bokma. met een weersprong. Prima gesprongen. Doet En op gewoon de heel scores goed mee. Njonkenhem, daar is die Maar familie. de wedstrijden Sigrid was er Bokma. helaas niet bij voor. Ja, die had wel eens een keer op het heeste treetje staan. Sigrid Op een NK. En die begint heel aardig, hè? Maar Dat gaat echt oer de 14 die wordt bang voor het meter. geschreeuw En die inderdaad. meldt zich in ja, de ik top denk, zo, van goed gegild. Maar Dat is net zoals keer, wij kunnen dat nooit voorbij helemaal de 14 beoordelen. meter. We zitten net z'n 4 van En de daar is de aanloop van maar Mark werk van hier der tot de Horst. stok, Dat is een winnaar. dat zou niet, dat hier Hij zelf zal om. risico's nemen. Wat we als landpunt Dat, kiezen. kennen we van Mark van der Horst de Wedder. Dat is De allemaal man niks. die Deze dit pols hier komt al duidelijk te ver. 2088 hij leeft. weet wat meer. Dus een van Namelijk de dat de grote pols op outsiders terug is bij Maar de het is wel junioren. verband met Die de gaat de Wedder. prestatie en het schansrecord. 20 meter 88. Sprong hij Ja, dat hier. is zien. Scoresrecord wat je stiet. Jongen, 2088. inderdaad. Dus, Hier nou de pols 4 te maar 4. ja, met zo'n sprong kom je er nog niet. Die stap Wat stond echt kunnen heel we erg ver. noteren Maar voor kwam Sigrid niet zo goed Bokma uit, in haar eerste qua ronde bij aanloop. de Ze vrouwen? We gaan dan verder met Sigrid Bokma Michiel weer Zijlstra. Twailien Die in zet Burgum. de stap. Ja, Kampioen. kan toch ook, Maar heeft het toch heel PR van verrassend Santje gesprongen, 08. Dus dit, dat dit jou gewoon seizoen. dat hij wel wat kent. Ook een wedstrijd gewonnen. En Simon Giel met 19 meter 81. Helaas ook weer een wedstrijd dat hij gewoon heel vaak voorbij de 19 meter ging. Dus ja, als iemand hier ook iets neer kan zetten, dan is het zeker. Ze zeggen dat het correct net zo 4 is als die 4 op keer de zo. middelste stand, Sigrid Bokma, ook zij springt precies hetzelfde als Kimberly Slootjes. 14 meter. Nou, hoe is het mogelijk? 40. Het is Tredde net 4 heel- zo'n 40. Ja, dat is Draaien. een sterk staaltje. Je zo'n 40. Hanneke, Kimberly en Sigrid springen 14 zo'n 40. Ze zijn wel magneten zo'n leden, ik weet het net. Suzanne Mulder. Ik zou zeggen op naar de 14 48. Ik heb je net heugen dat het draaien is precies lieke 4 sprong. Ex equo. Meisjes achter Hanneke. Ja, dan gaat het om 12 sprong, hè? Ja. Naar de dames gaan. Oeh, en nu wordt het spannend, want we komen op de middelste bad bij een van de grote kanonnen uit Friesland, Isbrand Galema. Maar is inmiddels weer Een man met een persoonlijk record van 21 meter 53. Dat is op een Perelin dat er dat die in Wezen. Brengen. Hier komt Isbrand Wat kan Isbrand Galema hier? hier? 21 meter 10 te komen. Wow. Maar, komt inderdaad Wat niet gebeurt daar, uit, correct? uit zijn aanloop. Die, En denkt dan inderdaad Hij komt van, net uit ja, en springt bij de Pols Del, ik, bewust. Ik spring er hij maar zocht, naast, dit komt op een want ik hartstikke kan inderdaad verkeerd. zo niet die Hij stap, dribbelt al. vastpakken. En hij denkt, ik wil net weer door de scores heen stappen, dan maar samen. Maar dit is natuurlijk een heel opmerkelijke sprong. En dan ben ik benijd dat er nog oer springen bij, omdat er wat maar die Pols hier, of dat het... Prima. Suzanne of dat het Mulder gewoon heel dan niet gaat uit kan. hier ook net nog niet voorbij de 14 meter. Maar met krachtige Ja, gelukkig aanloop springt laat iedereen ook met zijn taggelijk, hand dus we zien. zullen nou even Maar ook Michiel, naar oren ondanks dat vertellen hij wat je vrij zo snel gaat. ging, Susanne op Mulder, afstand, die hier bent, 100 parten mee. nou, En net gaat super, hij ook redelijk. richting, Eerste baten zeggen we 70 correct. meter noteren. Michiel Sielstra. Nou, ik een redelijk begintje. Maar ja, wij zijn nog steeds een beetje vernuiveren over wat weer er aan de hand met Isbrand allemaal. Ja. Die kiest er dus heel bewust En voor. dan weet je inderdaad. Ja, Die stok maar gewoon voorbij te hij springen. slaat in niet eens links out en dat doet er heel bewust. Dus dan kent er wat gebeurt. En we gaan lessen zien op het FK. Of hier binnen FM. Toen mocht de Anne Galema, die mocht nu springen omdat de Pols bewoog.
Ik weet net hoe dat nou correct bij Isbrand zit, ben wel heel benijd. Seizoenprestatie op zijn naam te zetten en het FK te winnen. Zodra we meer weten, dan melden we dat, joh. Maar we moeten erop, want het grote kanon uit Friesland staat inmiddels ook al klaar. En dat is Arne Galema. Bij de Friese Leiderstrui, de regerend Fries kampioen. Weet ik net via, hij wie al 2 keer eerder Nederlands kampioen. Dat vind ik ook. Beide keren trouwens met een persoonlijk record. Zijn leeftijd, ik denk, Dus, en niet warm. wat ken hij nadat hij zocht dat zijn broer Isbrand gewoon de afslag links neemt? 2018, toen werd Merkwaardige ontwikkeling bij de senioren topklasse. En ook nu zou dat zo weer kunnen in Je stiet je zelf ook wat wien. Maar goed, het is Rieden, we kent je waar je net zien. Maar het is heel opmerkelijk wat er gebeurt. Met de dames kijken we naar Fabienne Overbeek. Heeft als doel dit seizoen een nieuw. Dan hoop ik dat ze ook wel waard zien. En dan moet ze verder springen dan 16,18 meter. Dat zou kunnen, dan zocht al even dat naast hem eerst maar eens een lekkere Fabienne Overbeek kleerstjit. Dat zal het doel zijn. En dan Fabienne shot ek even naar Jos en lid Arne eerst. Arne Galema voor zijn eerste NK-sprong. Zijn eerste sprong met dit dit ligt het volle beter. En waar gaat dit heen? Maar klim door. Hoop ik dat hij het binnen de sector houdt. Ik hoop dat het nog binnen de sector is. Maar Maar ons is het richting 19 meter. Maar ik hoop dat het nog met hem wordt. sectoren is beland. Want hij wie een heel eind uit koers. Daar er discussies over was. Ja. Dus laten we dat. En het is ik nog met die nieuwe trein. Dat het binnen de sector is, want ik ben eigenlijk geen fan van de sectorregel. Ik ook niet, nee. Ik heb ook meteen afschaffen. Nou, dan kunnen wij terug. Nee. Toen jij het zo net aan het publiek ging uitleggen, toen dacht ik, ja, ik wil het wel uitleggen, maar eigenlijk vind ik dat hij er gewoon uit moet. Fabienne Overbeek. Ja, nou, volgens mij is de beslissing niet definitief nee, maar voorlopig nog even nee. Nou, het is wel al een jarenlange discussie. Gerrit Terpstra, die komt lekker hoog, maar Gerrit Terpstra, helaas af. die springt ik helemaal voor de middelste bad. En dat is de seniorenschans. En hij ligt op de juniorenschans. Dat is oké, 19,30 meter. En ik bedoel met je meter 30 kunnen we toch nog noteren voor Arne Galema. En hij pakt er het tweede plak. En dan is hij voorlopig gewoon wat, hè? Susanne Mulder dus 13,68. Fabienne Overbeek, oh ja, die komt er nu aan. Michiel Zijlstra tot een keurige 17,38 meter. Aanloop van Fabienne Overbeek. Nederlandse kampioen in 2000. Fabienne Overbeek. Fabienne Overbeek. Zet die je dan direct? Ja. En dit keer richting 15 meter. Ja, en dat binnen de afstand daar even op houden. Te wachten. Dan doe je het niet verkeerd. Dan stel je toch je kandidatuur voor een plekje. Dat is lekker, ja, om zo te beginnen. En dat is dus goed nieuws. Het zusje van de ongenaakbare Reinier Overbeek. Op de middelste schans staat inmiddels de pol. Steeds het nog maar eens het fenomeen. Hij had 6 keer mee die in een NK. Woonde hij in 6 keer 100 de titel. 3 keer bij de jongens, 3 keer bij de junioren. Het is net al jong. En hij wat dat betreft, hij jeugd nou de records van Aad de Wit uit de boeken sprong. En dat belooft wat voor letter. Ja, dat leidt nu daar voor de Friese jongens. 15 meter, 15. 15 meter, 15. Maar vorig jaar, toen hadden we noteren we voor Fabienne Overbeek. En dat is 4 uit de eerste ontnota bij de vrouw. Nou, Erwin Timmeraert. De nummer 3 van het Hollands klassement. Ja, ik heb toch al wat te vlug. Prima uit. Maar wel richting 19 meter. Ja, daar zit nog zijn wel wat allemaal verbetering even, in. hoe zal ik het zeggen, rustige sprongen die snel overgaan, maar toch 19 meters opleveren. Ja, maar Dus als dat dan straks iets langzamer gaat, dan het is nog in het snel begin van die wedstrijd. meter. Wordt nu heel gemakkelijk 19 meter. 30 is op dit moment het Terpstra buiten de plak. sector, daar geen Dat afstand er in de voor. buurt komen. Fabienne zei het al, 15-15. Dus Germ Terpstra als junior inderdaad 4 boeten de sector weer. De enige deelnemster van de afdeling Janersveld. Nou, dan zullen we bij de vrouwen Demi Groothelle. En op de middelste batten. Voor Erwin Timmer-Arends 19 meter. Nee, die is bij de junioren. Zullen we eerst even naar Hidde van Dam. Kijken we naar Hier van de Troeven, van de Hollandse Weppers bij de junioren. Hier Overbeek wist te verslaan. En hij komt hier uit koers, maar toch richting 18 meter. Hege Sandje, denk ik. Ja, dat lijkt me ook. 4 uit koers, dus Komt in de buurt van, daar hebben we straks nog meer van. Michiel Zijlstra.
En die komt Demi. Demi Grootherde. En ja, ik hoor de 15 meter. Zag je dat? Ja, Zo. de uitsprong van Demi. Die gaat nog verder. Die kan nog wel eens beslissend zijn. Oeh. Ik denk een paar centimeter verder. Fabian dan Van Overbeek Genne. 50-50 en Demi Grootherde gaat er omheen. Hè? En dan krijgen wij nog Tessa Kramer en Marit van der Wal. Nou, die ben ontwerpzet. Natuurlijk die niet Friese tot de vrouw, die won de bak. absolute favorieten werden gerekend. Maar Dat dat was ik een zo beetje inderdaad, dat weggelegd die voor zo die Tessa 50-50 Kramer. heen. En dat je Maar de niet toon is wel gezet. natuurlijk. Duidelijk is dat Hollandse dames zich Ja, die zomaar Hollandse over vrouwen willen die geven. laten haar En, absoluut echt van de hun beste best doen kant om zien. het beste beetje voor te zetten. Zowel Dan Overbeek noteren we als Grootherde. 75 Roep moet de 15 meter. Het belangrijkste En dan, Friese kanon dan van doe je die een grote stap junioren richting Hoekstra. finale. En op de middelste schaats staat Nou, de middelste scons, daar een fenomeen. Jaco de Groot, de enige man op deze ierde die het oer de 22 meter leert te eer. Zo'n vierwieling die er dat. De oude meester komt er nog. 22-21. En dit hier sprong er 22-16. En hij, Kijk, hij is al 36 geweest. En is hij mij wel de enige die dit seizoen nu 22 meter hier. Ja, centimeter. En dat was überhaupt. mede daardoor. Verder net maar enkele Nee, dit is lepper nog die nooit dat iemand. ooit helle had. wedstrijd. Maar hij is intussen krijgers aan, hè, veteraan. En kent het nog steeds. Ja, dat is wel opmerkelijk. Stiekem nog niet in stad, Freek. Maar ik zeg dat in de statistieken bijvoorbeeld. Jacco die is vanaf zijn 28e hulp hier begonnen te springen. 1775. Jaco de Groot, eerste finale sprong. Nee, net finale. Voorronde. Ja, ja. Wordt dadelijk de eerste sprong. Ja, nou ja, goed. Een hezen jongetje meter. Het kan nog maar speels gemaakt. Maar deze man, die zullen we ongetwijfeld, hoop ik, dan is hij straks waarom in die finale. Want ja, dit is een acrobaat optima forma. En misschien wel de grootste favoriet. Derde bij het NK. Ja, maar het verhaal hoort een beetje. Wisse Broekstra. Die gaan eerst naar Wisse Broekstra. Wat kan hij dan verspringen? De Friese titel heeft hij al binnen. De NWM loopt even niet. Die helle de derde punt net. Nee, nee, En die kan begint hier bij nog geen een wiersprong. kop En dat Maar is staat net dus lekker. erachter. En de In oorring eerste van sprong. Wisse, die is op Jaco de het moment Groot tikt nog net niet goed de genoeg. 20 Er zit meter aan. een dribbeling. Ja, het is een beetje de beste ziekte van de laatste weekend. Het slag het net. Het lukt net. Hij redt vaak. Hij komt vaak net op Dus het derde daar, als punt. we gewoon al kijken naar vijfde plekjes en zo. Jaco de Groot, Dan, de naaileider, dan 90 meter 90. Erwin Wij Timmerhaas, komen staan er gewoon in de buurt van afstand waar wij aan vijfde vooruit plekje. gaan, namelijk die Ja, 20 zes, hè? meters. Het zijn er 6. Mijn speelsgemak. Voor de wedstrijd nog Hij zes dus in de naar finale het met eerste de plak. senioren. Begin ik weer Overal. over 5. Dat is echt iets wat wij alleen maar de Friese. Tessa Kramer bij de vrouwen Maar, het zesde is plekje een van de Wouter van 12 Wielen, Frieske 1854. troeven. Zij verleert op de laatste wedstrijd haar Frieske trui om Marit van der Wal. Ja, misschien wel. En ook Ja, Ja, dan ben ik ook dat weer een wel beetje ja, balen, maar goed, dat. leer ik net. Ze is op papier 4 uit de sterkste mij Marit van dit hele seizoen. Gooi je er 6 in. Maar komt het er En hier we ik mooi uit? gelijk allemaal. Zij wacht het Bij altijd de nog op vrouwen. haar eerste Santje De metersprong. dames gaan we kijken Maar in naar potentie- Tessa Kramer en daarna Marit van der Wal. Kind zij dat Tessa Kramer absoluut, is als je hoeveel zij de pols in het wetter staan had. 74, laatste tijd van En komt het er dan voor uit bij Tessa Kramer? Nou, dit En ook ziet nu er heel gaat het goed uit. Voor Tessa. Ik zei Ja. oer de 15 meter. En al En lijkt ik het dan zei, heel snel te gaan nee, de bij top Tessa. draaien bij de Dus vrouwen. er staat een eind in het water. En Ja, dus komt had nu grote kracht, ook, hele goede meldt loop, zich ook bij stok die en heel 50 veel in het meter wetter. En dan hoef je maar een paar slagen om toch al heel vier te Vindt komen. dat ze het derde plekje pakt. Ja, ik zit aardig in die range, ja. Ja. Jan Baas. Vrouwen die zitten al hier dicht bij elkaar. De man die overal... Oeh, er staan een paar fenomenen klaar, jongens. Maakt. Hij wist ook de... Middelste batter Rian Baas, 12voudig Nederlands kampioen. En daar het orenfenomeen Reinier Overbeek. Hij won al 3 junioren De titels. ongeslagen Hij zou heel NK graag springer. vandaag, de vierde Jan op Baas rij, die zak raar voor die 12 winnen. meter. En als Hij zit dat er 4 lukt, centimeter Eerste uit. Reinier. Ja, doet hij iets unieks, want het heeft nog... Reinier Overbeek, hoe begint hij jongens in wedstrijd? Finale zien te halen. Oeh nee, nou dit is nog even, hij houdt hem even in, maar zit nog wel op hechten van de Nee, eerste. Een inch. Ja, Nee. maar Wel een beetje vlug. inspringen. hè. Het Springt ging er maar wel allemaal erg bij. vlug. Ja, Ja, dit is warming up voor hem, ja. Maar goed, Rian Baas, daar willen we een heen. dikke 17 meter. Dat zal Want dat het, is zeker de te kloppen wel, man hier in Holland. En dat betekent dat we nu wel... Hij won hier het klassement, had de gele trui aan. Kwam al tot 21 meter 94 dit seizoen. Toch wel een beetje Dus verrassend. haast 22 meter. En hier is dan Rian Baas, de man uit Gouda. Kan hij dat opredden? Ja, die begint lekker, ja. Die begint lekker. En
Nou, ja, hij op het balletje en hij deed zijn best. Hij richting de 20 meter. Hij raakte het wel, dus ik neem aan dat het iets minder nou, dan ver kunnen wij de is. eerste ronde concluderen. Het is verstopt, maar ik denk... Als de eerste ronde nog net helemaal klaar is, dat in ieder geval de Hollandse favorieten zullen wat ze kennen. Denk ik ook inderdaad. Met Reinier Overbeek, met Rian Baas, met Jacco de Groot, dat de beide Hollandse vrouwen verrassen. Het derde plekje. Reinier Overbeek, die pakt Tessa Kramer meldt zich bij de vrouwen met 50-14, dat is treden. Reinier Overbeek op 2. 1 centimeter achter Fabienne. 17,75. Demi Groot hadden daar eerste, maar daar mij nog springen Marit van der Wal. Dat is ook alweer begint aardig omhoog te gaan. En als Marit leert had, dan hebben we bij de senioren voor natuurlijk alle ook met groepen van Rian Baas er nu bij. ronde hoorn. Gaan we inderdaad naar dat zesde plekje toe. Komt er op het boord voor Rian Baas. Zo ongetwijfeld. Of het eerste. Oh, 19 meter 22. Daarmee op het tweede plak achter Jacco de Groot. Nou ja, dit wie nog rustig. Dit past in hun opbouw. Marit van der Wal. Die komt die fort wat del zetten. Marit van der Wal. In die top 3. Ja hoor, heel makkelijk. Dat zijn er in één keer. Klasse verlogen zich niet. Zij begint in elk geval om even te lid. Maar je kan wel via springen dames, maar ik ken verder. En gaat hier direct richting bij de eerste ronde gaat de leiding bij Marit van der Wal. Want die komt weer roem oer die 15 meter 23. De afstand. En zij had op dit stuit de beste 54 van Wouter van Midden. Nee, dat is Erwin nu, 1901. Want deze is nog niet helemaal bijgewerkt. Hij is nog niet helemaal bijgewerkt, ja. Nee. Dan is het de 1901 van Erwin Timmer Arends. Dat is door de kloppen afstand. Thomas van Midden zit al wat hoger, dus die is daar al binnen. Bij de junior is de derde afstand op dit moment. En dan beginnen we bovenaan de lijst van dit tweede blok. En dat betekent dat bij de junioren Rutger Haanstra beziek je mij om nou vol rug toe te gaan. Die is correct boeten de sector. Eerst zullen we naar Thomas van Midden. Thomas van Midden. En die verpettert hem net. Voorlopig staat hij nog op het vijfde plak met 19 meter 24. Maar dat is kiele. Hij is de man die nou als eerste op een web staat. Nou, de 1901, dat is de zesde afstand. Die is van Erwin Timmerarens. Dat is de drompel op dit stuit. Maar dat is de zijde afstand. Dan ben je toch net in de finale. Toch? Ja, naar de finale. Dat is verschil. Rutger Haanstra. Gaat hij nou vol recht toe? Dit is beter, ja? Dit is volle beter. Volle beter. En ja. Die gaat hier nou onder leiding naar de junior. En dat betekent dat hij roem over de 18 meter gaat. erbij hebben qua top 6. Nou, dat we niet te pak van zijn hart. En ondertussen ook een bal die eerste sprong. Rutger Haanstra hier meteen voorbij. Ja, ik ben wel helemaal naar, maar het is 18 meter al met dat nood dat de eerste afstand. In die top 3. Nou, daar gaat een roem omheen. Zoals Wim al zei, Marit op 1, 1556, Demi op 2, 1523. Marit van der Wal onder leiding bij de vrouwen, 1556. Nu inderdaad zien. Jacob de Groot aan de leiding 1990, Rian Baas op 2, 1972. Freek Kramer op 3, 1953. Freek Kramer staat bij de senioren nog steeds op het derde plak met die 1953. Dat valt me echt niks hoor. En Erwin Timmerarens op 6, 1901. Maar bij de senioren is de drompel op dit stuit 19 meter 01 van Erwin Timmerarens. Ja, mooi. De nieuwe leider in de wedstrijd. En Harmen Timmerarens is dus een plaatsje gezakt. Rutger Haanstra als junior neemt de leiding oer. 18 meter 48 is de vierde afstand in de juniorengroep. Ja, dat is toch een mooie afstand. Maar ja, als je zoekt naar de persoonlijke record, dan kennen we nog wel volle meer. Maar voorlopig is er in ieder geval degene die het vierde is. Kimberly Slootjes. Ja. Die begang al lekker met die 447, maar daar is nog gewoon vijfde mee. Een van de springende dat is relatief een stek bij. Afdeling de Vlist. Ja, en bij de vrouwen ben je duidelijk, maar draaien niet naar de finale gaan. Ja, eigenlijk in alle groepen. Uit zijn de senioren, maar dat komt ook omdat er 16 senioren binnen. En dan maak je er 6 naar de finale. En dan heb je op alles kansen straks 6 deelnemers. 11 springers van de... Ja, waar onze hele topklasse... Draaien volgens die klaar. Op de middelste batten is dat Lucas van Eyck. Dan gaat dat vlug inderdaad. Lucas van Eyck. Oeh, nee jong. Nee. Volledige misgreep bij de insprong. Poeh.
Maar ook dat ja, die jongen die had echt al 20 zijn jongen laten zien namens PR. Ja, dat zei genoeg over het niveau. Hè, want die hele topklasse met al die jaar over 21 meter west en hier zelfs over 22 meter. En Lucas van Eyck is de minste, maar 20,96. Maar heeft natuurlijk nu zijn tweede. Nou, bij de junior. Komt hij aan. Harmen Timmeraar. Goed in de stok. En ja, een hele goede sprong. ja, Curus. En die gaat weer verder. Die keer der oerrut gaan aantrainen. Dus Nou, die wedstrijd is los bij die junior. Ja, ze ontwikkelt hem zelf heel mooi. Dat komt wat die graag daarom dacht ik inderdaad, hij zit niet heel hoog. En hij pakt die lieren door en ja, dan moet hij echt op de bak van Becky en de bal wat draaien. Maar hij doet het hem dan toch weer. Dus hij zit gewoon lekker in de wedstrijd. Nee, prettige afstand voor Harmen Timmerarens, ja. Daarmee komt inderdaad op 1, blijft er een hier op 3. Die let hem van zijn beste kans, ja. Lucas van Eyck hebben we dus gehad. We gaan dan verder met Sietse Poekma. Biede Famkes. Biede Fraulie, mag ik zeggen. Femke Rispens. Hier komt Femke Rispens. Kan die er nog wat bij springen? Femke Rispens, nou. Direct richting die 15 meter moet gaan. Net dat ze dit heel makkelijk verbeteren kan. Nee. En daar is de afstand voor Harmen Timmerarens. Hij pakt de leiding terug met een formidabele 18,83 meter. 18 meter ja, 83. Dan ben je toch goed bezig. Is een prima aanstand. Lucas van Eyck komt nog tot 13 meter 46. En daar dus nu Sietse Poekma. Staat klaar. Vortendaalek hoe Rutger Haastra heen. Altijd zo iemand die krijgt zo'n mooie 18-48 zetten, maar die 18-83 van Harmen Timmerarens die er voort heen. Bij de senioren nog niet gelukt is om die te pakken, om die te winnen. Nou, zoals Jurgen Gerrit, praktische probleem. Mijn telefoon lijkt hier in de zin. En die gaat niet doen. En nou krijg ik een melding, temperatuur. iPhone moet eerst afkoelen voordat je hem kunt gebruiken. Dus ik ga even geen internet. Doe misschien wel. Sietse Bokma. Gelukkig gaan we de meeste rollen. Ik ken mij zien. Kan hij Sietse meteen Bokma. nu al iets laten zien. Maar hij draait te veel, moet te veel corrigeren. Net goed. Is tot nu toe nog niet echt zijn wedstrijd. Zit er nog niet heel erg lekker in. Weet dan dat het ook in die derde sprong zal moeten gaan gebeuren. Femke Rispens komt tot 14:31. Ik ben dat de speaker hier nog wat te melden had door Isban Galema. We blijven kijken naar die top 3. En die staat sterk. 15-15 Fabienne Overbeek. Mark van der Horst. Mark van der Horst. Oeh, die zit ik vast te bot op minuten te zien. Landt wel maar verknoeit die bij het rode balletje, dus dat betekent dat hij een hoge 17 kansrecord hadden hier, maar die 20 maar die helpt hem zelf niet net. Maar die beleeuwt nou. Verrassend genoeg. Nou ja, een dikke zandje, maar hij weet het, lang net wat er in zit. Ja, heeft hij nog één sprong om zich nog te verbeteren. Hij kijkt veel naar het zandbed, hè, Wim. Sigrid Bokma. Dan heb je stil dat je die de Fraulie. Ik 40 zo'n 40 zien, maar dat toch echt doorheen. Sigrid Bokma. En dan mag nou die slagen meisje, Sigrid Bokma. Nou, zich dan richting het rode balletje. Ja, dat leidt op 15 heel. Maar dat wordt weer centimeterwerk. Niet het idee dat ze nou een slag voor hier, maar ze besleert om uitsprong al voor uitsprong te gaan. En zet nu ja, het zit daar heel dicht bij elkaar hoor. Top 3. Wie de dus wat dat betreft is het wel leuke spanning, Wim. Het gaat daar wel steeds over elkaar heen. Zeker. Ja, nee, er valt wat te Mark van der Wal die had er 15-56 steen. Dan denk ik groot hebben die 12 met 15-23 en dan de tweede plak met 15 is Fabienne Overbeek. Ja, en dat zou natuurlijk Sigrid Bokma graag tussen springen willen. Tessa Kramer had 14. En die is vierde. Die is vierde. 1 centimeter te min. Dat is dan weer het voordeel inderdaad van als je inderdaad niet favoriet bent, zeg maar. Als je bovenaan staat, kun je, dan zeggen ze wel eens, kun je alleen maar verliezen. Sigrid Bokma, 15 meter 10. Oh, 15 meter 10 van Sigrid Bokma. En dat is dan te min. Ho, wat doet Isbrand Galema nou? Ja, dan komt ze vierde mee. Isbrand Galema, nou dan. Dit is beter. Krijgt tijd, maar dwaalt nu ook helaas inderdaad af. Dat is jammer voor Isbrand Galema. Maar de aanloop was in ieder geval een stuk beter. Nu hopelijk in de derde sprong kan hij hem wel helemaal weer zo krijgen dat hij kan laten zien wat hij ook echt kan. Michiel Zijlstra begon sterk. Met en dan groeit de spanning. 38. Dat is een mooi begin.
Maar sta je dus nu al 6e mee. Honneke allemaal nou dadelijk op de middelste scores, maar eerst bij de junioren. Michiel Silstra. Dus omhoog moet. Hier komt Michiel Silstra. Michiel Silstra. Kent die hem nog? Nee. Te weinig tijd. Moet te snel allemaal. Nog. En weet Michiel ook dat het in de derde sprong echt net in de buurt. Die zal toch beter matten dan dit. En dan gaan we bij de dames kijken naar Suzanne Mulder. Vorig jaar sprong ze op het NK 15 meter dadelijk springt. In Burgum. Zit ik nog net in die finale, had wel een persoonlijk over 15,60 steen. Dus wat de wedstrijd ongeveer toe, zij erbij kennen. Dan maakt ze wel een topdij hè. Achter de rug. En heeft al 2 keer zilver gewonnen op het NK. Komt daar nog een keer zilver bij. Suzanne Mulder, ja, dat wordt een net wie het sprong. En zij had nog niet een sprong hoe dadelijk om nog hard te mengen in de strijd om het kampioenschap. Ja, ik wil graag eens Isbrand Galema, want die zit. Nee, Orne Galema op de middelste pad, hè? 1930. Nu op het 4e plekje. Die staat voorlopig op het 4e plak. Jongetje 30. Nou, dat is voor een eerste sprong weer dat heel aardig, hè? Maar ja, daar maakt wel wat bij. Dat weet er zelf ook wel. Door Jaco en Rian. Want zijn conculega's springen behoorlijk verder om nota. Ja, het is een mooi moment voor de eerste 20 meter, denk ik. Ja, je maakt eigenlijk even nog die 20 meter, dan is die druk rauw. Dan weet je, ik zit in de finale, tenminste die komen ze dan vrij grut. Nog zeker te doen is om zich te nestelen in die top 3. Wetende dat natuurlijk concentratie bij de man in vorm, want al 2 keer over de 21 dit seizoen, al keer in de laatste wedstrijden. Friske titel weer pakt, piekt op het juiste moment met een PR. Dan zou dit een hele mooie kroon op zijn werk kennen van dit seizoen. Orne Galema, tweede voorronde sprong. Namelijk 8 keer. En dit soort er werk goed uit, alleen ga ik het nou. Nee, we zien hem kijken. Dat is vaak geen goed. Hij maakt het spannend. De bekende koprol die wel vaker docht, maar overheid schimmick, hè? Ja, altijd een spektakel om te zien, maar ja, dit is een sprong wie het vanzelf net. Michiel Zijlstra kon er nog 16 meter 64 voor noteren. En ja, en dat zal hem onzeker meidje, want dat is net noffelijk natuurlijk. Maar Njootje meter 30, daar binnen nog zoveel mensen die ter hoe heen kennen. Maar voorlopig nog de nummer 6, Erwin Timraars. Maar Njootje meter 1. Dat is eerst nog de klappen afstaan in die tapklasse. Om mij een keer naar de finale in te brengen. En nu wel. Hopelijk, want bij de junioren heeft hij ook dit jaar een hele goede start. Als nou 2 sprongen gaan, de eerste weer natuurlijk een keurige 9 meter sprong en nou wat uit koers. Ja, dat wordt wel spannend om in die top 6 te blijven. Natuurlijk dan daarbij ook. Wat hij gaat doen in zijn tweede sprong. Ik een hele lange break. Hij kan er zo eerste sprong maken. Tussen staan. Je komt hier kan naar rechts, hier kan naar links. Dat krijgt hij niet voorbij het doorpunt. Ik verwacht er straks wel een mooie sprong. En hier gaat succes. En die maakt er weer een Niels Germ Terpstra bij de junioren. De eerste sprong wordt een seizoensprestatie 50. Daar komt u nu niet. Zeggen we dat Fabienne Onderbeek weer een sterke eerste sprong noteert. En ja, zoals gezegd, derde nou, gelukkig vertelde Orne Galema hoe is net druk te meisje. Hij wordt net zenuwachtig. Er komt nog wel wat moois zo'n zijter. Nou, wat hij dat zei, dan neem ik dat maar hoor. Nou ja, 4 naar links, 4 naar rechts. Die zijn dadelijk maar een keer rechts. Dan is het klaar. Nou ja, hij kent het, ik zei ze. Ze doen het echt vaker nog. En ja, die afstand die er nou stiert vanzelf. Ik bedoel, de eerste sprong die we daar nou hebben is 19 meter 90. Ja, eigenlijk terwijl die als een speer naar de overkant ging. 19 meter in. Hij had zelf 19 te steen. En 1980, 1990, dat mat erin zetten. Zoiets is. Maar goed, dat mag wel even die inwerken. Kijken we naar thuisspringer Hidde van Dam. Die begon aan deze wedstrijd met 17 meter. Ja, op de middelste batten. En inmiddels is dat geen top 3 notering meer. Maar dat is Erwin Timmerarens, de man van Njootje 01. Die zit dus letterlijk en figuurlijk op de wip. Want dat is de 6e afstand op nota. Laten zien. Maar eerst kijken we dus naar Erwin Timmerarens. Insprong is weer goed. Die heeft nooit gevlogen, hè, denk ik. Redelijk snel. Het valt me aan die zo. Ik denk dat er hem zelfs nog een beetje verbeterd. Ik denk, hij pest er nog een knappe afstand nu. Maar hij zal net tevreden wezen, want van het 6e kan plekje alle keer nog vies te hut naar de overkant. Want ik denk dat hij nu wel richting top 3 gaat. En dat is natuurlijk wel heel belangrijk voor de ranking. Want we hebben daar, hij stond 6e. Dus dat zou betekenen dat inderdaad Thomas van Midden nu op 5 komt te staan. Met die 1924.
Bij de dames gaan we kijken naar Demi Grootherder. Zij maakte tijdens het Hollands kampioenschap een hele sterke indruk. Haar beste wedstrijd ooit, zei ik. Ze won met 16 meter 29. Dat is ook de nog altijd de verrassende nummer 2 bij de vrouwen. Hollandse kamp. Bij die 15 meter 23. Dat is haar persoonlijk record. Erwin komt op 19 meter 52. Komt daar nog net onder Frederik Kramer te staan. Maar dus nu wel op plek 4. En zoals we zeiden, 2 Hollandse leppers tegelijk. 1924. Ik pak Demi Grootherder even mee. Maar die wijkt Nou, uit. wij zullen even je voorrust bij Demi Grootherder. Die verbetert dan net. Hidde van Dam op de eerste pad echt net. Zij laten het ook even van hun. Hebben we weer even een heel skoft om bij te praten bij het polset. Verder gaat verlopen. Want we kunnen wel zeggen dat Erwin Timmerarens hem wel degelijk verbeteren. Zelfs naar het derde plekje. Vierde plekje moet ik zeggen. Joontje 52. Dat is 1 centimeter achter Freya Kramer. En dat kan een hele dure centimeter worden straks. Maar voorlopig dus. Hij opschoot bij het vierde plak. En dat betekent dat nou de drompel aanstaan. Thomas van Midden naar Joontje 24 denk ik hè? Ja. Dus iedereen die nou de Joontje 24 heen springt Thomas van Midden eruit. Thomas van Midden die had zelf geen sprongen meer, maar die sprong in de eerste ver groep. gesprongen is, dat gaat wel komen. Dat ik van Freya Kramer. Is die top 3 met 1813, 1848, 1883. Nog niet iets waar hij ontzettend van zal gaan schrikken. Demi Grootherder komt nog tot 10. Jacco de Groot. Tessa Kramer staat op plek 4. De met favoriet bij de senioren 1 centimeter op de middelste batten. Dus daar Stiert nog altijd op het eerste plakje. Top 3 te komen. Maar die Joontje meter 90. Voor Tessa zat ook Maar ik verdenk hem ervan dat hij nou de eerste over de 20 meter wel eens werkt. Zodat ze meer tijd heeft om en misschien nog wel verder. Misschien wel de meest spectaculaire springer in de stok. Op de middelste schans. 1990. Hij gaat aan de leiding. Zesvoudig Nederlands kampioen. Nou, Wat kan die nee. Ja, die gaat heel scheef. goed. Maar toch springt hij nog mogelijk toch nog wel hoe dat veldje heen. Ja, maar net 4. Jij zit Nee. er nog geen 20 meter denk ik. En hij moest te wat werkje. Zelfs hij. Ja. Kun jij dat beter inschatten? Want het lijkt Nou, dan verder, kunnen wij zien bij Wisse Broekstra. Want ja, dat is natuurlijk de Friese kampioen bij de junioren. Die hem nog kwalificeren moet voor de finale. Wisse Broekstra, bij de junioren. Oeh, wat een rare dribbel. Wel een beetje van Maar Wisse. kent hem ha. Maar Kent is hem het- ha. Hij kent hem ha, de dribbel. En dan kent er heel 4. Ja, en dan kent het dus vol. Wisse Broekstra. Onvoorstelbaar hoe krijgt er een vooral komen. Want het koe eigenlijk helemaal met een waardeloze dribbel. Want Wisse Broekstra Maar hij denkt krijgt hem van, moet eerder punt. En hoe vier is dat wel net, vriend? Oh, dit is een wereld zijn hoe trots zijn. Wat? Dit is in elk geval dik wij de kennen eerste hij 20 hier meter van de overwegen wedstrijd. natuurlijk ook. En nou Maar dit zet is hij wel verder. alle Hollandse junioren nek ontwerp, Ja, hè? je zegt het goed. We rijden hier over bij Jongen. Wat zult dit wisse boer doen? Wat wie er hier om ta? Wat een aparte sprong. Jammer dat we dat kennen op een stream nu net. We kennen hem net even waarom zien. Want wat een aparte sprong. Je denkt eerst van, hij maakt nu de stok, de sprong is mislukt. Maar dan komt die stok stil te staan en gaat er rug toe en kan er hem heel daar uitklimmen. En komt er dat is een fantastische afstand. 20 meter 50 voor 20 en een hele meter van Wissenbroekstra. De vierste sprong van de hele meter nota. Brengt Usby Tessa Kramer. Want die mag nog mee naar die finale. En dat doet ze nou! Tessa Kramer! Dat doet ze nou! Ja, zeker! Een dikke 16 meter! En ik zei hem de leiding Dat hoor. is een opluchting voor Tessa Kramer, ja. Is 1674. Dat Hè, denk ik die nog kan net even niet. ziek heljen. Maar wel een hoge 16 Want ja, meter. het moest maar even, maar zij is hier 4 uit de Die gaat vierste. er Zij meteen gaat door de los, 16 meter. Wim. Ja, zij neemt ik Oh, de wat die leiding hoor. wedstrijd die rode kap in Ja, die... fantastisch. Sprong In ze die zo tweede ver. ronde. Meedelen, maar dat is niet ongebruikelijk natuurlijk. Want ik Dat kijk wordt ook die even afstand. Wisse Broekstra, hè. We hebben een Fries juniorenrecord. Het Verhaar staat 2053. Daar komt hij inderdaad net niet aan toe. Nee. Ja, de Rian Baas die zocht al De even. handen op elkaar. 16 meter 48. 16-48 voor Tessa Kramer en daarmee
De Grutske koprenner bij de vrouwen. Ja, en dat is een serieuze afstand. Reinier Overbeek. Ja jongens, tijd voor pauze hebben we net. Hier is hij Het dan. gaat achter Reinier me wat Overbeek aan Wat het is werk het gezet. antwoord van Maar hij Reinier geeft het Overbeek? niet zomaar Nou, op. nog Ook al gaat hij niks. hier, Want die steeds- springt voor de verkeerde schans uit. Maar Hij weet je gaat wel nog dat- heel uit de richting wij. Ja, hij staat Ja, nog maar niet goed. in de We top weten bij drie. hem ook al die door die DC4 Want gesprong doet. na 2 rondes is Wisse Broekstra Ja. gaat er aan de leiding met 20-50. Gevolgd door Harmen Timmeraan. Dat doet er heel vaak, maar op dit spuit zie je hem gewoon net in de finale. En dat is toch dan wel weer spannend. Dus hij mag dat ik in die treddensprong waren. En bij de dames... daar Nou, ligt wel inderdaad grote tegen klasse groot hè, op van de Wisse derde Broekstra. Want positie. hij wie ontkwakkel in. Het moest alle keer uit de tien wij komen. En dan zo'n dramatische onrem en zo'n dribbel. En dan zo'n sprong. Tweede in de Ja, en dat wedstrijd geldt natuurlijk staat ook voor Tessa, die gewoon Jan dicht in haar persoonlijke record van 16,24 gewoon springt. Het hele seizoen altijd al ambities had, geweldig vertraind, ook richtig consciëntieus er met dwaande is. En dat het er dan op zo'n NK even uitkomt, maar nou doe je maar 16,48, voort dadelijk echt maar in die wedstrijd. Want ik kan samen de eerste afstand weer. Rian Baas. Bij de dames. De laatste senior van de tweede ronde. Uitgedaagd is. Maar eerst Kent die dan? de sprong Echo die van 20 meter. Rian Baas. Rian Baas. Van de Hollandse Dit senior. zit er wel krachtig Zit goed in de uit. stok, Gaat maar nog dat wel gaat scheef. allemaal nog wat Nee, snel. nee. En dat betekent dat de 20 meter Kijk, met deze hij sprong in ieder geval niet Mag gehaald hem nog wordt. definitief Reinier kwalificeren. hè? Overbeek, hij kwam buiten de sector terecht. En Reinier Overbeek, ja, die gang Sabrik, dat zijn wel, die komt van de verkeerde schaansdel. Dus die afstand wordt net genoteerd. Boeten de sector. Legt ze al een stuk minder op, want Marit wist natuurlijk vorig jaar alles te winnen. En vorig jaar eerste titel te pakken met een Oeh, en wat doet Marit van der Wal nou? Wat is het antwoord van Marit van der Wal? Joris! Die gaat ook naar 16 meter. En die koede wel eens om voorbij gaan. Het liekt dat ze er doorheen is. Het liekt dat ze er doorheen is. Titel. En toen is er gewoon iets van haar afgevallen. Dus ja, ik denk niet Marit dat van der Wal, die wordt lekker opsweept. Wat zweep je in elkaar lekker op, Marit? Denkt ze, Ja, dit is toch makkelijk. Zou je even springen naar de kwijt? en dat ze gelooft dat met de Nederlandse titel Dus hier het het is terrein gaat geweldig. Ja, dan ben je aflopen. natuurlijk Want ik net denk dat dit weer springen, verder maar dat is het nou ook zo leuk is. dan die 16, 48. Voorlopig roddelen ze er heerlijk uit bij hem allebei. En ja, maar finale, het dat is wel hard zeker. handen op elkaar. Nou. 16 meter, 54. 16, Maar van der 54. Wal weer nieuwe Zo leider spannend. in de wedstrijd. Succes. En dan de laatste ronde in het tweede blok. En dat is de ronde van de beslissing. Heerlijke wedstrijd. Ik ben de Bij de vrouwen hier. dames Nou, de dit is situatie als volgt. ik smeer favoriet. Maar ja, meisje het maar even een bier. Nou, dat doen ze crescendo voorlopig, ja. En hier staat zijn het Jacco de Groot ondertussen de leerling nog bij de senior meegenomen had. Want die had 9,18 meter sprong. Toch nog weer 8 centimeter verder. Ondanks die wat heel mislukte sprong giet er wel verder dan zijn eigen eerste afstand. Maar En geen 20 meter. geen 20 meter nog. En Wisse Broekstra is hier nog echt de eerste van de dij. En nou, allereerst die nummer Bij 6 de notering maar even. junioren. En de top 3 bij de junioren. We zagen Wisse Broekstra tot een beste Daar seizoenprestatie krijgen we van dus 20,5 Rutger meter Hanstra komen. weer. Tweede dus inderdaad Harmen Timmer-Arends. En de derde plek is de 18,48 meter van Rutger Haanstra. En ook die staat klaar om die die is hier nog zelf te redden. verbeteren. Ja, en die zal daar niet gerust op zijn. Want 1848 is het derde plekje. Maar daarna komen er nog 7 man. Hè, waarvan 4 nog gewoon aan hem voorbij kunnen. Met natuurlijk Reinier Overbeek. Die in zijn laatste sprong, zoals we hem kennen, gewoon daaraan voorbij zal gaan. En zich zal plaatsen voor de finale. Dus het is tijd voor Rutger Haanstra om dat hem heel erg moeilijk te maken. Door ook richting de 20 meter te gaan. Hier maar komt die Rutger sprong van Haanstra. Rutger, hij Krijgt de komt- tijd. Hij komt zit er ooit, hij wat komt er ooit. fantastisch dat hij dat doet. Heerlijke correctie. Nou, zetten we En nu ik denk gewoon dat er een hem stuk verbetert. verder. Uitstekend Ik gedaan, denk hoor. dat er die 1848 een stuk verbetert. Maar wat mooi om te zien, een van die enigen die dat Kenny Friesland, die stok hier mis, hij klimt eromheen, hij corrigeert hem en die het samen wat rjocht door en zet dan toch een hele knappe afstand del. Dit is een Hij doet dat vaker, hè? Ja. Dat is geen tafel. Thomas van Midden. Nou, Thomas van Midden die verbetert hem in ieder geval. Als Net. acrobaat. Nou, hij probeert het wel. Het was een mooi gezicht. Echt een rondje op de Hij stok, komt maar ja, net die, tekort en die dat landing, die betekent hier er dat toch hij ons met in gedacht. 20 in de wachtkamer mag gaan Ik weet zitten. net meer op En wat dat, voor afstand hij Lucas nog van Eyck, stiert, Sietse Bokma en Isbrand Galema hem nog uit die Ik zet finale even- te kunnen. Ik denk dat er in de wachtkamer zit. Ja. Ja, En dat zijn afstanden waar ze zeker aan voorbij kunnen. Maar je moet het wel doen. Je moet het wel even doen, ja. Kimberly Slootjes.
uit Haarstreek. 1921 kunnen we noteren voor voor Rutger Haanstra. 1921 voor Rutger Haanstra en hier Kimberly Slootjes. En ook een 15 meter sprong. Ja, deze is sowieso blij. 15 meter, maar ja. Dan ben je heel goed nog redden. Echt mee voor een ja, die Toos van Linde is die natuurlijk nog altijd. Ja, maar dan wil je wel voorbij de 15-23 van Demi. En daar komt ze wel dichtbij in de buurt. Ja, dat wordt spannend. Ja, het gaat erop spannend. Dat is zeker. Rutger Haanstra nu op plek 2 met die 19 meter 21. En daarmee Harmen Timmerarens, die nu weer aan de beurt is, ligt nu derde met 18 meter 83. Ja, die 19 meter 21 zou krijgen voor Rutger Haanstra. Dat is zelf een prachtig mooie afstand. 19 meter 21, daarmee er op dit moment tweede in die stad. 15-15, gelijk aan Fabienne. Natuurlijk heel nieuwsgierig wat er nog verder nog gebeurt in die laatste ronde bij de junioren. Ja, op het 5e, 6e plek staan. Reinier Overbeek verzeld dat we al hier op zitten te wachten. Die zit er nou net bij, want die Santje 83 is absoluut om de finale te hebben. Maar wel een prima optreden van haar hoor. Is natuurlijk ook aan de NK-ploeg toegevoegd, omdat er bij jullie Femke Brouwer afviel. Ja, klopt. Ja. Dus nou, dan doe je dat, als je dan over de 15 gaat, dan doe je toch iets goed. Ja, Femke Brouwer zit in het buitenland. Dan kijk je inderdaad naar de volgende in het gezamenlijke klassement. En dan kwam Kimberly. Harmen Timmerarens, die goed in de wedstrijd zit. Maar dit redt hij niet. 1883. Ja, afwachten of dat genoeg is. Ja, ik ben bang voor niet. De eerste belager staat al klaar. Zijn naam, Mark van der Horst. Juist. En het blijft tot het laatst toe wel spannend, want ja, dan komt Reinier Overbeek nog. Dus ik ben bang dat we Harmen Timmerarens niet meer terugzien. Althans, niet in de finale. Nee, Harmen Timmerarens, die zit er net oprijden. Een man die zeker de 19 meter kan hebben. Nee. Maar hij weet het al. Hij schudde bij wijze van spreken zijn hoofd al terwijl hij in de polstok zat. Dit gaat te snel naar de overkant. Hij is dit jaar geen finalist. Femke Rispens, ook zij, kwam dit seizoen al voorbij de 15 meter. 15,65 is haar beste seizoenprestatie, dus 2 keer een wedstrijd te winnen. Ja, we hebben even wat technische probleempjes, dan ben we hier even aan het oplossen. Daar aan voorbij te gaan. Gaat dat Femke Rispens lukken? Femke Rispens die is heel dat stil op dit moment, maar zij komt net hoe dat derde punt heen. En ja, dat betekent ik de einde aan de ambities van Femke Rispens zoer. Want die pleert haar net voor de finale, komt daar net bij. Helaas afhaken. Helaas. En gaat te water. Dan is het een mooie doel voor Sigrid Bokma. Op 15 meter. Ziet ze ook maar de middelste score die maar dan vanzelf ik aan de bak. Want ik zie ze machine mooie persoonlijke record van dik worden 21. Dit hier zit nog net in die finale en mag echt wel even in ieder geval een hele nieuwe wel zetten om daar kans op te maken. Bij de junioren. En Mark, ik zei het al, het is een winnaar. Hij werd ook verrassend Hollands kampioen met een afstand van 19,38 meter. Maar dit seizoen wist hij hier ook het schansrecord te verbeteren. En dat staat nu op 20 meter en 88 centimeter. Mark van der Horst, nou bij de junioren. Dat zal de eerste wijze die het nog springt op scoorstrijden. Die stiert zo goed als kleer. Misschien kunnen we die dan even in beeld pakken. Het is een man die gokt. Mark van der Horst, 20 meter 88 als persoonlijk record. Ken dus wel heel 4. Ik verrassend Hollands kampioen. Bij die 1883 van Harmen Timmerarens. Om uitzicht te houden op een plekje in de finale. Kan hij dat doen? Mark van der Horst. Klipt de stok stil, hij probeert het te corrigeren, maar dat slag het net. En hij giert dus de wetter. De vierde plek op dit moment in de wedstrijd, daar zal hij het even mee moeten doen. Ja, hij leidt vierde en dat is net genoeg. Daar voor Michiel Zijlstra om dat derde plekje te pakken, die 1883. Sietse Bokma op de middelste schans. Nog niet heel lekker in de wedstrijd, maar kan nu alles op alles zetten en laten zien om daar die finale in te gaan. Waar de limiet niet ontzettend hoog ligt. 19 meter 24. Vrouwelijkskans. Maar eerst op de middelste schans. Sietse Bokma komt emotioneel op. Eigenlijk makkelijk aan voorbij kan. Zit goed in de stok. Ligt de stok stil en liep het nou goed. Die het nou goed voor voluit de richting. Hier dan waarschijnlijk niet voorbij. Maar een knappe afstand. Nou, richting die 19 hele meter zal ik het. Ik weet het niet. Ik ben nog even een beetje stil omdat ik wat twijfel. Ja.
Ja, ik hoop voor hem dat het binnen de sector is, maar zit erom. Sigrid Bokma bij de vrouwen. Hier komt Sigrid Bokma bij de vrouwen. Kent die nog een keer? En dit wordt weer spannend, vrees ik. Van Sietse dat dit het ook net niet is. Die 15:23. Daarvoor gaat ze net te veel uit de richting. Sietse Bokma, 19,15 meter. Nee, het is voorbij. 19,15 meter voor Sietse Bokma. Ja, maar is hij al uit de wedstrijd bij? Inderdaad met centimeters eroverheen kan gaan. Maar zo net kwam ze ook tot 15:10 en dat is het weer ongeveer. 19,24 meter, dat is de drompelafstand die natuurlijk anders voor haar. En daar komt hij net omheen. Dus het Sietse Bokma net maar naar die finale, joh, dat is jammer. Maar anders, nee, 14,97 meter voor Sigrid Bokma. Dene Grootherre kan nog steeds. Dat is dan sneu voor Sigrid Bokma, want ja, 15 had ze als eerste aanstaan. En dan ben je op dit NK gewoon zesde mee. Niet het geval. Dus dat is in ieder geval al een leuk spietig voor Sigrid Bokma, want ze zit raar in de wedstrijd verder, maar alles of niks. Gewoon krijgt net 4 genoeg. Om die 15:23 van Demi Grootherre te overtreffen. Hier komt Michiel Holly Zijnstra. Kan hij daar nog richting die top? Ken er nog een Friese junior maar bij? ik ben bang dat het nog net te snel gaat voor Michiel. En dan kan hij niet verder dan de tredde aanstaan. Die 1883 waar hij aan voorbij moet. Van Harmen Timmerarens. 1883, hè? 1883. Nee, dan weet en heel verrassend staan de Friese jongens op 1 en 2. En blijft het spannend voor wat dat voorspelt hier die spekkeper. Ik ben er vanzelf nog net. Ook die kan daaraan voorbij. Want die zit al 2 keer heel erg hoog. Een heel verrassende ontwikkeling in de juniorengroep. Nou, 3 keer is scheepsrecht. Dus Gerro gaat nu dan krijgen we Isbrand Galema weer. En die maakt natuurlijk nou ik aan de bak van die een mislukte sprong. Die een heel mislukte sprong. En dan maakt het wezen. Isbrand Galema in die stand. Ja, hij komt er aan. Isbrand Galema en nu maakt er terugbakken. Die gaat dat pakken. Die uitstekend. Ik denk dat het een hegenjoentje is en dat er voorlopig in elk geval bij de beste size komt. Want de rest zit er al in, hè? Ja, hij maakt door die nieuwtje 24 wezen. Dat is op dit moment de drompelaar staan. Dat liekt er wel op. Maar hoe 4 klimt er? Jontje 30 is van Arne Galema, zijn broer. Erwin en Jaco en Ria, die wisten dat ook al. Die zijn binnen. De top 5 qua klassement aangevuld met Frederik Kramer. Susanne Mulder. Nee, dat is bijzonder jammer. Dat natuurlijk niet lekker. Hier, aanschiet nemen. Trekje in 68 en Twakkenwiert. Sorry, dat zij als 8 19,67 meter. Ja, ik trok Susanne Mulder haar naam maar ken een streep die ken de finale net meer helden. Orne Galema op 6. Hij kan alleen Jontje meter 67 voor Isbrand Galema. Mijn stip op het derde plak. En die had nou dus in een hele goede papier om mee te gaan naar de finale. Ja, dat geldt voor alle 4 springers. Dat betekent dus dat Thomas van Middenno. Nee, Arne Galema. Arne Galema. Jontje 30, die staat nog op een wip. Uit te bouwen. Wordt het broedermoord of kan Arne dezelfde wat om verbeteren? Maar ik bedoel ermee, Thomas van Midden valt er nou uit. Ja. Die valt er uit. Dat die valt er nou uit. Arne Galema is nou de drompelaar de nummer 6 in het klassement. Had niet een andere nieuwe 30 keer, dan is Arne Galema eruit. Maar hij mag vanzelf nog springen. Dat Reinier het allerlaatste woord heeft daar. Die is ook als laatste natuurlijk mag gaan springen. Ja, Germ Terpstra, die staat naast hem. Waar je het eerst? Waar je het eerst? Je moet het eerst wel doen. Even Sjen. En als je een hele verre de eerste Friese leppers ben wel wend om even met elkaar aan te praten dat soms de beurten beginnen. Ik denk dat Germ Terpstra de eerste wordt. Ja. Alles of niks voor Germ Terpstra. Gaat hij nog mee? Ken die nog mee naar die finale, Germ Terpstra? Ook wel, maar houdt het inderdaad recht. Dat was mijn hij geeft de 4 uur koers. Nee, spietig. Toch een van de outsiders. Hoog zat hij zeker. Maar ja, een sprong boeten de sector, een wiersprong en nog een einde koers. Dat is voor de eerste junior leven dat net vergeten. Dat is in dit geval net genoeg voor de finale van het NK. Dan gaat nou die woensdag naar Arne Galema, want ja, de man in vorm die maakt het nou wel even dwaan. Wordt het kiele. Dat is altijd prettig. Hier komt Arne Galema. Nou een keer Riochtro zei erin, dat ligt erop, ja. Hij gaat nou Riochtro en dit is de eerste hardstone. Ja, hij hier het al beloofd. Zei, ben ik keer naar links gegaan, ik ben een keer naar rechts gegaan, ik ga nou een keer Riochtro.
En dit is duidelijk de eerste afstand van de wedstrijd. Nou, het is wel een prachtig staaltje, Freek. Hij heeft al voorspeld. Hij heeft voorspeld. Maar ja, als hij op dit moment in vorm is, Gerrit, hij doet gewoon wat hij zei, hè? Absoluut, dat is prachtig om te pure zien. klasse. Hoe vier is dit? Nou, dit is denk ik verder als Wisse Bubstra. Ja, dat denk ik. En dat is, laten we dat net vergeten, dat is de junior, maar de eerste afstand. Sorry hoor, Wim, maar we hebben 20 meter 83. Maak de handen op elkaar voor 20 meter 83. En hier is Fabien, die is goed in de stok. Nou Arne, hier is gelijk een keer links, een keer rechts en dan een keer rechts terug. Hij gaat hier weer omhalen, ik denk. Ik wil net per se stil te staan. Ja, deskundig en behendig uitgevoerd. Hij moet de zeepsprong. Pols wilde net niet mee in het rechterspoor, maar dat was er dichtbij. Bij een plekje dat er iets meer hingen kan. En nu weet ze. Ja, maar de finale moet ook in komen en daar zult aan wel verder maar te denken. Ja, maar tot nu toe gaat het nog net verder, maar ik denk al vanuit de wind er wat uit. dreiging van Fabienne Ja, ik kom nog een stukje wat naar links, 2 meter denk ik. En dat is een beetje Dus ja, in wezen ben ik in 20 meter sprongen. Ja. Nou lekker, de trainer sprong de beste voorlopig en op naar de finale. Ja, zeker nog draaien, maar nog draaien, maar je mag goed gevoel richting finale. Nou, de afstand van Fabienne die komt binnen 14 meter 72. Ja, Anne Galema, precies. Hij dacht wat er zei, maar die 20 meter 83 is in ieder geval nog wist van de finale. Dat is ken net niet mis. En dacht hij sowieso al een serieuze gooi richting de titel. Al hebben we natuurlijk een aangemeesken die daaromheen kennen. Want alle persoonlijke records van de finalisten die er nou voor staan, staan natuurlijk roem boven die 20 meter. Maar 2083 is lekker. Ja, Safir had er zelf dit seizoen niet zo vaak bij. Dit is een van zijn eerste sprongen. Zit in de top 4 van het hele seizoen. En dat bevestigt al helemaal zijn vorm. Nou, Hidde van Dam. Hidde van Dam, een van de Hollandse juniorentoppers. En die gaat naar de top 3. Die springt in de top 3, dat zit er dik in. Absoluut. Ik een jongen met een PR van 120 meter, maar die zit ertussen. Dat baltje dat hij doet 20 en een heel van Wisse. Hij doet het dan toch. Nou ja, daar zit het dit gaat dan nu een 70 centimeter onder. Dus dat zou dat niet komen op zo'n 89, 90. En nee, de tweede. Met Reinier Overbeek nog voor want die tweede afstand is nou voor Reinier betekent het dat het drempel weer wat hoger. Maar ja, Reinier Overbeek wat nog. En dit wordt zijn beste sprong in de wedstrijd tot nog toe. En dat wordt een verre sprong. Ja, hier is dan de tweede 20 meter. Ja, Erwin Timmeraar. Op naam van hem. En hij die stier op een wip bij die jongetje 52. Tweede plek in de wedstrijd. Maar Hidde van Dam, 19 meter 86 Wim. Ja, die beste seizoenprestatie. Hij nu op plek 2, Wisse op 1. Die is verzekerd van finale. En de Rutger Haanstra nu op 3. Het gevaarlijke plekje. Ja, we komen in dat beslissende deel aan. Demi Grootherre. Wat kent Demi Grootherre? Demi Grootherre, ja. Ik ben een hele knappe sprong. Uit de koers. Iets uit de koers. Zij is nog steeds de nummer 3, dus is al wist van de finale. Maar ze verbetert in elk geval net de 16 meter afstanden van Tessa Kramer en Marit van der Wal. Nee, die hadden maar die 1648 en 1644 wel even wat del zet. Erwin Timmeraar, dat is ze wel, 20 meter dus ze geeft mij naar de finale. En ook die mag er zijn Mooi natuurlijk. dadelijk wel heel interessant om op de tweede positie te liggen. Wat doet Reinier Overbeek? De torenhoge favoriet bij de junioren. Dan begin eerst aan die middelste scores denk ik. Want daar staat Jacco de Groot, de nationale recordhouder. Meervoudig nationaal kampioen. Echt ja, maar die is een polset. Dus oh ja, die is Broekstra die mij eerst nog. En die zocht dat Hidde van Dam, de niet correct, 19,86 meter noteerde. En dus daar de nummer 2 is. Dat betekent dat Rutger Haanstra de nummer 3 is met 1921. En we zijn nog steeds eerste. Oeh, weg aan dribbel. Derde sprong. Die dribbel blijft er wat in. Maar goed, nou ja, hij kon natuurlijk even weg hier. Gaat te water. Maar daar is nou het wachten op Reinier Overbeek. En dat betekent dat Jacco de Groot nou zo'n beetje wel klaar is om in actie te komen. En die is intussen aanzakken naar het derde plakje. Want Erwin Timmeraars noteert gewoon 20:44 en is daarmee tweede achter Anne Galema. Die gaat daar gewoon aan voorbij. Ja, eigenlijk de seniorengroep is echt helemaal losgaan. wedstrijden in Holland die meedeed stond. Jacco de Groot en Rian Baas, ze weten al dat ze finalist binnen. Maar die zullen toch heel graag met een dikkere afstand naar die finale te willen. 1990.
1998 kan het nog verder. Wat Jacob Het is betreft. toch een lekker gevoel wezen dat je weet dat je in die finale binnen, dat je straks nog 2 sprongen te gaan hebt. En daar is de aanloop. Trede voorrondersprong van Jaco de Groot. En dit gaat al een eind verder, hè? Dit gaat al een eind verder. Ja! En ook even richting de 21 meter. Oh! We worden donker. Ja, wat is dan, Kop over kop over kop. En dat giet dan ik nog vlug en dan toch een rondroe heen. Die daar een... Maar gelukkig gaan we van Aanek dat hij nog lang net op zijn eind weer. Dat denk ik ook. Dan gaan we hier waarschijnlijk voorbij. We De komen hier 21 nog toch meter. echt richting die 21 meter. Ik ben benieuwd of we die En ontikje of net. Tessa Kramer Denk het bij wel, de denk het wel dames haast. weet dat ze de finale binnen heeft en weer in strijd moet. Want het met, is roem Mark verder van als der de Wal. 2083 Net als op van het FK. Arnhem. Dat was natuurlijk een heerlijke strijd die aan elkaar voorbij gingen. Maar goed, ze weet ook, Marit van der Wal kan zomaar die 17 meter neerzetten. Het is aan haar. En wat gaat Reinier over? Dat moet ongeveer in Spanning 21 daar wezen, bij de maar- junioren. Jaco de Groot, 21 meter Ja. 19. Mag ik een 21 meter nieuwtje voor Jaco de Groot. De eerste 21 meter is een feit. Oeh, Reinier Overbeek. Ja, die mat nou, die mat nou. En die gaat er net doorheen. Ik denk, ja. Maar hij gaat wel mee naar de finale. Goed er dat docht, Freek. Dus just hem gewoon vechtje in die stok. Ik mat die finale. Tessa Kramer, wat doet Tessa Kramer hier? Tessa Kramer! Die gaat volgens mij enkelgoaltje in. Zo, ja, de strijd is weer begonnen hoor. Tussen Tessa Ze en jouwt het Marit. net al. Het Want zit dit er heel is het weer in. En nipt nou liep het dat verder ik krek dan de werd. 16. Nou, Tessa Kramer. Van Marit van der Wal. We kunnen krijgen net Zo. zien wie is nou Maar oerbalse wat heen komt of er voor krijgt Reinier net. Overbeek? Is het verder dan de De 1921? stok wordt Dat een is het. superwedstrijd 19 verlopen. meter 78 Ja, ik zit echt heel voor lekker in. Reinier Overbeek. Ja, maar En dan genieten. gaat wederom net En dan als mag de vorig jaar finale als nog derde beginnen. mee in die Ik wil finale. alleen maar beter En dan is er nog niks beslist, Ik zou Johan. zeggen, Zo zet is dit het. door en volgens Ja. mij zullen we straks misschien Dit wel was de het eerste centimeter scenario van Tessa wat Kramer. dat Wisse is Broekstra mooi, waarschijnlijk dat niet is voor ogen had. Maar Zo'n succes. wat eigenlijk wel Ondertussen is het duidelijk wel zou zijn. zeker dat Reinier Ja, Overbeek Reinier mij had hier dat tegen wel finale. voor. Die zet Jontje Tessa met een Kramer. 78 del en hier tegen mij als 16 stredder naar de in de finale buurt van haar bij de persoonlijke junioren. Dat record. heeft zelf nodig. En Wel zet heel Marit sneu voor nu Rutger weer op Aanstra, 2. want die valt er En nog maar uit. het weet, Ja. om de druk in de finale niet te hoog te leggen, kun je het beter dan nu. Maar weer die hadden aan de hoed duur zaken verkocht. stellen. En met die nieuwtje 21, de vierde plak, Nou, had in hij die tweede prima gevecht, partij, wordt jong. het misschien ook langzamerhand tijd om het schandsrecord even te noemen. 17 meter 14. Want als de dames zo doorgaan, ja, dan gaat het toch wel... Nou, Santje kant op. meter 14, We kijken bij de een beetje senioren om naar Eerst bij de Jan Baas. vrouwen Hij heeft even het gezien. skansrecord. Dat zal dan van Dimfie Baas van Rooyen wijzen, dat klopt het. 19. Vorig jaar zou dat Ja, goed zijn voor in zilver. deze vorm Vorig kan jaar dat wel stond eens Jaco ook op heel zilver. gevaarlijk worden. Rian Baas, wat kan hij? 16 meter hij blijft 67 voorlopig noteren we even, voor aan de Tessa verkeerde Kramer. kant van de score En, met daar deze mijn net nachtsprong. gewoon een leiding hoor. 19 meter 72. Dat Rian Baas. weet ik hoeveelste plek Ja, in de Nieuwtje wedstrijd. 22 is zijn eerste sprong wie genoeg voor het vierde plak. plaats in Hij de gaat dus wedstrijd. mij naar de finale, maar voorlopig op eerbiedige afstand van de rest. Want Jaco de Groot is voorlopig de beste, 21 nieuwtje. Dan Arne Galema, 2083. Tredde Erwin Timmeraars, 2044. En dan pas Rian Baas, mijn nieuwtje, 22. En de nummer 5. Ja, dat is dan toch... Ja, finalisten zijn bekend. We hebben hierna weer een Sjen pauze. Isbrand En er zal Galema. er ook gevreesd worden. Dus dan hebben we 2 Galema's in de voordat we finale, met de hè? finale beginnen zal er een pauze zijn met een... Benader je dat gevreesd zal het worden. eind van de Dus dat ook derde weer ronde. voor u als, Er publiek. is nog één vrouw Dan gaan we die eens in kijken actie naar komen Marit mee. van der Wal. Marit van der Wal. Sowieso Kan verzekerd die van de fotwerren finale onvoldaan op natuurlijk. die Kan ze vierste meteen sprong? afgeven op Tessa Nee, Kramer. nog Nee, net. Dat lukt niet in deze sprong. En Dan gaat is het ik eruit. daar Betekent het dat Tessa finale Kramer field als beste de bekend. finale gaat. Daar Als achteraan eerste Marit Tessa van der Wal Kramer, en 16 Demi 67. Grootherre. Tweede Marit van der Wal, 16 54. En derde Demi Grootherre, heel knap hè, 15 27. Dan Dat doen we is nu een de pauze, denk ik, Wim. Jij damesfinale. bent, even En dat meer betekent van de dat organisatie. we hier in Linschoten even een kwarte onderbreking krijgen. De meesten kunnen even wat drinken nemen. Het zou best kennen dat zometeen nog even vreesd worden. Dan Want gaan we beginnen met de finale. Het is, dat betekent dat wij al onze apparatuur hier wij helemaal moeten. aan het begin van de finale. Prima. Ik jou graag het woord even nog, Gerrit. Het teken van de wedstrijdleiding en volgende Ja, week- De trekker maar je del, Gerrit. Dus, Ja, ik zag dat Ja, hoor. die collega's hier van de radio en Freek die nu ook op die zit, die moeten de tafel daarbij hebben, want
Daar komt de trekker voor om dadelijk het zandbed te vrezen. Ja, nou goed, de finale wees nog wel op. En wel opvallend vanzelf dat bij de junioren dat je toch precies de treien meesten die van tevoren elk de favorieten binnen. Die ging ik mij naar de finale, maar wel in de orenvolgorde. Wisse Broekstra, de nummer 1, maar Hidde van Dam erachter in het Holland en Reinier Overbeek. Nou, dat is ook een hele spannende strijd. Ja, Jacco de Groot, ja, net op voorhand natuurlijk toch altijd won de favoriet. Omdat hij zijn circus had. Ik dit hier al een keer hoe die 22 meter. En nou weer als eerste die finale in 21 meter jongetje. Maar prachtig mooi dat Arne Galema daarbij zit. Rian Baas en Erwin Timmerarens. En ook Isbrand Galema. Een prachtig mooie strijd die dus daar te wachten in de finale. Het publiek hier even wat om drankjes. Wij zullen realiseren of we nog even vinden kennen om nog even mee te praten over die voorronde. Kiel eerst even naar wat zweerplaatjes hier af. Zelf ik even een bakje thee, een bakje koffie halen hier. Een liedskwartier gaat de wedstrijd weer verder. Wij belt dus zodra we in beide microfoon gaan. Als je het doet zo, dan voel je het direct. En als je zo het probleem is, misschien moet je stijgen. Ja, maar dan kan ik meer kijken. Ik zie dat het probleem is, misschien moet je stijgen. Ja, dan moet je toch hebben dat het uit het is niet onze stijging. Dat ik toch heb. Dat regel jij man.
van het derde.
myself today to see if I still feel. I focus on the pain. Ja, hier zijn wij weer. Het lijkt erop dat het freezen afgerond is. Vooral de landingsstrook voor verre sprongen is nog een keer goed onder handen genomen. Ik heb ook het idee, ja nu zie ik de vlaggen net weer even wapperen Johannes, maar ik heb het idee dat over het algemeen het iets minder waait dan aan het begin van de wedstrijd. Ja, het gaat wat met vlagen. Ja. Maar ze kunnen ermee omgaan. Kennelijk. Ja. We gaan de finalisten niet voorstellen op de punt van de schans. Maar misschien is het toch even een idee dat we in ieder geval de namen noemen. En dat u per groep even een aanmoedigend applaus geeft aan de mensen die zo meteen de finale gaan springen. Ja, ik denk ook dat het... ik weet niet wat het TC ervan vindt, maar dat we gewoon ook dat ze zich klaarmaken. Dat we ook direct verder gaan met de finale. Ja, de handen staan al omhoog. Alle vrijwilligers graag op je plek, want dan kunnen we beginnen met de finale. Ja, en dan stel ik de finalisten gewoon zo even voor. Ja, dan hebben we aan de finale technisch koert even al net hier. Dus u zegt ervoor als je op interview ziet, dan wacht je dat het in ieder geval op een gesprek in de pauze die er weer. Die pauze die nog haast voorbij is, want het zonnebed is vrezen. En we beginnen dadelijk met de finale. Er is net een voorstellingsronde hier op de schans. Maar wij kunnen zelf wel even de finalisten opnemen. Beginnen we allereerst even met de jonkjes. Daar is Herman Houdijk als stredder in de finale, of Verre Houdijk in de stredder in de finale kwam bij sectie 90. Harmen Boogaard, centimeter 8. En Brent top 3 bij de junioren, Reinier Overbeek, Hidde van Dam en Wisse Broekstra. Ja, dit zijn de namen die het moeten gaan doen. Brent Monsma stredder de met centimeter, of is eerste hier met centimeter 71. Dan bij de Famkes, daar hebben we Gemma van Oosterom met 3,46 meter als stredder de finale in. Jelske Terpstra met 3,84 meter de tweede. En Hanneke Westers, de grote favoriet voor Overzelwijk, met 4,47 meter als eerste ik die finale in. Dan naar de junioren, daar toch in feite vooral de favorieten, maar een beetje in een verschillende volgorde. Als derde de finale in Reinier Overbeek, maar 9,78 meter, de grote favoriet.
Dan Hidde van Dam, 19,86 meter. En dan Wissebroekstra die maar die eigenaardige sprong geweldig uithellen en 20,50 meter del zetten. En daar maar als eerste die finale ingeert. Daar moet ze nog maar eens even hoe Hennessy te komen. Dan hebben we bij de vrouwen een prachtig mooie spannende strijd. En ik de drie favorieten vrouw zitten daar in de finale. Ik in een beetje hoor volgorde. Demi Grootherde is bij 15 meter. Zo'n 20 vanuit Holland de nummer 3. Dan Marit van der Wal die 16 meter 64, 54 del zetten. En dan Tessa Kramer met 16 meter en zo'n 60 als eerste finale in. Ja, dan bij de topklasse. Dan verrassend toch wel. En ja, ik wil een jongen die natuurlijk niet dat wel kent. Als zesde de finale in Vreekramer. Maar 19 meter 53 vanuit de eerste groep. Dan Isbrand Galema die 19 meter zo'n 60 del zet. Rian Baas 19 meter 22. Dan Erwin Timmerarens met 20 meter 45. En als tweede de finale in Arne Galema met 20 meter 83. En Jacco de Groot, de recorder van het Nederlands record, die keert als eerste de finale in met 21 meter jongetje. En dan hebben we die eerste sprong al. Geran Houdijk. Geran Houdijk die zet hier in één keer de hele jongensfinale op een hasses. Want ja, die Santje Jensandrig van Brent Monsma, dat weer natuurlijk een hele mooie aanstaan. Maar dit kan wel eens een best eind verder wezen. Hij is wel een baltje, Freek. We moeten het even aanwassen, want het baltje lijkt net altijd goed naar het vrezen. Maar dat het 4 is, dat is helder. Maar dat heb ik nog niet bij deze sprong. Maar heel goed begin dus hier voor Ferran. Gemma van Oostrom staat op de schans. Een meisjesdroom. Je eerste Nederlands kampioenschap op de grote schans en dan meteen in de finale. Al zeker van brons. Er kan alleen nog maar wat bij komen. Als de finale begint, dan belooft dat wat. Ik ben benieuwd wat er op het boord komt voor Ferran Houdijk. Santje Sanenjondig, de nieuwe leider. Nou, bij de Famkes, daar begint het wat voorzichtiger. Gemma van Oosterom, die begint mij een wietsprong. Maar ja, die moet ik een dik persoonlijk record springen. Bol zij hier eigenlijk de titel nog pakken. Ferran Houdijk, uitstekend. Nou, Freek Kramer is de eerste senior. En die houdt het bij een droegpak. Laten we dat zeggen, die nieuwtje 53 in zijn eerste sprong. Dat weer precies genoeg om als nummer 6 de finale in te gaan. Maar hij had nog één sprong om daar nog een wat mooier feestje van te maken. De broer van Tessa, de tweede Kramer in de finale, hier op het NK. Dus ja, die familie dochter prima. Maar ze willen er graag wel wat eremetalen omheen je verzamelen. En bij de meisjes gaan we verder met Jelske Terpstra. Die weet dat die 14-47 is nog niet enorm scherp van Hanneke Westert. Knap die finale hier met 84. Harme Boogaard, nee, die verbetert hem net. En die staat nou in een tredde. Gang als tweede die finale in met die centimeter en 8 centimeter. Maar ja, zijn maatje Ferran Houdijk, die gang daar roemel in. En dan weet Brent Monsma dadelijk, ik weet er Thijs. Dat in ieder geval. Ja. En nu geldt toch ook alleen maar krijgen we 3 Friese deelnemers op het schaatsen. Op de middelste batten. Toch nog naar die finale. Isbrand Galema. Bij de Famkes. Jelske Terpstra. Ja, die maat oer die 14-47 in. Als Hanneke Westert voorbij wil. Hanneke Westert 15,5 gaat springen. En Brent Monsma. Ja, die had correct jongen. Dat zijn concurrent Ferran Houdijk Santje Sanenjondig leert in de finale en daarmee voorlopig dus de nummer 1 is. Jelske Terpstra. Wat kent Jelske Terpstra? Nee. Moet ze wel omhoog blijven kijken, maar ze ziet al dat ze uit de richting. Ze stond even mooi stil, maar giet als skeef en zocht dat het de vierde sprong er net in zit. En blijft Hanneke na 1 ronde aan de leiding. Dan ben alle eigen rechten op Isbrand Galema. Ja, die man, als er het op een heupen had, kan er sam maar over die 21 meter springen. Maar komt dat er een keer uit? Isbrand Galema, nee, hij had nou de stok wat de 4. Weigert te volle en had dus nog 1
sprong te goed in de finale. De man die van de week een prachtige demonstratie joeg met de Friese speerpols. Hij wint het klassement. Hij wist De kletsie. De kletsie, ja. Waarvan ze vroeger dachten dat het steek van de kersenstander weer. Maar uiteindelijk bleek dat een wapen te wezen en een pols. Ik weet dat hij de reportage zien had, maar in ieder geval... Het is een mooi voorwerp en Isbrand Galema demonstreerde hoe ze hem vroeger broekten. En natuurlijk als Jepper is er zeker geschikt voor. Janske Terpstra, 12 meter 59. Brent Monsma. Met Hanneke Wester, ja, dan spring je Santje in zondag en dan ga je in ieder van het CN-wedstrijden won. Maar ja, dit is het NK. Je bent alleen nog de allerbeste. En het is al heel knap dat Brent Monsma hier in die finale zit. Maar hij begon als leider in die finale. En zocht Ferran Houdijk hem voorbij leppen. Kan Brent nog eens een keer zo'n goede sprong produceren? Brent Monsma, kan die nog eens een keer zijn vier? Nee, hij loopt hem nou scheef. Gaat te vlug. En dus blijft hij voorlopig staan op het tweede plak. Het zag er even dreigend uit, maar toen ging hij scheef en ja, dan werd het niks. Daar gaan we verder met ja, de en dan Hanneke Wester denk ik eerst aan beurt bij de Vamkes. De dame die tot Bob Oor stiert en hier als grote favoriet stiert. Ja, hoe vier kan ze komen? Dat is vaak de vraag. 2050, dat is gewoon een hele verre sprong. Hij kan nog verder. 4 gymnasium zitten. Het meeste heb je gedaan. Het is niet een lullige afstand van 19 meter. Een enorm talent. Het is nu gewoon aan Reinier. Laatst hier bij de Vamkes. Bij de meisjes, Hanneke Wester weet dat ze goed op koers ligt, maar wil natuurlijk veel verder dan die 14 meter. Maar hij steert hem alle vrouwen eruit te springen. Dat komt er op del, maar hij is zontje met de 63 als persoonlijk record. Eerste finale sprong van Hanneke Wester. En zit er voort een verbetering in. Hanneke Wester, nee hè? Nee. Die liet het echt nog even spannend, want die verbetert haar echt net. Bloedvol de nummer 1 op nota, maar had nog 2 dames in de wachtkamer zitten die er beide nog wel in kennen. Wester houdt het spannend. Niet helemaal gerust op zijn. Zo gaan heel voor de spanning naar die eerste scores werd Reinier Overbeek hem kleermakkend. Want ik denk dat hij nou als eerste aan de beurt is. Reinier Overbeek op die eerste scores. Ja, de man die het alle records breekt. 6 keer Nederlands kampioen bij de jongens en de junioren. 21 meter 38 als eerste afstaan. En hij doet het vaak in die laatste sprong. Nou ja, hij had er ook nog 2. Maar hij is net wend om te beginnen in de finale, hè? Nee, dat is er absoluut net wend. Sterker nog, hij is er bij ons op nipperke inkwam. Dus ik denk dat hij toch wel even een keer slikt had, Joert. Maar goed, als het er is, dan is er vaak ik op zijn best. En daar komt er aan. Maar nee, deze sprong net. Dus hij liet alles omkomen op zijn laatste sprong. Nou, dat kan bluff wezen, maar... Het wordt er net makkelijker op. Nee, ik denk net dat Stefan Sprekkenmeist. Het zou een hele merkwaardige primeur wezen, want het zou zijn eerste NK wezen waar hij geen kampioen worden zou. Dat er net wint, ja, dat is toch wel een statistiek. Daar hel je de krant net mee. Reinier geen kampioen is dan nice. Ja, Rian Baas, dat is ik zo'n jongeman bij de senioren die dit seizoen al ook gruwelijk 4 leert had. Echt al 2 keer Nederlands kampioen geweest is. Maar nu voorlopig gewoon op het 4e plak staat jaren. Dat zei toch wel wat over het niveau. Maar dat maakt niet uit, 16 meter 30. Dat, maar de wien is lezengang. De omstandigheden liet je haast ideaal. Daar stiert net volle wie meer. De leidster in het Hollandse klassement. En we kijken eerst naar Rian Baas. Ja, die hebben wit ongeveer wat te steen, maar ja, dan gaat er nog dat je er goed in komt. Goed in die pol springen, want dat is zo belangrijk, die insprong. Mooi vervolg in de polstok. Ze nemen de tijd. Want Demi Grootheden zit echt kleren. Rian Baas jocht even op zijde. Nee, de Hollandse kopvrouw. En het wordt Demi Grootheden. Die zal als eerste nog springen. Ja, die moet haar zelf ook goed treffen. Goeie insprong van Demi. En weer een goede sprong, maar nu had ze te volle wegen. Ja, ze had een persoonlijk record van 16:30. Dus die moet er dik omheen en wil zij nog een plakje stijgen bij die vrouw. Heeft ook Hidde van Dam bij de
Ziet ik even 3 ging in. Maar ja, dat je denk ik ze koem net meer jocht krijgen. Dat springt wel een goede wedstrijd, hè? Heel die door die 50 meter. Dat is ja, prima. prachtig. Maar in dit geweld is het gewoon net genoeg voor de titel. Rian Baas. Wat kan hij in deze finale? Kan hij de stok een keer uitklemmen? Kan hij nou recht hoe gaan? Rian Baas, die maakt er echt van werken. Maar hij pakt toch nog een heel eind. Verbetert hem wel. Maar net genoeg voor de leiding. Dus ek Rian Baas liet het op de allerlaatste sprong omkomen, Gerrit. Het is wel een finale waar van alles in zit. Ja, vraag is dat er eventueel al hoe die sprong van Arne Galen maar heen giert. Dat moet ik nog zien, maar we zullen ja Gerrit. Die is die Hede van Dam bij de junioren. Hede van Dam bij de junioren. Geert Hede van Dam hier over alles en iedereen heen, hè? Jazeker! Oh, ja, hij is een grote outsider. Maar hij maakt het hier fantastisch weer, hè? Die krijgt niet 86, maar hij gaat hier nou oer die 20 een hele meter heen van Wisse Broekstra. En dat is een dik persoonlijk record, want hij kan nooit verder als 20-32. Maar daar komt een heel vet PR op het boerdalen. Hidde van Dam. Hij springt de prognose zo ver. Jongen. Ja, deze man die doet iets wat hij natuurlijk altijd van dromen als je deelnemer bent. En die zet voeten dadelijk Wisse Broekstra en Reinier Overbeek wel verschrikkelijk op scherp. Want hier springen je net samen meer doorheen. Absoluut net. Het weer van Wisse Eccles in eerste sprong. 20 meter 84. 20 meter 84. Een heel dik persoonlijk record voor Hidde van Dam. En die neemt hier een voorschot op zijn eerste Nederlandse juniorentitel. En dan wordt de afstand inderdaad van Wisse Broekstra ook weer een stukje verder. Ja, mocht al Reinier Overbeek die titel toch nog. Ik wil eerst even naar Marit van der Wal. Want de wedstrijd gaat terug. Wat kan Marit van der Wal? Nee. Die blijft voorlopig op het tweede plekje staan. Maar laat het aankomen op een laatste. Ja, en Wisse Broekstra zit dan nooit zijn 4 best. Die had een PR van 2022. Dat die er al bij de jongens. Heel goed op weg te gaan daar naartoe. Ja, dan sta je van blok. Zeldzaam heeg niveau bij de junioren hier op het NK in Linschoten. Ja, Rian Baas die zet 20 meter 34 del en bloot daar eigenlijk gewoon maar op het 4e plekje staan. Ja. Verbetert hem zelf wel iets, maar net in klassering. Zijt wordt door het niveau. Dat is goed hier in Linschoten. Maar die 20-84, wat bijzonder, daar komt. Erwin Timmerarens. De nummer 3 in het klassement. Erwin Timmerarens en die bloedt op het tweede plak staan. Die zit heel dicht bij het kritieke punt van de pols. Ik ben heel benieuwd wat er in de laatste ronde nog gaat gebeuren, terwijl de voorlaatste nog niet eens afgelopen is. En wat wordt het antwoord van Wisse Broekstra? Bij de junioren. Alles op zijn kop zetten. Kan hij nog een keer exploderen? Wisse Broekstra. Nee, net in deze sprong. Deze stok staat te ver. En kan deze er niet aan. Ik wist hem, maar het altijd nog wel de titel pakken wel uit in de laatste sprong dan. Aan de leiding naar de eerste ronde bij de junioren met 20 meter. Een finale voorlopig om de vingers bij aan te slikken. Want we gaan alle keer alweer positiewisselingen zien en verbeteringen. Maar nog niks is uit eten. Arne Galema mij beziekje. Bij de dames. Om zien 2083 laten we net vergeten dat er krijgt een junior weer die het verder sprong. Begint met 15 meter 14. Om die 2083 on te scherpen, want hij zal echt hier graag over de 21 meter willen. Ja, wil hij winnen, je, is dat nodig. Ja, de jongens en de junioren gaan wel heel vlog, want die binnen maar hun seizoen nou weer klaar. De vertrouwen van de jongens en treien, maar bij de topklasse maakt er nog 2. Dadelijk als eerste Arne Galen, maar die de stok nog aan het klaarzetten is. En bij de dames is Tessa Kramer als derde aan de beurt. En dat is ik de laatste van die groep. Dus dan krijgen we aanstaan nog Jacco de Groot in de topklasse. En daar zitten we vast dan in een wachtje voordat we die laatste ronde springen. Dus Tessa Kramer in de vorm van haar leven. 2 dikke 16 meter als. Ze zit dan maar vlak onder haar PR. Maar haar grote wens is om die centimetergrens een keer te opbreken. Nou Tessa, dit is misschien wel het mooiste podium om dat te doen. Tessa Kramer, eerste finale sprong. Had zijn best een mooi staan. Oeh, het zit er tjen aan. Nee, Wol bloedt zij voorlopig de beste vrouw. Met 16 zo'n
61. Maar de tweede en laatste finale ronde, die zal het sluitsel brengen, Is Matte. het klassement nog te pakken, de FK en ook in het Heideskip afgelopen Arne Galema is weet hij ook dat hij maar één ding hoeft te doen, namelijk toch weer een goede heel sprong vier van te springen, maken. 21 Maar het meter, zit dan om niet Jacco over de de Groot van dat eerste plak uit te kukelen. Ook zijn nek Tweede opende stiet er hij al, echt wel 2083 daar, is ik voor hem vuurwerk een top 4 met 20 notering van meter, dit seizoen. 86 of 83. Weer nog lang net Nu optimaal. moet u een stukje verder. 21, En 19. dus kon er nog wel eens wat Hij meer weet in het vet dat dat zitten. erin zit. Eerste finale sprong van Arne Galema. Oeh, kan er een moorderen punt krijgen? Nee, nee. Petje Blue droeg. Dat redt er dan wel op. Maar voor de rest moet er hem heel vlug omstroepen, want hij moet dadelijk gewoon weer in actie. En dan van de allesbeslissende laatste finale sprong. Ja, en Tessa Kramer zelf, die wil wel grauwen die centje meter, maar ja, die stiert nou wel bovenaan. En als ze die titel hier pakken koer vanzelf, dan is hij sowieso goed. Absoluut. De rest van het deelnemersveld nog 1. Het gaat eerst om titels en dan om afstand. Ja, dat kan de burger moed geven. Jaco de Groot. Ja, dan moeten we dus nog op die topklasse even wachten, want dan moet Jacob de Groot zijn pols nog kleerzet worden. Ja, als je die snapt hoe het werkt, die had het hele podium voor hem al innig. Al het publiek, alle camera's staan op hem richten. Ja, hij heeft toch wat wedstrijden. En zei jij dat in de finale. Maar als die er is, dan is die er ook. Maar de heren van Dam, die zetten hier de jaren wel hulp op de kop. Ik moet het nog zien, want 20 meter 84, dan steen je wel scherp. Ja, want Ranier Overbeek is maar 21-38 wel de 14e junioren ooit. Maar de rest is Safir nog nooit west. Nederlands. Ja, op die middelste batten, daar staat Theo van Koten de pols te zetten. Dat zou Dus de veteraan van de Poolse Bond Holland die een heel soort leppers assisteert. Hij weet precies van al die jongens hoe vier dat die stokken steenmatten, hoe vier dat het uit de haan is. En in dit geval zet hij dus de polstok clear voor Jacco de Groot. En Jacco de Groot die hoeft hem alleen nog maar te concentreren op zijn eigen verhaaltje wat er nou dadelijk aandraaien moet. En bij hem zal ik wel eens een keer wat door de gedachten zitten, want in 2011 sprong hij ook 21 meter in deze finale. En tocht hij dat hij Nederlands kampioen weer, maar toen weer er ene Bart Helmholt die daar nog even achterom mocht. Die sprong je toen 21-50 Nederlands record en de Nederlandse titel. En dat is Jacco net vergeten. Hij moet dus rekening houden met uitzitters en waarom zo Arne Galema dat net doen kennen in zijn laatste sprong. Hij zal hem dus zelf graag verbeteren willen. 21 jongetje is natuurlijk een prachtige afstand. Maar er zijn zo'n fjouwer man die dat echt kennen, dat witter. En Sandai is het. Er wordt 4 lept. Jacco de Groot, de veteraan van de Poolse Bond Holland. De enige die dat ook doet, hè, is die Pols Satellite. Nee, de Hollanders doen dat vrij vaak. Daar hebben ze Theo voor. Voel jij de spanning mee? Hier is Jacob. Ken hij voort en dadelijk? Nee. Hij weigert echt te volgen. Die komt net door het derde punt. Er moet natuurlijk ook risico's naam worden. Hij kent het ik doen, want hij is dit de eerste. Maar we beginnen de allesbeslissende laatste finale ronde hier op het NK in Linschoten. Vanaf nu wordt helder wat mij eremetaal hier vertrekken mij. Ja, en in principe is in een aantal klassen de volgorde nog net echt verloren. De topklasse en de famkes bijvoorbeeld. Maar bij de jongens natuurlijk hebben we nog wel een nijkoprenner. Met Ferran Houdijk, die mij centimeter zo'n de leerling nog maakt. En bij de junioren is het net meer Wisse Broekstra, maar die 20 meter. Maar Hidde van Dam, die met 20 meter 84 onder de leerling gaat. Ja, die Ferran Houdijk die stiert alweer klaar voor zijn laatste finale sprong. Ja, heerlijk. Die Santje 90, dat is maar correct onder zijn persoonlijk record. Dat zit op 18 zien. Maar ja, die had nog een lekkere extra finale sprong. In een wetenschap dat hij misschien samen Nederlands kampioen worden kan. Ja, en dat was het beste voor dit moment. En dat leert lekker. Niet anders dan tevreden zijn. En met op zo'n kop van 1810 kwam hij daar toch zo net dichtbij in de buurt. Ja. Gemma van Oosterom, die het misschien eerst, of wordt het toch bij de jongens? Nee, het wordt Ferran. Ja, dat Ferran. Ferran Houdijk, ja, ze geven het tegelijk natuurlijk. Ferran Houdijk verbetert hem net. En Gemma van Oosterom besluit dit NK, maar zij wint heel verrassend een keurige bronzen medaille bij de Famkes. En dat zal veel als een haardprijs. En Ferran Houdijk, ja,
Dat kan nog steeds goud worden. Uitstekende wedstrijd gesprongen. Ja. Freek Kramer van het Heidenskip. De nummer 6 in de seniorenfinale. Ook die had een PR van 4 uur de 20 meter. 20,79. Maar Freek Kramer moet wel boven hemzelf uitstijgen. Wil die Safir komen als Jacco de Groot vanzelf, maar die 21 jongetje. En hij is net zo krut. Hij zal die pils toch ik wat minder 4 steen haar Freek. Dat is ik zo, maar als er joch gist en moet klimst, kun je toch een heel eind komen, hè? Dat heeft u wel in zijn man. Had er hem nou goed staan, Freek Kramer. Hij staat aardig goed, ja, die stok. Kinderen top bereiken, nou krijg net. Ik denk dat er hem nou al wat verbetert. Maar toch net een onaardig NK, hè, van Freek Kramer. Hij zal, hij misschien hopen op wat meer. Misschien dat de krek over die 20 meter heen giert. Dat is voor hem toch wel een mooie sprong. Precies. He, maar als je bij de beste size van Nederland hebt, nou, dan heb je een beste nooit draait. Dan heb je prima daar gewoon en dan is er niks om te klaaien. En hij kan misschien toch feest, want zijn zuster Tessa die staat nog op goud voorlopig. Had sowieso een medaille, maar de kleur moet nog even bepaald worden. En dat zou best wel verrassend zijn als dat gebeurde. We weten dat ze 4 kennen, maar ja, nou aan de kop bij de vrouw hier. En mogelijk die Hollandse titel voor de Nederlandse titel voor de eerste keer ophalen. Er staan 2 mensen klaar op een skans. Bij de Famkes is het Jelske Terpstra. Dat wordt de verschil tussen wordt het zilver of wordt het toch nog goud. Ja, en bij de jongens, Harmen Bogaert. Staat nou treden. Ken die misschien Brent Monsma nog voorbij? Harmen Bogaert? Wat ken Harmen Bogaert? Oeh, nee. Het wordt wel ter hoogte van het blauwe balletje. Nou, dat liep het. Dat kunnen wij hier net beoordelen, maar het is Jeltske best Terpstra. Bij de Famkes. Jeltske Terpstra. Nee. Dat betekent zilver voor Jeltske Terpstra. En dan weet Hanneke Terpstra al dat zij voor de 2e keer op Riegen Nederlands kampioen bij de Famkes is. Maar de tweede titel op rij. Ja, Hanneke Wester die nou op skans stiert. Nederlands kampioen, de eerste waarvan we het zeker weten. Voor Frederik Kramer trouwens een afstand. Zilver dus voor Jeltske Terpstra. Echt een prima resultaat. Maar Harmen Bogaert. Kijken naar de tweede afstand. Ja, wat doet hij? Die springt ex-equo, Santje San 90 en dan gaat het om het tweede afstand. En die had hij. En dat is Santje 08. Ja. En dan zou hij op goud staan. Dan zou hij op dit moment echt een leerling oernemen. Ja. Onvoorstelbaar, wat is het in die jongensgroep toch spannend. Ja, nog maar Brent, maar zijn Santje hier zouden die maar dus oer die Santje zo'n 90 hinnen. Die is in één keer treden. Die is no treden. En Ferran op 2. Onvoorstelbaar. Wat een spanning in die jongensklasse. Vaak meegemaakt op een NK. Ex-equo. Isbrand Galema. Op die middelste skans. Isbrand Galema, wel met centimeters. Kan Isbrand nog 1 keer uitheljen? Dat zit er net in. Daarin Isbrand Galema besluit dit NK als de nummer 6. Want Freek Kramer noteerde 1981 en passeert dus Isbrand Galema 1967 is zijn eerste afstand. En hij wordt hier 6e. En het maakt dan ook niet uit met welke afstand. Maar de 1447 en dan wordt het zal zich alles willen verbeteren. of niks. Nou, niks is net het juiste woord. Brent Monsma bij de jongens ging als leider de finale in. Stiert intussen op het derde plak. Maar had als grote voordeel dat hij nog een keer springen mee. En bij de jongens. Ja, en waar gaat het nou weer eerst? Want Hanneke stiert exact goed als kleer. Hanneke Westert. Die is al kampioen vanzelf, dus die hoeft alleen nog maar heel vier te springen. Hoe die titel hoeft ze net maar in te zetten. Zou ik iets verder gaan, want zijn tweede afstand is minder. Dan die het wordt Brent. Oh, dit is de 771 natuurlijk. Ja, natuurlijk. Brent als Monsma is in de laatste finale sprong. Kan hij nog 1 keer een ongeval doen op dat? Nee, dat kan het. Het lukt hem niet. Geven naar Hanneke Wester. Wat kan Hanneke Wester? Kan die haar nog verbeteren? Hanneke Wester, jazeker. En zij wordt voor de tweede keer op Riegen Nederlands kampioen. Verbetert haar na een sprong roem over de 50 meter. En goud voor Hanneke Wester. En de grote verrassing, ja, die voel krijgt bij de jongens. Want Harmen Bogaert, die als nummer
de finale ingang, tweede kant te lezen. Wint uiteindelijk met Santje Sonnenjondig, ex-Eco met Ferran Houtdijk. Die pakt het zilver omdat zijn tweede afstand minder is. En Brent Monsma debuteert op een NK, toch echt met een hele mooie bronzen medaille. Vind ik ook, want dit is 5 Ja, en dan nog even naar die climax daar, Freek. Want het is een mooie sport, maar nu nog een traaien plakken werd het nog ken. 0-8 voor Hanneke Wester. Nou, Wiels, we noteren nog voor Hanneke Wester 15-08. Dus zij sluit in stil aan de eerste afstand in haar vierde finale sprong. Ja, en ook komen we echt bij de allerlaatste medailles die er nog liggen. De spanning stijgt. Rian Baas bijvoorbeeld, op de middelste bad, hè. Twak in Nederlands kampioen, stiert gewoon vierde. De beste wint. Maar kan in iersprong alles op een kop zetten. Overbeek, titelverdediger. Ronde NFM. Maar ja, daar komt Rian Baas als eerste. Rian Baas natuurlijk. Rian Baas is in laatste finale sprong. Nee, zeker net. Nee, hè, en dan is dat een daverende verrassing, want hij weer toch wel misschien wel de favoriet en eindigt hier zelfs boeten het podium. Maar wat ken Reinier Overbeek? De man die het altijd wint op elk NK. En dat ik nog vaak in de laatste sprong doet. Wat ken er je het? Wordt het een primeur voor Reinier Overbeek? Wordt het een primeur voor Reinier Overbeek? Pakt hij toch weer in de laatste sprong alles? Nee! Nee! Deze keer net! En dan hebben we een hele merkwaardige primeur, want dit is op zijn zonder de NK de eerste keer dat hij geen goud wint. Het is wel 7 op een rij. een prachtige zilveren waarschijnlijk. Waarschijnlijk een zilveren, had ik het zo goed, joh. Want nou, dat is nog maar de vraag. Want je wist, stiert nog altijd op die 2050. En de eerste is de 2084. Ik mag nog zien dat er daar hoe die 2050 in is. Demi Groothedde bij de vrouwen. Kan zij nog rottelen aan het podium? Demi Groothedde, kan die nog wat waaien bij die vrouwen? Nee! Springt een fantastische wedstrijd, hè? Dikke 50 meters. Maar het brons wat zij helpt weer het maximale in dit geweld met Marit van der Wal en Tessa Kramer. Want die beide Friese dames, die vechten uit waar het hier het goud wint. Wat noteerde Reinier Overbeek? Ja, maar ja, 20-57, ja, dat is wel zijn eerste sprong van het hele seizoen. Echt verder als Wisse Broekstra. Maar geen goud. En dat is een primeur. En Sabloot, daar valt wissen waarom, als je een fantastische sprong naar een derde plak, naar een bronzen medaille. 23 meter sprong bij de junioren, hè? Wat een niveau, hè? Ongelooflijk, wat een niveau. ongelooflijk. Ja, 3:20 heel zelfs. Ja, onvoorstelbaar. Je zoen er in de topklasse volop in meid waan. Daar zoen ze ik alle jaar in de top 3 staan. Ik daar nou de finale. Nummer 3 op dit moment, Erwin Timmerarens. Hij stiert clear. Hij maakt Arne Galema en Jacco de Groot nog voorbij liepen. Shirt verder als 21 meter nieuwtje. Wat kan Erwin Timmerarens? Ik heb een PR van 21,5 meter. Het zou kennen. Wat doet hij het eigenlijk? Hier in Linschoten met 21 meter en 7 centimeter. Neemt de tijd. En gelijk had er. Het is zijn moment. Laatste finale sprong. Erwin Timmerarens. Doekt in die stok. Krijgt hem naar de punt. Krijgt hem echt mooi hoe de punt. Maar het is een eindje. Het is een eind. Maar ik vreken me al. Had er hem verbeterd. Waarschijnlijk was zijn beste sprong van de dij. En dat is toch in ieder geval wel heel mooi. Hij zou afsluiten kennen. Dan zou er misschien Arne Galema nog in helken. Ja, Hidde van Dam bij de junioren. Hidde van Dam bij de junioren. Ja, 2084. Ja. Nog steeds onder leiding en op de drompel van zijn eerste goud. Hij had zijn plakje voor voel, maar die pols stiet samen stil. Maar goed, die 2084 op kampioenskoers. Marit van der Wal. Alles of niks voor Marit van der Wal. Het moet nou gebeuren. Marit van der Wal. Marit kan die er nog een keer omheen. Marit van der Wal, nee. Dat redt ze niet. En dan is dit een verrassing, hè? Want dat betekent dat het eerste goud voor Tessa Kramer is op Tessa dit Kramer, NK. die juicht ze wit dat ze haar eerste titel binnenhellen. Daar is ze. Twee dames
Koen, dat krijg ik net in beeldje, maar zij weet dat ze zeggen hoe blij dat ze er wien, als ze ermee is. 67. En heeft nog een sprong te gaan. Verrassingen. Het is elk NK natuurlijk onderwater. Je kan nog zijn favoriet wezen, maar het moet even gebeuren. Maar Tessa Kramer, die bekroont nou een fantastisch seizoen, hè? Want ze had een heel schoftek in de Frieske trui hebt. Haar persoonlijke record verbeteren naar 16:74. Daar kwam ze al vlakbij. Ze mij nog een keer. Maar dit is echt haar eerste Nederlandse titel. En dat is echt een eretitel. En Erwin Timmeraars verbetert hemzelf wel met 20:54, maar komt net voorbij aan de galen. Maar dat lieke hier waar ik al was te wennen, dat is dus ik zei 20:54. Maar wel een verbetering en een hele mooie wedstrijd voor Erwin Timmeraars. Die keer een broezenplak wij helpt. Ja, en Anne Galema weet dus al dat er zilver had, maar hij komt hier voor goud. En daar had er nog één kans voor. En staat we hem wie die sprong, die ideale sprong, nog lang net onder water. Hij weet nou waar die steen had. En als er hem nog één keer recht oerkrijgen kan, net te vlug waardeerde punt, dan kan hij ook 21 meter springen. 20:55 voor Erwin Timmeraars. Het is alles of niks. Wel een beetje extra glans geeft, laat ik het zo maar voor zeggen. Anne Galema. Marit van der Wal 15:70, misschien had jij het al gezegd. Zei ik net. De spanning stijgt naar een kookpunt. Anne Galema, de allerlaatste finale sprong. Kan hij historisch creëren? Anne Galema, kan hij hem nog? Oeh, wat scheelt het? Mag ik de handen op elkaar van Jaco de Groot? Hij wint wel een hele mooie zilveren, maar het is Jaco de Groot die zijn vierde Nederlandse titel pakt. Deze Broekstra nog. Deze Broekstra. Dat werd hem ik net. En daar is de kampioen bekend. Hidde van Dam, maar die geweldige 20 meter 84. En daar giet er het water in. Wisse Broekstra spring je 20 meter 50. Dat is maar goed voor brons. 3 keer had hij Reinier Overbeek verslagen. Dat is maar goed voor brons. Tessa Kramer in haar allerlaatste sprong. Tessa Kramer, ze is al kampioen van Nederland, maar wordt het nog mooier voor Tessa Kramer. Oeh, en weer een monstersprong. Wat een titel van deze jonge dame. Ja, ze komt uit het Heidenskip, Bennett Sint-Burg in Amersfoort. Maar die springt hier de wedstrijd van haar leven. Fantastisch. En dat betekent goud voor Hanneke Wester, goud voor Tessa Kramer. Maar ik, bij de senioren en die mij nog, voor Jaco de Groot. 3 keer eerder werd hij al Nederlands kampioen. En op zijn leeftijd, na zijn seizoen, weer een keer over de 22 meter, weet hij nou al dat hij die titel in de boezem had. Wat zal dat lekker springen. Kan hij echt nog een showtje aan? Kan hij u echt nog trakteren op een 22 meter? En Jaco de Groot. Knap hoor. Hij had letterlijk alle tijd. Alles wordt al oprommen. Alles kan ze binnenkleer. Het is Theo van Koten die nog één keer de jint zetten mij voor Jaco de Groot. Hij weet nou dat er geen Bart Helmholt achter hem aan komt. Dus daar is hij van verlost. Hij is nou echt zelf de beste hier in Linschoten. Komt in een heel mooi rietje, hè. Aart de Wit waard je Nederlands kampioen. 2 keer Bart Helmholt waard je Nederlands kampioen. En nou dus ek Jaco de Groot in Linschoten. Een listje om de vingers bij aan te slikken. En de handclap wordt inzet. Alle ere gaat naar deze man. Jaco de Groot. En hij pakt de titel, maar verliet is mij wie het sprong. Maar hij krijgt de handen op elkaar. Want een monsterachtig resultaat voor Jaco de Groot. Anne de Galema pakt hier heel knap het zilver. En Erwin Timmeraars pakt daar het brons. En voor de zonde keer in zijn carrière, Freek, even nater der Bart mij of er niet minder. Ben ik even Bart die had 8. Bart had zo'n als senior en Ian als junior. En Jaco had wat meer als junior. De vrouwen Friesland het sterkst is. Ja, nou, tegen Burger. Ja, daarmee hebben we de kampioenen alle hier bekend, maar we ze nog even achter nog opnemen. Daar Freek, ik hoop dat ze nog even een rubriekje zet. Een selectie had ik nog meestal voor de microfoon krijgen. Staat op het. We beginnen bij de categorie Famkes. Op 1, Mike Goud, Hanneke Westert, 15 meter 8. Zilver gaat ook naar Friesland, Jelske Terpstra.
Maar 13 meter 84 en het brons gaat verrassend naar Gemma van Oosterom. En zij wordt hier te redden bij de famkes. Bij de jongens echt een spektakelstuk. Met een ex-equo qua fieste aanstaan. Als fieste Harmen Bogaert, Santje meter 90. Eerste. Lieke 4 als Ferran Houdijk, ex-Santje 90. Alleen nog de tweede afstand van Harmen Bogaert die weer krijgt. Een centimeter als 49. En die pakt dus goud. Zilver Ferran Houdijk en Brent Monsma, de Friese kampioen, debuteert op dit NK heel netjes met het brons. Santje meter 71. Komen we bij de junioren. Daar zorgen we dat de tweede prijs gaat naar Friesland, naar Wisse Broekstra. Hij leert 20 meter 50, weer de meiden 4 bij de eerste van de voorronde. Maar in de finale zegt hij 2 man oer hem heen komen. Reinier Overbeek 20, Sanne 50. Maar de man van de mediëren is Hidde van Dam. Van de afdeling Linschoten 20 meter 84. En hij pakt zijn eerste Nederlandse titel. Ja, blijft er nog een groep oer. De vrouwje vanzelf, nou die zal ik nog even opnemen. Demi Groothedde van de afdeling Jaarsveld, die pakt hier het brons met 15,20. Marit van der Wal wordt ontroond. Zij kan wel tot 16,54, maar het wie joert net genoeg. Want Tessa Kramer, die giet er nog roem oerhinnen. Ja, dat weet ik. Noteert 16,67 en pakt haar eerste gouden NK-titel. Ja, en de senioren. Dat is natuurlijk een pracht van de finale west. 4 sprongen. 1, 2, 3, 4, 5 sprongen oer de 20 meter. Maar de beste man, dat weer Jacco de Groot. 21 meter nieuwtje. Anne Galema het zilver. 20 meter 83. En Erwin Timmerarens, die verbetert hem nog wel in de finale naar 20,55. Maar dat wordt het brons. Wij hopen dat wij binnen nou en enkele momenten de kans krijgen om even wat kampioenen voor de microfoon te krijgen bij Gerrit de Boer. Hopelijk nog vlak voor dat de officiële prijsuitreikingsceremonie hier in het Zandbek plakvindt. Ik geloof dat ze de eerste Foenha, Hidde van Dam, de kampioen bij de junioren. Gefeliciteerd Hidde. Je mag even plaatsnemen bij mijn collega Gerrit de Boer. Ja, Hidde van Dam, ja, die hier de wedstrijd van zijn leven. Nog nooit verder wedstrijd 2032. Nou 2084 Nederlands kampioen. Hidde van Dam, ik denk dat jij misschien wel de verrassing van de dag bent. Zo, en zeker ja. Ja, ik kom net uit een blessure. Eerste wedstrijd weer na 2 weken. En hem zo eindigen is natuurlijk fantastisch. Dan kom je in die pols, voel je het dan al? Nou, je voelt hem eigenlijk pas die tweede of derde slag. Dan voel je dat hij recht over gaat. En dan ga je jagen naar die top toe. En dan begrijp je hem. En ja, dan is het natuurlijk aan. En dan springen die 2084. Zit dan gelijk in je achterhoofd, Reinier kan verder? Nou, ik ben al van jongs af aan, ken ik Reinier al. En ik ben op late leeftijd op postdoc gegaan. En mijn ultieme doel was ook om een keer van Reinier te winnen. En ik dacht, ik moet nog 3 jaar wachten, want Reinier gaat naar de senior toe. Maar ik heb het eindelijk een keer gedaan op een belangrijke wedstrijd. Ja, je hebt een unieke statistiek doorbroken. Hij doet 6 keer mee, wint 6 keer. Maar de 7e keer niet, die is voor jou. Ja, zeker. Echt geweldig. Mag jij nog een jaar bij de junioren? Nog 2. Het is mijn 2e jaar pas. Ja. Dus wat dat betreft zit er nog meer in het vat. Want die 2084, jongen, dat telt wel. Dat is een serieuze afstand. Ja, volgend jaar gaan we natuurlijk voor het Nederlands record. Hard trainen van de winter. En dan zien we hoe het loopt. Hey, gefeliciteerd en heel veel plezier. Ja, dankjewel. Dank je. Ja. Hidde van Dam, ook kijk eens aan. En dan Harmen Bogaert. Ja, Harmen, ik zit even naar die afstand van jou te kijken. 17,88 meter. En je had 18,59 staan. Toen je hem had staan, dacht je dat is genoeg of is het dan spannend? Ja, je weet niet helemaal precies natuurlijk, want ja, die andere jongens kunnen ook allemaal 18 springen. Dus ja, dat is net eraf hangt hoe ver hun springen. Je bent ongelooflijk handig in die stok, zie ik. Ja, je moet een beetje onder de knie krijgen. En als je dat hebt, dan kun je natuurlijk meer.
Stond je hier vandaag wel van, ik ben wel echt titelkandidaat, ik heb een kans? Nou, ja, je weet natuurlijk, die Wessel die heeft het klassement. Dus die springt het hele seizoen al goed. Maar ik denk wel dat je natuurlijk wel een van de kanshebbers bent. Wel verrassend natuurlijk dat Wessel gewoon de finale niet eens haalt. Nee. Ja, dat verwacht je ook niet 1, 2, 3 natuurlijk. Dan weet je dat je meer kans maakt. Ja, een grote concurrent die afvalt, ja. Wat betekent het voor je, een titel winnen hier? Ja, het is de eerste grote, ja, op de jeugd had ik dan een keer Hollands kampioenschap gewonnen, maar van de rest nog niet echt een grote titel. Dus ja, dus ben ik wel heel blij mee eigenlijk. Hey, het podium staat klaar, geniet ervan, van harte. Ja, bedankt. Ja, en de trainerkampioen... Harmen Bogaert, ik zo'n verrassende winnaar toch wel. Die hier Nederlandse titel ophelt bij de jongens. En als Jorik Hanneke Wester hier rondkomt bij de Famkes, dat is net verrassend dat ze wint. Allereerst van harte Hanneke. Wie het nou wel spannend voor jou? Hoe ligt het? Ja, het is natuurlijk weer spannend, want ja, het laat maar kijken gewoon hoe goed ik spring en hoe die oren springen en zo. Maar ja, qua PR en klassement wie ik wel favoriet zijn. Maar... Uiteindelijk winst maar een 15 meter sprong. Ben je wel tevreden mee? Ja, op zich, ik koel wel verder, er zit wel meer in. Maar ja, ik doe heel wat scheef of dan doe ik bij viert. En ja, ik hier net heel constante sprong. Want soms dan je het altijd terug en dan kan je gewoon derde stak opzetten, zeg maar. Dus ja, ik ben nog steeds heel blij met die titel, maar het hier wel wat verder kan. Maar ja, bij die laatste sprong wist ik ga de titel binnen. Hoe zegt dan de stok del? Wat gaat er dan door die holen? Ja, wel iets scherper dan dat ik nog 12 toen bijvoorbeeld. Maar ja, ik wil eigenlijk nog wel verder, dus ik kiek net te volle risico. Want ja, ik dacht haast niet wie het en dat hoor je dan ik net. Ja, want wat telt het meeste? Een titel of een Nederlands record springen? Ja, het is trouwens in dit geval, dan winst het natuurlijk wel beide. Maar als het nou afwagen mag. Ja, eigenlijk weet ik dat net, want ja, dit is wel gewoon een titel. En ja, je bent soort meest en als het dan winst, ja, dan... Dat is wel heel mooi, maar ja, als het een gewone wedstrijd in Nederlands record is, dat is wel heel vet. Dus... Verwacht je weer soms te volle vandaag, want ja, je breekt alle records. Ja, misschien, ik snap het ik wel, als ik een dik klassement win, dan snap ik wel dat ik favoriet ben. En dan, ik wil zelf ook heel graag winnen, Joert. Ik ben wel heel zenuwachtig van tevoren. Dus toen ik het eerst viertje in heel ongeveer sprong, toen ben ik wel heel blij. Toen dacht ik, dat is het druk rauw. En toen in de finale, vooral die laatste sprong, toen was er helemaal geen druk meer eigenlijk. Dus maar hier wel meer in zitten. Maar. Deze titel is binnen en tak hem hier bij de vrouwen. Ja, daar heb ik wel wat zin in, ja. Ja, maar Tessa en Marit en Do, het wordt leuk. Ja, dat denk ik wel. Ja, het is ook wel een leuke uitdaging, denk ik, voor mij. Nou, als ik nou een dikke 16 meter spring, dan weet ik eigenlijk wel van nou... Ja, het wil niet 190% zijn maar dat ik gewoon heb. Maar bij de dames dan is het wel weer wat meer concurrentie. Maar als je er nu tak hem hier, ik zou zeggen, doe eerst even een eertje van die titel van Hette. Dankjewel. Ja, Hanneke Westert natuurlijk, ja, favoriet voor jou, maar ja, je mag het toch maar even wie maatje, dat docht ze. Nou, en ze gaat het hartstikke goed. Jacco de Groot, die komt je nog ik hinnen. Jacco, jouw 7e titel geloof ik. Ja, klopt ja. En hoe erg was je erop gebrand? Ja, hartstikke. Ja, ik had het seizoen niet zo heel veel vertrouwen tot het HK toen ik die 22 meter weer sprong en die won. Ik denk, jeetje, het zit er gewoon echt nog in en het ging makkelijk. Dus dan ga je echt vol vertrouwen de wedstrijd in. En ja, zelfs tot die laatste sprong denk ik, ze gaan er nog overheen, dus ik moet verder. Toen begon die handklep. Nou, en dat... daar kan ik gewoon niet mee omgaan. Dus de laatste sprong, ik wou graag nog verder, maar dat lukt al niet meer. Maar gelukkig had ik al... Nee, ben je door afgeleid? Ja, zeker. Dat is niet mijn talent. Je moet er nog een beetje op trainen. Ja, dat denk ik. Ja, dat is een goed idee. Ja, daar gaan we volgend jaar aan werken. Ja. Maar toch bij jou ook een beetje, wat we in Friesland ook gezien hebben bij Arne Galema, de laatste weken gaat het steeds beter. Was bij jou ook een beetje zo dit seizoen? Nou, zeker ja. Dus ik merkte echt de vorm en ik had wat pijntjes, blessures ertussen. Ja, dat zal misschien de leeftijd zijn, maar ook dat je steeds extremer gaat sporten, de stok verder, de belasting groter, zeg maar. Dus met die pijntjes ben ik toch nog gelukkig op tijd in vorm. Ja, en dit is een perfecte afsluiting, ja. Maar dan heb je de 21 meter 19, je weet dat ze er allemaal overheen kunnen. Hoe spannend is dat? Nou, val wel mee, want het enige wat ik dacht is, ik moet 22 meter springen. Of ik moet nog een keer goed, dat ik dat laatste slagje, dat ik beter ben. Dus ik was echt met mezelf bezig en eigenlijk niet wat de rest deed. Dus eerlijk gezegd, er was er overheen gegaan, dan had ik natuurlijk alles gedaan om er weer overheen te gaan.
Hoe belangrijk is het om nog eens een keer je eigen record te verbeteren? Ja, wat voor doelen kan jij jezelf nog stellen? Behalve nog meer titels. Nou, het is wel echt... ja, die 22 meter van 2 weken geleden, dat geeft alweer... Ja, ben ik heel blij met dat het niet een eendagstreffer was, een uitschieter en daarna redt hij dat nooit meer. Maar dat geeft natuurlijk ook weer vertrouwen van nou, als ik na 5 jaar zo dichtbij kom. Nou, dat ene jaar ken er misschien nog wel 20, 30 centimeter bij. Dus ik heb echt nog wel een doel om verder te gaan in die 2. Hoe lang ga jij nog door? Ja, misschien wel tot mijn zoontje het overneemt. Hij is nou 4, hij vindt het leuk en je kan het ook samen doen. Dus, je bent nu 37? 36 jaar. 36? Ja, dus zolang het lichaam goed en fit is en ik heb energie en tijd om erin te steken en je geniet van de sport, ja, dan heb ik geen reden om te stoppen. Ja, want dat plezier is er nog, hè? Ja, zeker. Ja, dat heb je altijd met polsen verspringen of vieljeppen. Dat is gewoon leuk. En als je er ook nog een titel aan kan koppelen, is het helemaal klaar. Ja, vandaag hoor je mij niet klagen. Nee, dat klopt helemaal. Hey, van harte en ga naar de uitreiking, zou ik zeggen. Ja, dankjewel. Oké. Ja, Jacco de Groot. Op zijn 36e voor de zonde keer Nederlands kampioen. Ja, dat is natuurlijk wel fantastisch mooi. Ik bedoel, een icoon van de sport. En nog één te gaan, dan had er Bart Helmholt evenaard. Die had altijd goed als zo'n Friese titels en 8 Nederlandse titels. Maar ja, het Nederlands record natuurlijk, dat stiert op zijn naam. En echt die tweede sprong van Nederland, 22, 21 en 22, 16. En ja, dan ben je een grootheid. Een grootheid stiert je nou ik niet mij, denk ik. Tessa Kramer, allereerst van het. Ja, dankjewel. Dit gang wel heel lekker, Joert. Hoe koe dat zo? Ja, ik denk gewoon dat ik zie het steeds de laatste weken nog heel lekker in. En dan merk ik wel dat het opbouwt naar steeds verder en steeds beter. En nou Joert kwam het alweer samen en ik heb gewoon elke sprong weer raak. En dat is heerlijk. Ja, maar dat weer een beetje zo. Elke sprong weer elk raak. Ja, dat is heerlijk. Ik ben normaal vrij wisselvallig. En nu weet ik gewoon elke sprong met 1 sprong goed, 4 en... Het is dan nog, want de allereerst natuurlijk wordt het dan in de eerste titel. Dat is in Holland natuurlijk, ben je blij mee. Maar ze is dan ik nog van, nou, misschien geen Joert wel horizontje, weg ze grauw heen wel. Ja, dat ik wel won. Het hier ken, volgens mij had ik zo naar mijn laatste sprong met crackskeef helaas. Maar ja, zij ga ik er nooit in de stak zitten, dus nou hoor hier maar dan. Je had een hele prettig verdienen. Het seizoen wat dat betreft, denk ik, kerst net mooier afsluiten als dit. Nee, dit is natuurlijk de perfecte afsluiting van het seizoen. Ja, geweldig. Wat was de taak om hier? Ik denk in Holland springen, een Hollandse competitie. En dan zo wel goed gaat. Gewoon lekker verder springen. Hast je er al ingeschreven? Nee, nog net. Moet nog. Ja, dat is vroeger natuurlijk ook wel gebeurd. Hè? Mijn Tineke Vlieger, die had ik in Noord-Holland. Ja, als ik train ik wel al in Vlist. Dus dan is de stap ik wel het liefst omdat ze een keer springen. Dus ik krijg wat dichterbij vanuit Amersfoort. Dus dan, jullie wel op de FK, toch? Nou, dan net. Het Hollands kampioenschap. Dat net. Nee, dat mag net. Het HK wordt het dan. Maar dit is hartstikke binnen. Wat een prachtige wedstrijd. En ja, geniet je ervan van het. Ja, dankjewel. Ja, Tessa Kramer. Kampioen, die natuurlijk ongelooflijk blij is met haar titel. Want ja, ze had ambities. Ze wil graag worden zandje meter. Ze wil graag titels pakken. Nou, deze is in de taszoek, zei ze. En geweldig om op Sandai Marit van der Wal te verslaan. Hier komt Hanneke Wester er nog bij in die groep. Wat zal dat mooi worden. Ja, hier komen wij met wielst de ceremonie protocolair kleerstiert. Ik zocht even naar mijn compaan of we de uitrekking nog meenemen, ja of nee. Nou, dat doen we net, want dat ken ik nog wel even door hier. Dus ja, wat dat betreft vanuit Linschoten hier... Weet je, uit namen ik van Freek Wijmen, mede-commentator, en ik Arjen Boslaar, die hier voor de radio weer. En cameraman, die hier mij reizig is. Corneille, wees ik je in ieder geval dank voor de aandacht. En ik hoop je dat we er takken hier weer bij binnen. Misschien dan wat grutter als nou, maar in ieder geval hoop ik dat je genoten hebt van de sport. On en oor keer. Ook Reinier is het. Nou, heel goed. Dan gaan we beginnen met de prijsuitreiking en mag ik dan eerst het woord geven aan de burgemeester van de gemeente Montfoort, mevrouw Hartskamp de Jong. Mevrouw Hartskamp, het woord is aan u. Hompels en bulten en... Nou ja. Leerzaam. Ik hoop dat er... ik zie hier geen beeld meer, dus ik weet net...
Op de live view lijkt het. Dat hoort ik zelf wel. Kunnen er niks meer aan veranderen? Nee. Ik zie het nog ook gebeuren dat misschien, we gaan nou geen reactie van Arne. Nee, die woek ik nog gaan. Even los op camera. Ja, ik ken wel. Gewoon op kaartje, maar dat kan dadelijk wel. Is toch? Ik kan eerst alleen oproepen. We gaan eerst op.